Yes, dames en heren, jongens en meisjes. Wat super tof dat jullie kijken naar de Green Room van Kunstbende Limburg. Ik ben er vandaag hier de hele dag voor jullie. En ik ben er ook vandaag de hele dag. Samen met Charlie. Mijn naam is Bas Opgenoord. Mijn naam is Charlie Dingels. Ja, en we zijn hier vandaag in de Green Room. Ja, we gaan de hele dag hele leuke, interessante deelnemers spreken die letterlijk net van het podium afkomen. En daarom zijn we op dit moment eigenlijk maar heel even met z'n tweeën. We verwachten ze meteen de eerste groep die komt. Dansen. Nou ja, Ja, hier niet- komen niet ze, bij ze zijn ons, nu maar- aan het dansen. Ja, is dat zo? Als het goed is wel. Ja, als het goed is zijn ze nu aan het dansen. Dus ja, we zijn er tot 6 uur vandaag. Zullen we even doorgaan nemen wat we allemaal gaan doen? Ja. Het wordt in ieder geval heel leuk. Dat kan ik jullie sowieso Dat al sowieso. vertellen. Ja, hier alle deelnemers die vandaag langskomen. Hoeveel zijn het er eigenlijk? We hebben gisteren geteld, volgens mij 50, maar het kan zijn dat er nog wat last minute afmeldingen zijn geweest. Oh, oké. Maar goed, dan merken we gedurende de dag wel. Precies. Dus nou, ik zou in ieder geval zeggen, als je nou een vraag hebt aan een van die kandidaten die hier dadelijk op de bank komt, stel ze in de chat. En dan proberen we ze zo goed mogelijk te beantwoorden. Of ja, wij niet, maar de kandidaten. Of ja, daar ga ik wel vanuit. Dat is wel de bedoeling Ja, hopelijk. precies. Je ziet, als het goed is, op jouw scherm ons hier zitten, maar je ziet ook de chat. En als jij je inlogt op YouTube, wat waarschijnlijk al zo is, wie is niet ingelogd op Ja, YouTube nu? precies. Als je ingelogd bent op YouTube, kun je meekletsen in de chat. Je kunt laten zien op wie jij zou stemmen als jij jurylid was. Ja. Je kunt berichtjes sturen naar de deelnemers die straks hier komen te zitten. Er komen misschien wel wat freewanters van Kunstbende langs, die kun je ook vragen stellen. Ja, maar het leukste is natuurlijk als je even hierheen komt. Lekker naar het Toon Hermans Theater in Sittard. Een kaartje kost €5. Maar beste mensen, de volledige opbrengst die we van de kaartjes die we verkopen vandaag gaat naar Giro 555. Dus, nou ja, waarom zou je het niet doen? Al kom je even 5 minuten langs om jouw lievelingsdeelnemer aan te moedigen in het publiek. Die €5 gaat naar een goed doel. En zo helpen we allemaal. Dragen we ons eigen steentje bij. Precies, want ja, die mensen hebben het echt nodig op dit moment. Ja. Naast dat er heel veel deelnemers voorbij komen die nu allemaal op het podium zijn of zenuwachtig in een kleedkamer zitten te wachten totdat ze op het podium mogen, hebben we hier ook nog een paar dingetjes. Ja. We hebben het hier prachtig aangekleed. Ja. Een beetje een huiskamergevoel. Ja, Ehm, ik vind het wel een huiskamergevoel. Ja, eigenlijk wel, Plantjes, ben je een beetje bekend met planten eigenlijk? ja, ik heb ze. Daar houdt het Daar op. houdt het ook op. Ja, En ja. sinds een paar jaar blijven ze ook in leven. Oh, dat is, Dus- nou, dat had ik dus ook. Want ik had dus, eerst had ik heb nog steeds op mijn kamer de kerstster van 2 jaar geleden staan. Oh, dat vind ik ja. Oh nee, die heb ik laatst gezien. Ja, die doet het niet meer. Nee, die Nee. doet het niet meer. Maar ik heb wel een palm, die heb je ook laatst gezien. Ja, Ja, klopt. en die doet het. Die heb ik nou al 1,5 jaar volgens mij. Weet je zeker dat hij niet nep is? Nee, hij doet oké. het goed, hij doet het goed. Maar dat is fijn, en dan heb je zo'n plant die je niet zoveel water hoeft te geven. Ja, dat is inderdaad waar. Dat zijn zo'n planten die blijven dan sowieso staan, maakt Ja. niet uit wat je doet. Ja, Dus we hebben het hier gezellig gemaakt. We zitten hier eigenlijk in een stuk van het theater waar normaal voorstellingen gegeven worden. Vandaar alle stoelen hier zo achter ons. Ja. Normaal is waar jullie nu staan, waar de camera nu staat, is een plek waar optredens zijn. podium, ja. Hier speelt Laagland meestal de voorstellingen. Ja. Ben je Dus, hier ooit naar een voorstelling geweest? Nee, sterker nog, toen ik de eerste keer mee kwam doen met Kunstbende, zo'n 10 jaar geleden volgens mij, als vrijwilliger, was dit heel anders. Dus hier was vroeger een podium waar muziek en DJ waren. Die zijn nu verhuisd naar het podium achter ons. De Charles Eijkzaal. Dat jij dat allemaal weet, joh. Nou, ik speel hier altijd toneel. Ik heb op dit podium waar jullie nu staan ook wel eens toneel gespeeld. Ah, leuk. Ja, En dat is tof. Het tof is, wat je eigenlijk hier kunt zien, is dat die stoelen, die staan precies aan het podium. Dus als theaterliefhebber, als je vooraan zit, is het echt fantastisch. Vond je het niet eng toen je hier echt zo dicht bij die stoelen stond, dat ze er zo dichtbij waren? Het is eigenlijk wel heel vet. Die beleving, die is super gaaf. Ja. Dus de mensen die vooraan zitten, worden echt meegenomen in het verhaal, zeg maar. Ja. En dat maakt het spelen hier zo leuk. Ik heb ook wel eens op het toneel gestaan waarbij ze zo dichtbij zaten. En normaal als je hieronder in de grote zaal zit, waar vandaag de hoofdpresentatie is, maar ook taal en theater En dans. en dans. Als je daar speelt, dan heb je daarachter wel wat stoelen. Daar heb je niet zoveel last van. Je kunt ze ook meestal niet zien, omdat de verlichting naar het podium toe zo fel is. Maar hier zit je dan zo dichterop. Ja, gaaf. Ja, ik ben heel erg benieuwd wat al onze deelnemers ervan vinden om vandaag op het podium te staan. Ja, we kunnen het ze vragen. Dat gaan we En zien. jij ook, als je nog een leuke vraag hebt.
Trouwens, ook nog even leuk om te zeggen. Zit jij nou thuis te kijken en denk je, jongens, betrek me erbij. Post even een foto op social media. Facebook, Facebook, Instagram. Instagram, Snapchat, TikTok. Vast Geen wel. idee. Misschien. Gebruik hashtag KBL, Ja. Kunstbende Limburg. En stel je voor, wij letten straks niet op en iemand verwisselt die letters en jij kijkt dan nog steeds, laat het ons even weten. Ja, dat vinden we ook leuk. En ook als iemand hier iets uit de spekkiespot pakt, Ja, wat absoluut niet de bedoeling is, maar er zijn al een paar mensen die het geprobeerd hebben. Ja. En waarom is dat niet de bedoeling, Bas? nou brengt ons bij het volgende punt. Vandaag is er, net zoals vorig jaar voor de dappere kijkers die vorig jaar ook gekeken hebben naar de livestream, een prijsvraag. Jij, die nu aan het kijken is, kunt kans maken op een super vet kunstbendepakket. Kunstbende sokken kun je winnen, een leuk t-shirt, vette trui. Kan allemaal voor jou zijn. Je moet één ding doen, raden hoeveel spekjes in deze pot zitten. Of ja, degene die het dichtst bij is, die telt, die wint ook volgens mij. Ja, dat is goed. En jij hebt mij gisteravond een foto of een video doorgestuurd dat je ze allemaal in het tellen was. Ja, ik dus heb ze allemaal geteld. Dus ik weet hoeveel erin zitten. Bas weet het, ik heb het ergens in mijn telefoon staan, maar ik weet het niet meer. Maar dat is Ja. niet erg. Maakt niet uit. Jij weet precies hoeveel het er zijn. En voor het einde van de dag zullen we iemand hebben die er zo dicht mogelijk op zit. Ja, we zijn er tot 6 uur, dus ja, Ja, tijd genoeg. het wordt gewoon heel erg gezellig. Dat weet ik zeker. Strakjes zullen de eerste deelnemers door die deur daarachter binnen komen lopen. En dan zal ik jullie voor een poos verlaten. Stel je bent 1 deelnemer, dan heb je 2 mensen tegenover je zitten die allemaal vragen stellen. Ja, Dat is dus- nergens voor nodig. Dus wij wisselen het gedurende de dag af. En jij gaat de eerste paar deelnemers zo meteen. Ja, wat hebben we zo meteen allemaal? Zal ik even kijken. We hebben 2 keer dans, hip-hop, urban hip-hop. Geen idee wat het is, dat gaan we ze vragen. Daarna de eerste muziek, singer-songwriter, Xame, dus dat wordt spannend. Ik ben heel benieuwd. Daarna hebben we een moderne dans, weer een singer-songwriter. Daarna een hip-hop en contemporary dans. Ah, gaaf joh. Ik ben echt, kijk, weet je wat het is? Contemporary. Ik ben van de generatie die Step Up gezien heeft. Heb je die ooit gekeken? De meest geniale dansfilm ooit. Uit 2008 wil ik zeggen. Dus ik denk niet dat jij die gekeken hebt. Toen was ik 2. Ja, nee, dat heb je niet gezien. En daar deden ze heel veel hip-hop en urban. Dat was echt, iedereen keek dat vroeger. En dat was echt een ding. Dus ik heb wel een beeld erbij. Het jammere vandaag natuurlijk, of ja, enerzijds jammere, is dat wij helemaal niks meekrijgen van wat in de rest Nee. van het theater gebeurt. Dus daarom, misschien is er wel een freelancer aan het kijken nu. Dat zou je leuk zijn. Kom Kom af ons- en toe even naar boven. Ja, En, Kom hè, ons een update geven. want wij staan in verbinding met al die 5 mensen die op dit moment... Zijn er 5 mensen Ja. kijken? Oh, wat gezellig. Dus wat Hallo. leuk, wat leuk dat je er zijn. Laat even weten in de chat ook. Laat even weten in de chat ook dat je er bent. Dat is ook leuk. Ja. En er zijn al 4 mensen geweest die jouw polletje hebben ingevuld. Ah ja? Polletje was, ben jij er vandaag bij in Sittard? En dan kon je antwoorden, ja, ik kom er nu aan. Of, nee, ik kijk thuis de livestream. En wat hebben de mensen gestemd? Ik weet niet, kunnen we dat zien? Moet je dan... Oh, volgens mij kan ik dat alleen op de computer zien. Oh, ja. We komen er straks achter Komen we wat zo jullie terug. vandaag van plan zijn. Ja, ik heb er gewoon heel veel zin in. Ja, ik ook. Ja. Ik heb er ook echt naar uitgekeken. Ja, eigenlijk wel hè. En ook al staan wij dan zelf niet op het podium vandaag. Nou, Is- hallo. Wow. We staan... Dit zitten is op het het podium. podium. We zitten op het podium, Charlie. Ja, oké, je hebt Dichter op een podium kun je niet komen. dat is inderdaad waar. Maar alle mensen die de afgelopen 2 jaar dingen zoals kunstbende hebben moeten missen, voor hen is het echt gewoon A, een droom om op zo'n mooi podium te staan als een Toon Hermans Theater. En B, gewoon een droom dat hun familie en vrienden, dat zij allemaal kunnen komen kijken naar hoe zij het doen vandaag. Ja, dat iedereen gewoon kan zien hoe goed je eigenlijk bent. Ja. Of hoe erg je een flater slaat, maar er toch iets heel moois van mee te maken. Dat vind ik altijd de tofste momenten als je als publieklid niet in de gaten hebt dat er iets aan de hand is. Maar je staat zelf op het theater, je hart bonst in je keel, want je weet dat je de helft van je tekst vergeten bent. Maar dat je het dan toch oplost, dat is echt een skill. En dat ze daarna naar je toe komen, zo, wat ging het goed. Ja, en dan moet je vooral dus niet verklappen dat je echt helemaal de mis in bent gegaan. Moet je zeggen, ja, hè? Ja, Ja, ik het vond was, ook dat het zo leuk was. Het was een creatieve voorstelling. Ja, is goed. Ja, hè? Ja, dat. Ja, en life skills zijn dat. Ja. Jezelf uit een situatie kunnen bluffen. Ja. Ja. Dat moet kunnen. Ja, Als jong creatief talent. en dat zijn niet de enige dingen die we bij Kunstbedden natuurlijk meegeven. Het allereerste, een eeuwenoud gezegde hier in Kunstbende. Meedoen is meemaken. Of meemaken is meedoen. Eén van de twee, ik weet het niet meer.
Meedoen is belangrijker dan winnen. En dat sowieso. Maar goed, als je dan toch de eerste plek krijgt, is het leuk als je naar Amsterdam kunt. Zeker. Want, voor de mensen die nou nog nooit van Kunstbende gehoord hebben. En die gewoon op deze livestream gestuurd zijn. Op een mistige zondagmiddag. Goh, wat gaan we nu doen? Is het mistig? Het is behoorlijk We mistig. kunnen de kerktoren net wel zien. Maar, Oh, dat valt er wel mee. maar achter de kerktoren niet meer. Dus Ja, best mistig dan. ja, best mistig. Ja, voor de mensen die nou niet weten wat Kunstbende eigenlijk is. Nou, dit is dus een wedstrijd voor jong creatief talent. Jongeren kunnen meedoen in 8 verschillende categorieën. En hoewel niet alle 8 categorieën er vandaag zijn, We hebben er 2 niet. we hebben er 2 niet. Waarvan er eentje alleen op landelijk niveau gespeeld wordt. Dus we hebben er maar eentje niet. Ja, en dat is helemaal niet zo slecht na 2 jaar. Want 8 categorieën, zei je? Ja, 7 eigenlijk. Hè. 7 die we hier Ja, kunnen 7 doen. die we hier kunnen. En dat zijn? Dat zijn film, theater, dans, taal, expo, muziek En? en Wacht, ik ga voor fashion. je... En fashion. En, oh ja, DJ. Een DJ. DJ en dan heb je nog fashion. Toch 8. Ja, en content creator. En content creator. Wat nieuw is en waar Ja. wij helaas helemaal niks van meekrijgen. Nee, maar dat gebeurt alleen op landelijk niveau. En Ja. daar kun je ook nog steeds voor aanmelden. Oh, echt? Volgens mij kan Oh, dat nog. leuk. Dus Zou als je jij dan... dat doen? Ja, waarom niet toch? Misschien. Het Maar- is wel maar ik heel vind dit interessant. En het mooie aan Kunstbende is eigenlijk dat je als bedrijf groeien ze door. Content creator bestond 4 jaar geleden nog niet. Nee. Maar ze zien natuurlijk dat er steeds meer mensen vanuit thuis met platforms zoals Snapchat of TikTok of YouTube, dat ze daarmee bezig zijn. En daar hebben ze echt op ingespeeld. Ja. Dus dat is En wel dat ze heel daar ook tof. geld mee verdienen. Hè? Zeker. Ja. Ja. Er komt dadelijk trouwens een groep van 11 personen. Oh, Dus we moeten heel even kijken. daar had ik me niet op voorbereid. Maar dat komt vast wel Want goed. kijk, Weet je, het zijn dansers, ze zijn close. ja, Komt goed. komt helemaal goed. Ik zou hem Ik denk terugmaken. dat ik ben heel benieuwd. Ze hebben het thema van de dans is time. Oké. Het zal over tijd gaan. Nou, ze hebben nog 2 minuten voordat ze te laat zijn. Graag nemen we jullie mee op reis in onze wereld. Een periode vol met onzekerheden en waarin de tijd voor ons als dansers soms stil leek te staan. In deze act gaan we het gevecht aan met de tikkende klok, want iedere seconde telt. Mooi. Damn. Heb jij de afgelopen jaren heb je wel eens een keer in de zaal gezeten bij iets of op een andere plek hier in de Schouwburg en dat je echt gewoon kippenvel kreeg van een optreden? Nou, wel dat ik in het theater zat dat ik dacht, oh, het mag weer. Mm. Na die coronatijd. Maar ik heb niet zo snel kippenvel. Oh, ik wel. Ik Er zijn ben maar een echt paar jouw nummers kut. op de aarde waar ik kippenvel van Ah, krijg. oké. Oh nee, ik heb dat echt gewoon. Ja? Ja. Ik heb echt wel eens optredens hier gezien dat ik dan zo'n brok in je keel. Ja, dat ja, het je dat zo wel. raakt. Nee, dat hadden we vorig jaar met Kunstbende. Toen we bij Involt waren we toen, bij Oh, muziek. Dat was wel, er zaten wel een paar vette Ja. acts tussen. Ja, en dat is altijd heel bijzonder. Hey, ik wil nog iets zeggen voordat onze eerste dansgroep hier met jou komt babbelen. Ja. Want jullie hebben wellicht Bas een mooi badge gezien. Bas is gisteren 16 geworden en we hebben dan voor hem gezongen, uitgebreid, 2 keer tijdens de opzet gisteren. Maar ik heb nog een cadeautje voor je. Oh, wat leuk. Alsjeblieft. Dankjewel. Oh, dan ben ik heel benieuwd, Charlie. Happy is- birthday staat Het is erop. niet een hele grote verrassing hoor. Ja! Nieuwe Kunstbende sokken. Oh, wat tof, Charlie. Nou, Alsjeblieft, jongen. het ding is dus, want ik had het hier gisteren toen we aan het opbouwen waren met Charlie over. Mijn Kunstbende sokken zijn kapot gegaan. Ik heb er dus eentje en de andere voet heb ik op dit moment een andere sok, want er zit een gat in die van Kunstbende. Nou, maar ik nu heb heb er je er eens. 3. Yes, dankjewel Charlie. Alsjeblieft. Deze komt jullie kant op. Dat is vet. Dan moeten we het wel terugkijken hoe het eruit ziet. Dat kun je Ja. dadelijk zien. Dat Ja. is wel grappig. Handig om te weten nog, voor iedereen die mee aan het kijken is of dit straks terugkijkt. Als je live meekijkt en je typt iets in de chat, duurt het even voordat het bij ons binnenkomt. Ja, Want er zit ook een 20, 30 seconden voordat iets van hier bij jullie binnenkomt. dan zag je hem vliegen. Kijk, nu Ja. kwam dat pas door, van dat Ja. we die sok gooiden. Dus Dus er zit echt altijd een half minuutje tussen. Dan is Ja. dat helemaal niet erg, want al onze deelnemers die op de bank komen te zitten vandaag, die zullen sowieso 5 minuutjes bij ons blijven hangen om te vertellen. ja. Hey, en zei jij gisteren nou dat je altijd 2 verschillende sokken aan hebt? Ja, meestal wel, tenzij ik een heel setje Kunstbende sokken heb. Ja, dat is Maar dat is, ja. Nou, ik was er nog over nadenken. Ik was gisteren denk ik wil eigenlijk Bas nog een cadeau geven. Hoe ga ik dat doen? Toen moest ik aan jouw sokken denken. Ik dacht, oh, daar heb ik nog wel eentje van liggen. En ik heb vandaag ook
speciale sokken aan. Het zijn geen kunstbende sokken. Maar jij hebt altijd Heb je twee die zelf verschillende. gemaakt? Ik heb deze zelf gemaakt. Dus Vet. jij hebt altijd 2 verschillende sokken aan. Ik heb altijd Zelf gemaakte gemaakt? sokken aan. Wat vet. We zijn sokkenbuddies. Ja, Ja, dat dat is, nee, nu, zo. Pats. dat is nu een ding. Wat tof. Nou, ik ben een beetje boos. Oké. Mijn naam is Bas en ik ben boos. Mhm. Nee, ze zijn te laat. Ik ga ervan uit dat zij daar niks aan kunnen doen. Dan Ik moeten denk, we het ook ik denk dat vanuit het aan de freewanters ligt. gaan. Oh, dat sowieso. Altijd. Maar wil jij nou ook freewanter worden bij Kunstbende? Want dat staat hier ook mooi in het programmaboekje, waar we trouwens ook nog even kunnen doorlopen. Oh ja. Staat in. Volgende pagina. Mhm. Mocht je ze nog niet gezien hebben, die gekke, gezellige mensen in toffe Kunstbende shirts met crew op de achterkant. Jazeker. Zij zijn het team achter Kunstbende Limburg. Zonder deze toppers hadden we geen voorronde nu. Tijdens de zomertour is deze groep iets kleiner, maar tijdens een voorronde bestaan ze uit zo'n 60 man. Dus 60 mensen met van die Kunstbende shirts lopen op dit moment rond hier, overal. Nou, lopen, door het hè? theater. Ja, rennen vooral. Rennen. En Ja, ze hebben allemaal post. ze hebben allemaal portofoons op en dan... Ja, ik ben een belangrijk persoon, ik heb hier iets belangrijks nodig. Maar eigenlijk helemaal niet zo is, maar... Ja, we gebruiken ook wel afkorting VIF, Very Important Freewanter. Echt? Nee. VIF. VIF. Misschien moeten we het ding maken. We maken het een We maken het een VIF. Ja. En dan moeten we wel iemand... Wie is nou van de freewanters echt een VIF? Nou, er is een lijst met Freewanters of the Year. Ja? En Hoe word je eigenlijk freewanter? Ik heb geen flauw idee. Ik weet nog dat het er niet was. En toen was het er opeens wel. Volgens mij als grap. Maar zoals veel dingen gaan in creatieve plekken, als je iets als grap indient, wordt het uiteindelijk Serieus? wordt het heel serieus genomen. Maar ben je alles freewanter? Ik ben er nooit Freewanter meer. Nog nooit? Nee. Dus misschien. Ik weet het ook Want niet. maandag worden alle prijzen uitgereikt. En de Freewanter of the Year krijgt ook een bijzondere eigen prijs. Ja. Ik heb geen idee wie het dit jaar Oh ja, wordt. want vandaag worden helemaal geen prijzen bekendgemaakt, toch? Jawel, aan het einde. Oh, Vorig jaar was dat anders vorig vanwege jaar. corona. Vorig jaar. Maar dit jaar, Dus eh, vandaag worden ook de Freewanter of the Year Ja, bekendgemaakt. als het goed is wel. Op het podium. Of ze zijn het vergeten, dat kan ook. Nee, dat kan niet. Nee, dat komt vast wel goed. Ik weet niet. Weet je wat leuk is over onze vrijwilligers, onze Ja? freewanters? Ja. Heel veel oud-deelnemers Zijn nu groeien door vrijwilligers? tot vrijwilliger. Ja, en dat is heel vet. Ja. Dan zie je maar dat Freewanter zijn eigenlijk veel leuker is Dan deelnemer. dan deelnemen. Hey, ik hoor mensen aan onze deur. Ik ga even controleren of die Ja, mensen ook ga het daadwerkelijk even hier moeten zijn. checken. Dan hou ik jullie ondertussen bezig met een leuke anekdote. Heb je hem nou uitgezet, Charlie? Ja, ik sta hem zo weer aan. Oh, oké, dat is helemaal goed. Nou, wat leuk. Want ik vind het zo tof dat jullie er allemaal zijn, jongens. Maar goed, zometeen dus als eerste Move. Een dansgroepje. 11 personen, 13 tot 18 jaar. En als het goed is, hebben ze net gedanst. En ik ben heel benieuwd hoe ze het gedaan hebben. Maar ja, het loopt allemaal uit. Het loopt altijd uit. Ja, zijn ze er? Nee, ze zijn er niet. Het loopt altijd uit. Ja, zo gaat het bij Kunstbende. Waarschijnlijk gaan ze nu pas beginnen ook, denk ik. Het is niets voor niks, Kunstbende. Charlie, je hebt helemaal gelijk. Charlie, mag ik jou wel vragen of je misschien wat drinken wil inschudden dadelijk? Want ik merk dat ik nu al een droge mond heb. En dat willen we natuurlijk niet. Ben je nou aan het kijken? Super tof allereerst, want we hebben op dit moment 7 dappere strijders die aan het kijken zijn naar onze livestream. Ben je nou lekker aan het kijken? Ik zou zeggen, maak een foto, deel die op social media, gebruik de hashtag KBL en dan repost erbij. Nog een leuke vraag, weet jij hoeveel spekjes er in deze fantastische vaas zitten? Laat het dan ook even weten. Kan via de chat, kan via een DM'tje op Instagram, kun je ons een berichtje sturen, of Charlie of mij. En dan... Ja, dan kun je kans maken op een geweldig kunstbendepakket. Ja, Ja. ik dacht in eerste instantie dat mensen kans maakten op alle spekkies. Dat kan, maar de kans is er dat alle freewanters die straks opeten. Ja, daar heb je rekening mee gehouden. Dat is best slim eigenlijk. Dus Hmm. het zijn er wel, ik heb eigenlijk ook wel zin om er eentje te pakken. Maar dat gaan we niet doen. Dat gaan we niet doen. Niet? Nee. Dan moeten we er 2 afhalen. Dat Nee, doen we ik niet. kan niet rekenen, dus dat gaan we gewoon niet doen. Ik ook niet. Hey, Bas. Charlie. Jij bent 16. Ja? Waarom doe je niet mee aan kunstbende? Als deelnemer. Ja, dat had gekund. Maar in welke categorie dan? Dat is inderdaad waar. Je hebt gewoon je eigen werk hier gecreëerd. Ja. Doe je Ik goed?
Ik heb een eigen categorie gecreëerd, namelijk de Green Room. Yes. Mensen, En, dat moeten we doen. wat? We moeten een prijs uitreiken voor degene die het best reageert op zijn interview. Ja, maar dat is... Dat is weer een nieuwe categorie. Hey. Kijk, daar komt zo'n freelancer, dat is wel even leuk. Charlotte, kom er Kom even erbij gezellig zitten. bij. Dan weten jullie dus ook zo'n gezicht achter kunstbende. Iemand die de afgelopen week zo'n 120 overuren gedraaid heeft volgens mij. En nu zit ze hier bij ons op de bank. Mag een enorm applaus voor Charlotte. Dankjewel, dankjewel. Charlotte, Ja. hoe gaat dat nou? Voordat zo'n dag als vandaag, heel vroeg, want jullie waren er om 9 uur al 9 uur, volgens mij. Hoe bereid je nou zo'n enorme dag voor? Bij het begin beginnen. Nee, ja, je begint het eerste belangrijkste de deelnemers regelen. Door zonder deelnemers hebben we geen kunstbende. Ja. En dan het tweede regelen, de vrijwilligers. Want zonder vrijwilligers hebben we geen kunstbende. Dus ja, dat zijn de belangrijkste twee. De locatie. Oh, ja, dat is wel goed. Ja, de locatie. En dan Ja. voor Ja, dit is natuurlijk een alles toplocatie. eromheen. En alles eromheen. Ja, Dus je hebt de afgelopen week wel veel gewerkt. ja, dat ja. Dus Hey, en ik was even aan het denken, alles eromheen, maar we hebben echt de foyer, die staat helemaal vol. Wat hebben jullie er allemaal neergezet? Nou, wat staat er? Er staat een We Dance. Er staat de Silent Disco hebben we. dat Er is leuk. staat een karikaturist, Iemand die tekent. die tekenaar. Ja, leuk. Er staat een Crea-hoek. We hebben de glittertattoos. Ja, tada! Ja, met Dana. Met Dana. Die doet de glittertattoos zetten. Ja, dat hebben we nog. De Kalm Aan caravan hebben we. Caravan. Dat is met de zitzakken en de stoeltjes en de wierook. Kunnen we en nog een nieuwe aflevering van In de Zitzak met Bas opnemen? En de Kalm Aan caravan. In de Kalm Aan Ja, caravan, ja. zeker. Ja, dat. Wat hebben we dan nog? Ja, de foyer. Mensen kunnen daar wat te drinken halen. Oh. Even rustig zitten natuurlijk. En, En last but not least, de Green Room! de Green Room. Ja! Charlotte, ik vind dat jij ook wel even een gokje mag wagen. Ja, We hebben hier, je hebt het al gehoord. ja. Hoeveel denk je? Hoeveel spekjes denk je dat er in deze waanzinnige pot zit? Ik zeg 1234. Charlie, noteer jij het? Maar Doe het maar op die envelop. Ja, precies. hebben precies. jullie dit dan ook geteld? Ja, ik heb ze allemaal Je geteld. hebt ze allemaal Ja, geteld? ja. Oké. Dus ik weet hoeveel erin zitten. Het zijn er... Grapje. Dat gaan we niet doen. Dat zou een Het beetje... zijn er meer dan 3. Dan hebben al die 3 mensen die nu aan het kijken zijn, in ieder geval Ja, een indicatie van hoeveel het er zijn. Maar dat gaan we niet doen. Hoeveel zei je nou? Wat zei je? Nou, als... 12, wat zeg ik, 1234? 38? 34. 1234. 3, 4. Ja, Ja. Maar we hadden trouwens nog een vraag. Wordt er dit jaar ook Freelancer of the Year uitgereikt? natuurlijk. Ja? Natuurlijk. Oeh, dus dat wordt spannend. Ja. Straks. Straks, op de... na de prijsuitreiking, dan doen we de Want Freelancer of the Wij vroegen ons dat af. Wat moet je eigenlijk doen om Freelancer of the Year te worden? Dan moet je gewoon door het hele jaar heen veel voor ons doen. Ja. Dus het gaat hem niet worden, Charlie. Nee, mensen die inderdaad gewoon wat extra's voor kunstbenden doen of ons wat meer hebben geholpen. Of gewoon, sommige mensen zijn al 12 jaar lang vrijwilliger en die worden gewoon even extra in het zonnetje gezet. Maar Wat ja, fijn. zijn blij met alle vrijwilligers, met sommigen ja, ze doen Sommigen net wat iets meer. Of ze hebben gewoon, ze doen al net wat langer mee of ze komen elk jaar en die hoef je niet eens te vragen en die komen al en die willen we dan Ja. net even wat meer aan het zonnetje zetten. Dat wat ben je eigenlijk dan? Ben je een bokaal? Of? Je wint een bord, zo'n Ja. zo'n Freelancer of the Year bord. Ja. En ja, eeuwige roem en onze eeuwige dank. En een hand van de presentator na coronatijd. Ja, mag dat niet Is alweer? coronatijd al... Ja, dat was... Ja, Ik zag het, Charlotte. ik word Wat- opgepiept. wat dus zei ik, ze? Zeg maar Bo. Bo is het. Bo is... Dat was Bo. Ja, dat was Bo. Doe Bo maar de groetjes namens alle mensen die aan het kijken zijn. Ik heb geen flauw idee waar zij is. Oh, nou, we Nou. hebben geen flauw idee. Nou, Charlotte, in Het ieder gaat geval enorm bedankt. Doe Bo maar de groetjes Ja. van ons. En de Ga ik rest... doen? doe het dan. Nee, nee, grapje. Ik heb haar vandaag nog niet gezien. Oh, Ik weet ook niet wie het is. succes. Charlotte, Dankjewel. geniet ervan. Ja. Werk niet te veel. Nee, ik kom af en toe hier zitten. Vind ik wel gezellig. Ja, is goed. Zo. Ja, we kregen net in ons oortje binnen dat de eerste deelnemer nog niet eens begonnen is. Nee. Dus we moeten ons nog even met jullie ophouden.
Nee, ik heb geen afmelding gehad van haar. Ik denk dat ze überhaupt niet is. Nou, En zo zie je maar, de kunstbende is af en toe een bende, Ja. maar niet expres, zeg maar dat hoort er gewoon bij. Dat krijg je als je gewoon met 120, 30 creatieve mensen in één ruimte bent. Ja. Ja, dat hoort erbij. Dan gebeurt dat. Nou, ik ga verder, want ik Ja. kwam helemaal niet hier naartoe voor jullie. Nee. Oké, dank oké, je. nou, Maar dan het is was daar de wel deur en Ja. dan, Ja. ja. We vonden het wel gezellig, dus... Ja. Ja, Charlotte, tot zometeen, hè. Succes. Succes! Doeg! Wat een druk leven hebben die toch, hè. Ja, ik zou het eigenlijk niet echt zo kunnen doen. Wij Nee. waren gisteren om... En dan niet eens de deur zachtjes dicht laten vallen, hè. Met zo'n knal ook nog. Wij waren gisteravond om 11 uur 's ochtends tot 1 uur of 2 waren we hier om, Ja. om dit stukje zo op te zetten. Maar ze zijn gisteren van 8 's ochtends tot 5 's avonds bezig geweest. En vanochtend weer gewoon om 8 uur hier. Nee, Of om 9 uur. ja. En dan alle uren eromheen. Dus ik stem op Charlotte of Karen of Josien als Free Ones of the Year. Ja. Maar dat is maar mijn mening. Ik denk dat ik iedere keer als ik Free Ones of the Year zeg dat het steeds Limburgse wordt. Free Wanter Free of, Ones of the Year. of Zier. Yeah. Nee, dat is Frans. Free Ones of the Year. Zier. Yeah. Ja. Ja. Wat zeg je, Bas? Gaan wij dit nog aan elkaar praten of gaan we even naar pauze? Naar het Wij zijn zo terugscherm? Of Volgens komt hier mij- nou... Nee, dat zijn Oh, broodjes. dat dat zijn de zijn broodjes. geen deelnemers. Zijn die voor ons? Mogen we één pak? Ja, dat is wel droog. Het zijn Nee, maar niet kan- uit. Mogen we een pak? Dat is Oh, leuk. nee. Dan hebben we... Dit gaat niet goed, Charlotte! Dankjewel. Nou, we hebben dus ook broodjes nu. Weet jij nou hoeveel broodjes? Nee. We Weet jij leggen ze hoeveel niet. broodjes er in deze zak zitten? Ik denk dat er een moment komt dat we ze nodig hebben vandaag. Zullen we gewoon allemaal Ongetwijfeld. producten gaan verzamelen vandaag? Nee, dat is sluikreclame. Maar er staat ook er geen meer merk op. Nee. Aan Ah. deze kant niet. Oké, we gaan Ja. dus als uitdaging voor onszelf zoveel mogelijk rotzooi hier verzamelen. Ja. Door iedere keer als er iemand binnenkomt heel aardig te vragen, zou ik dat mogen alsjeblieft? Mogen we dat alsjeblieft hebben? Ja. Top. Ik denk dat nu is het even heel rustig. Zometeen komen ze allemaal. Ja, die komen allemaal in één stuk. Want het ding vandaag is dat er natuurlijk 7, 8 of 9 categorieën tegelijkertijd spelen. Er zijn blokken van theater, er zijn blokken van taal. En die worden allemaal in elkaar verwoven. Daarom is het als vrijwilliger altijd onmogelijk om alles te zien. Nou, voor ons al helemaal. Maar voor andere vrijwilligers, die kunnen af en toe eens ergens kijken. Maar het lukt gewoon niet om alles te zien. Omdat we verschillende zalen gebruiken hier in de Schouwburg. Dus, Dat wij was gaan vorig ook. jaar zo leuk. Met Ja. de livestream. Ja, dan Want toen kun had ik je- ook een monitorretje. Oh ja, kun je pennen Monitor, tussen- monitortje. Ja, Toen had ik ook een monitortje naast de camera staan. En toen kon ik kijken. oh, dat is wel, ja, dat is leuk. Maar dit jaar niet, want het mag weer live. Dus in principe, Ja. enerzijds een heel klein nadeel dat we niet via een livestream kunnen kijken. Anderzijds een heel goed voordeel dat we niet via een livestream hoeven te kijken. En heel leuk dat we jullie hier zien. Ja, want dit praten is wel tegen een livestream onszelf. die je kunt kijken. We praten tegen onszelf. Iedereen is weg. Er is maar één kijker. Dat zijn wij. Dat zijn wij. Dus, je diepste donkerste geheim, Bas. Nee, noem maar niet. Ja, ik ben dus ooit op een feestje. En we gaan naar pauze. Hey, wij komen zo bij je terug als de eerste deelnemers er zijn. Ja. En terwijl dat ik op het wachtscherm doe, zal Bas jullie een gekke mop vertellen. Ik heb nog wel een leuke mop. Er zwemmen 2 vissen naast elkaar. Zegt de ene vis tegen de andere zo. "Hey, mag ik misschien even in het midden zwemmen? Tot zo.
Daar zijn we weer. Super tof dat jullie nog steeds aan het kijken zijn. Bijna aan het kijken. Post even een foto op social media. Gebruik de hashtag KBL. En dan een repost bij hem. We zitten hier met de eerste deelnemer van vandaag. Tyrone, je hebt net gedanst. Hoe ging het? Ja, supergoed. Gelukkig. Ja, alles ging goed. Ja, meer heb ik niet te zeggen eigenlijk. Nou, top. Hier staat een stukje over jou. Je wilt vooruit, maar het lukt niet. Iets houdt je tegen. Dat je tegenhoudt kan in alle vormen zijn. Wat bedoel je daarmee? Ja, gewoon dat je bijvoorbeeld, een voorbeeld, hè, je wilt vrienden maken bijvoorbeeld, Ja? maar in je verleden tijd heb je misschien iets gedaan. Ja? En net diegene waar je mee vrienden wil zijn, die weet dat en dan wil diegene weer geen vrienden met jou willen. Wilt diegene waarmee je vrienden wilt zijn, wil geen vrienden met jou zijn, dat is het. Oké. En over die gedachte heb je een dans gemaakt? Zelf? Zelf, ja. En wat voor soort dans is het? Het was hip-hop, hip-hop, break, eigenlijk freestyle, mijn stijl eigenlijk meer. Vet. Dus eigenlijk gewoon wat ik zelf allemaal heb geleerd, heb ik gewoon bij elkaar gedaan. En wat voor danspasjes doe je dan allemaal? Ja, niet per se pasjes eigenlijk. Ik doe gewoon mijn eigen ding gewoon. Als ik voel, ik moet dit doen, doe ik dat. Ja. Is het ook iedere keer anders? Ja. Ik heb het ook echt wat gaaf. gewoon 0 keer geoefend. En is eigenlijk, ik had meer de idee van ik ga dit en dat doen op het podium. Ja. Maar ik heb het nooit echt gewoon thuis muziek aangezet geoefend of zo. Ja, dus het is echt gewoon, ik voel nu dat ik met mijn rechterarm dit moet doen Ja, en dan dat is doe je eigenlijk dat. meer uit het gevoel, ja. Wat gaaf, wat gaaf. En welke muziek gebruik je daarvoor? Ja, het liedje heet Biggo van, weet je weer, Eric Flavor. Ja, dat was gewoon hip-hop muziek. Ja, ik wil alles op die muziek doen. Gaaf. Ja. Dus het ging goed? Zeker. Nou, top. Super bedankt, Tyrone. Volgens mij hebben de mensen thuis wel een beetje een beeld gekregen van wat je net gedaan hebt. Kom even lekker op adem, zou ik zeggen. En dan zijn we zo meteen terug met de volgende kandidaat. Tot zo. zijn we terug, niet met een kandidaat, maar met Kevin op dit moment. Oftewel, Oh, hoi. Hey Kevin. Hoi. Oftewel de oude
projectcoördinator Wauw, van dat jij dat Kunstbende. weet. Ja, tot vorig jaar. Dat klopt. En waarom ben je weggegaan? Ja, ik was er helemaal klaar mee. Ik vond het echt een super stom project. En toen dacht ik, ja, wat doe ik eigenlijk hier? En toen ben ik, nee, grapje. Nee, ander werk. Tegenwoordig vast contract is heel belangrijk. En ik kreeg eigenlijk eens een leuke baan aangeboden. En zo ben ik daar terechtgekomen. Maar nog Ingerold. altijd freelancer. Ja, en dat Dus, blijf je ook. Dat is wel de bedoeling. Ja. Wat vet, wat vet. Volgens Nou, mij, Kevin, ik zou je heel graag nog langer hier op de bank houden, maar ik zie hier een dansgroepje binnendruppelen. Dus we gaan heel even switchen. Wie zijn dit, Charlie? Dans 1, Move. Nou, Oh, nee. nee. 3. Dans 3. Dans 2. Dans 2, The Movement. De movement. De Dans movement. The Movement. Ja, dat Ja, zijn jullie. Nou, hij is nog nieuw hier. Hij moet Ja. nog heel even oefenen. Ik moet de ja, microfoon ik zet de hier mic even was op. heel leuk dat Ja, ik helemaal vond- naar boven ben moeten ja. lopen hiervoor. Dankjewel. We zien je dadelijk nog wel een keer terug. En dan gaan we het dan even hebben over wat het nou precies inhoudt, projectcoördinator. Ja, daar hebben we het dat straks. Maar eerst, kom er gezellig bij. Ze komen net van het podium af. Volgens mij ging het goed aan hun lachende gezichten te zien. Ik weet het niet zeker. Dames, kom er gezellig bij. Ik zeg, pak de microfoon. Ja, lukt dat? Ja, dat lukt wel. Super. Nou, ja, ik weet al wie jullie zijn. Maar de mensen thuis niet. Wie zijn jullie? We zijn de Movement van Remond samen. En we zijn selectie B. We doen, wat doen we? Wat voor stijl? Wij doen moderne en ja, dat is ons een beetje... Moderne dans. Maar wat is moderne dans altijd? Ik weet het Ja, eigenlijk het is helemaal heel niet. verschillend, want onze coach, zeg maar, die is heel erg van allerlei soorten muziek en zo, waardoor wij daar ook, zeg maar... Wow, je moet de microfoon even dichter bij je mond houden. Ja, Oh, precies. ja, staat hij aan? Nou, oké. Ja, hij staat er. Maar het verschilt heel erg. Het kan heel erg van een soort strijders zijn tot echt een wat vrolijker nummer, tot echt een wat klassieker nummer, zeg maar. Het verschilt heel erg, zeg maar. Het is Dus het is eigenlijk van alles bij elkaar. Ja, precies. Oké. En welke dans hebben jullie net gedaan? We hebben False Confidence gedaan. Dat is een liedje wat nu gewoon op is op de radio. Ja, het gaat over inderdaad jezelf, je expressie zeg maar laat zien. En dat kunnen we door onze eenheid zeg maar een beetje te vormen. We hebben verschillende lifts erin die we laten zien dat we toch met elkaar zeg maar de kracht toch wel echt vormen. Dus ja, dat een beetje. Dat is wel een beetje de boodschap. Hoe zet je zo'n gedachte, want je zei net er zit een verhaal achter. Hoe Ja. zet je dat nou om in een dans? Ja, je hebt natuurlijk dat je natuurlijk wel al een begin hebt, een idee. Je wil natuurlijk een beetje zo van, ja, wat is ons idee, waar staan we voor? Nou, dat ga je een beetje analyseren. Ja, en dan kom je op een gegeven moment toch wel van, ja, ga je daar bepaalde bewegingen mee doen en dat vormt dan, ja, inderdaad een eenheid. Oké. Zo een beetje tot stand, heel veel oefenen, heel veel, ook sommige dingen zijn ook niet goed gegaan. En Oh. ook, dus, Maar is het publiek opgevallen? Of? ja, denk ik niet. Net ging het Ja, goed. net Oh, ging oké, het goed. gelukkig. Ja. Oké. Vallen en opstaan. Dus het ging net gewoon Ja. goed? Ja, het ging Geen goed. dingetjes waar jullie van zeiden, als we het nog eens zouden doen, hadden we het anders gedaan? Ja, ik persoonlijk niet. Nee, het komt helemaal goed. Ja, er is altijd wel iets. Ja, Ja, precies. Maar Ja. en, hoe lang dansen jullie al met z'n allen? Al Dat heel verschilt lang, een beetje, ja. De groep is zeg maar, opgesplitst zeg maar in deel. Een deel danst al heel lang, zeg maar. En de anderen zijn bijvoorbeeld nu pas dit jaar erbij gekomen. Maar dat is gewoon ieder jaar heb je opnieuw dat de groep zeg maar net iets verandert. En dan dit jaar, net iets meer. Wat leuk. Uitdaging, toch? Ja. Ja, Ja, ja om zeker. een nieuw team te vormen. En het is gelukt om een team te vormen? Ja, vind ik wel. Nou, top. Nou, dames, super bedankt. Ik zou zeggen, geniet nog van deze schitterende dag. Willen jullie nog wat leuke dingen gaan doen? Dadelijk? Hebben jullie nog dingen op het We hebben programma? proefwerkweek allemaal. Oeh. Leren. Dus het wordt... dus het wordt... Ik heb niks te doen. dus we zijn natuurlijk wel heel netjes en we kijken gewoon iedere dansvoorstelling kijken we ja, even ja. af. Maar jullie blijven toch wel tot de prijsuitreiking? Absoluut. Maar daarna meteen naar huis en Ja, weer. en meteen de auto in en weg. Behalve als jullie de eerste plek halen. Dan dat Ja. weer, ja. Wat, ik wou bijna zeggen, wat gaat er dan gebeuren? Maar ik denk dat dat niet geschikt is voor... Nee, voor doe maar deze. niet. Tenminste, niet om 11:01. Dankjewel in ieder geval dat jullie er waren. Heel veel succes nog vandaag. En geniet ervan. Ja, dankjewel. Nou, en dan volgens mij staat de volgende kandidaat alweer klaar. Dat is van muziek. Xamé. Nou, gezellig. Kom erbij. Neem lekker plaats. Kijk, een LP van de Bee Gees. Wat leuk, je hebt wat meegenomen. Ja, nee, ik heb die gewonnen net. Gewonnen? Ja, zeker. Oh,
Ja, iedereen kreeg... Wacht, je moet de microfoon iets dichter... Ja. Je kon zeg maar... ze hadden een soort van grabbel... platending. En dan mocht je een nummer kiezen en dan kreeg je die plaat. Kunnen we ook meedoen? Kan dat? Dat is voor de deelnemers. Ah, is het Van alleen muziek. voor de deelnemers? Ja, Oh, dat je wat nu jammer. even gaat zingen. Maar. Maar ja, ik kan wel een liedje zingen. Nee, dat moeten we met Jay doen. I Don't Wanna Miss a Thing van Aerosmith. Ken je dat liedje? Nee. Nee, ja, nou, een van de vrijwilligers van Kunstbende kan het verschrikkelijk goed zingen. Maar goed, we gaan het daar niet over hebben. We gaan het hebben over jou. Hoe ging het optreden net? Ja, wel goed op zich. Gelukkig. Wat voor muziek maak je? Ja, ik schrijf mijn eigen liedjes. Meer wat rustige muziek. En ja, op het gevoel en zo. Ja, het nummer wat je net gedaan heet Than Anyone Else. Mhm. Het is een zelfgeschreven liedje over iemand die haar vreugde is verloren en het leven niet meer ziet zitten en er niemand voor haar is behalve de sterren en de maan. Dus als 's avonds het donker is, dan kijk je altijd naar de sterren? Eigenlijk wel. En wat brengt dat jou? Een soort van vrede, zeg maar. Zeg maar, het klinkt raar, maar dat is eigenlijk de enige echte, het is geen persoon natuurlijk, maar het enige iets wat te vertrouwen is om tegen te praten, zeg maar. Ja. Dus als je ergens mee zit, dan kijk je naar de sterren of naar de maan. Ja. En heb je dan ook een favoriete ster? Nee, dat niet. Oh, oké. Ja, jammer. Ben je fan van de Bee Gees? Ja. Ja, wat vind je het beste nummer? Sowieso, dat gaan we bij iedereen die van muziek vandaag langskomt. Wat is het beste nummer ooit geschreven? Ja, dat is moeilijk. Maar ik vind... Even denken, er zijn zoveel goede nummers. Ik denk dan Run to You van Whitney Houston. Vind ik wel heel mooi. Ja, Whitney Houston, die ken ik. Charlie, ken je ook? Ja. Dan hebben we nog één leuke vraag. Dat hebben we bij de andere trouwens zijn we helemaal vergeten. Maar goed, jammer, dat gebeurt. We hebben hier een pot met spekjes staan. Als jij kunt raden hoeveel spekjes hierin zitten, maak je kans op een geweldig Kunstbende merchandise pakket. Een gokje, hoeveel spekjes denk je dat hierin zitten? 325. Daar speel je voor? Daar speel ik voor. Oké, ja, dan noteren we dat en dan hoor je aan het einde van de dag of blijf je nog of ga je naar huis? Ik blijf nog. Ah, gelukkig. Nou, heel veel succes. Veel plezier met de LP van de Bee Gees. Welke nummers staan erop? Kennen we er een paar? Even kijken. We hebben Where Are You, Spics and Specks, Play Down, Big Change, Glass House, How Many Birds, Secondhand People, I Don't Know Why I Bother With Myself, Monday's Rain, Tint of Blue, Jingle Jangle en Born a Man. Leuk. Nou, ik zou zeggen, geniet ervan. Dankjewel dat je er was. Ik zou zeggen, leg de microfoon naast je neer. Want de volgende kandidaat staat alweer te popelen om bij ons te komen. Dankjewel, heel veel succes nog. En hopelijk win je. We gaan het zien. Dat allemaal straks. We komen uiteraard terug met de uitslagen. Dankjewel. Ja, dat mag voor geklapt worden. Zeker. En dan komt Emme bij ons zitten. Emme, wat leuk dat je er bent. Hallo, hoe ging het? Goed, moet ik hierin praten? Ja, want dat is de microfoon. Oh, Anders oké. horen de mensen thuis je niet. Hallo. Nee, oké. Ja, het ging wel goed eigenlijk. Ja? Ja, maar het was wel weer zo voorbij. Als in dan sta je en dan is het het was alweer het einde. Dan Ja, is het weer klaar. ik hoorde net van jou in de wandelgangen. Bas, mijn dans is niet helemaal af. Nee. Dus je hebt geïmproviseerd? Ja, ik heb een stukje moeten improviseren. Omdat het nog niet helemaal af was. Maar het ging eigenlijk goed, dat improviseren. Dus dat was wel, Ja? dat was wel fijn. Dus je hebt punten gescoord bij de jury? Ja, dat hoop ik, maar dat weet je nooit. Dat is, Ja. dat is dan zien, ja. Nee, oké. Ja. Maar dat komt. Wat was de eerste indruk? Heeft de jury iets al gezegd? Of? Nee, dat Oh, was dus niet. het is was ook... gewoon- Oeh. Ja, we moesten meteen weer door en dan is het, Ja. dan heb je daar niet heel Maar voor je gevoel ging het in ieder geval goed. Ja. Dus het Maar kan alleen maar niet beter goed. worden. Precies. Oké, Ja. precies. Je hebt een hip-hop en contemporary dans gedaan. Ja. Nou, contemporary, ik had er nog nooit van gehoord. Snap ik. Wat is het? Dat is een beetje hedendaags dans. Dus het is een beetje de kunst, een beetje vermengen met gewoon wat nu eigenlijk aan de hand is. Dus het is heel erg van, wat er eigenlijk, als er nu trends zijn, dan zie je dat vaak in contemporary een beetje terug. En het zit een beetje tussen modern en hip-hop in vaak. Dus het is eigenlijk... Wow, dit moet je even uitleggen. Dus als iemand ineens, als loombandjes bijvoorbeeld weer helemaal in worden, Nee. dat is een trend. Nee, niet op die manier. Het is meer zo van, als iemand een bepaalde dansmove zou doen,
dan zie je dat waarschijnlijk vaak alweer terug bij contemporary. Eigenlijk mag in de stijl contemporary mag je eigenlijk alles doen. Want bijvoorbeeld ballet zijn heel veel regeltjes en in contemporary mag je eigenlijk gewoon doen wat je eigenlijk wil. En dat vind ik leuk. Dus het is eigenlijk een soort één grote... Kunstbende. Nou, Eigenlijk. ja. Die was goed, hè? Ja, zeker. Ja, je schrijft hier, mijn act heeft eigenlijk geen betekenis. Ik ga het toch vragen, waar gaat je dans over? Mijn dans gaat eigenlijk over de zorgen. En dan ook gewoon een antwoord hebben, hè? Ja, ik heb Eerst wel een opsturen van, nee, mijn act heeft eigenlijk geen betekenis. En dan vraag ik het en dan heb je gewoon een antwoord. Ja, maar op dat moment wist ik het nog niet. Oké. Maar op een gegeven moment ga je erover nadenken. Dan is het van, oh ja, het gaat over de zorg van iemand weg willen nemen. Maar ik vind het zelf ook wel heel erg leuk als mensen een beetje mijn dans zien en dan een eigen betekenis ergens aan gaan geven. Dat ik dan niet, want soms dan kan je wel zeggen het gaat hierover, maar dan voelt iemand dat niet op die manier. En dan vind ik het leuk als iemand dat een beetje zelf kan geven dan. En hoe zet je zo'n, ik vroeg het net ook, maar ik weet het nog steeds niet. Hoe zet je nou zo'n gedachte om in een dans? Want bij muziek snap ik dat helemaal. Hè? Dat je hebt een gedachte en oké, dat kan ik omzetten, ik kan erover over schrijven, maar... Ja. Nou, ik heb een beetje het gevoel zelf bij dans, op een gegeven moment dan doe ik gewoon mijn oortjes in en dan hoor ik gewoon de muziek. En dan op een gegeven moment dan begint je lichaam gewoon eigenlijk te bewegen. En dat is dan gewoon wat je voelt. Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk, en op een gegeven moment dan denk je, oh, dat is sick die move. En dan onthoud je het en dan doe je het vastzetten eigenlijk. Dan zet je het vast dat je dat wil doen op dat punt. Ja, oké. Maar het is inderdaad moeilijk uit te leggen, want het is een gevoel. En dat voel je of dat heb je dan niet helemaal. Het is een impuls wat je krijgt en dat gaat... Ja, je gaat gewoon een beetje doen. En dan zie je het vanzelf Komt het vanzelf? Ja, dat is het eigenlijk. En nu, wat staat er nog op de planning vandaag? Ja, gewoon een beetje kijken bij iedereen. Gewoon een beetje zien wat iedereen gemaakt heeft. Vind ik altijd wel leuk. Ja. Kun je het gewoon... Ja, waren degenen voor jou goed? Ja. Ja, heel dus goed. De jury gaat het lastig hebben? Zeker, want er waren ook mensen die dat op een gegeven moment hadden false confidence. Echt zo'n nummer. Ja, en die zaten hier net. Die waren hier, dat is wel... Ja, dan heb je, als je Dan dat voor je ziet, dan ben je, moet ik nu nog? Ja. Dus dat is een maar beetje... vertrouwen houden in jezelf en precies, komt helemaal goed. Vertrouw erin. Ja, we hebben nog één vraagje voor jou. Oké, ja. Je ziet hem, de pot met spekjes. Ja. Ik wou bijna zeggen, het zijn er puntje, maar dat had ik niet moeten doen natuurlijk. Maar de vraag is aan jou, hoeveel spekjes zitten er in deze pot? En als je nou het goede antwoord geeft, maak die kans op een waanzinnig kunstbendepakket. Ik denk dat het er echt zo meer zijn dan dat je eigenlijk zou verwachten. Oké. Dus ik denk dat het er 678. 678, dat gaan we noteren. Ja. En mee, super bedankt. Dankjewel, ja. Nee, jij bedankt. Ja, fijn dat je er was. Ik zou zeggen, geniet er nog van. Ja, neem even een glittertattoo. Oh, leuk. Kun je beneden doen, leuk bij de Kalamaan-karavaan. Dankjewel. Ja. En mee, je mag gaan. Dag. Laat wel de microfoon liggen, ja, want anders kan degene na jou niet meer. Succes! Doeg! Ja, en dan komt Sabine, de volgende alweer. Kom er gezellig bij. Oh, wacht, wil je de LP meenemen? Want dat is wel leuk. Dan kunnen we even... Ik ben wel benieuwd welke LP je hebt gekregen. Dat is wel leuk. Dus we hebben... Ja, ga even lekker zitten. Nou. Ja, je mag de microfoon pakken en dan mag je hem praten. Sabine, hoe ging het? Goed, beter dan verwacht. Oh, beter dan verwacht? Ja? Lagen de verwachtingen niet zo hoog? Nee. Nee? Nogal spannend. Ja, spannend. Ja, dat snap ik. Welke LP heb je gewonnen net? Apundloos. Oh, 14 hits voor Olympia. Ik zie Wham. Ik zie Man at Work. Oh, die kennen we van Down Under. Zo, daar kwamen ze even kijken. Hoi. Maar even kijken, want je hebt een nummer geschreven, Look at Us Now. Waar gaat het nummer over? Nou, de titel is verkeerd. Oh. Ja, Wat is de titel dan? Jellyfish. Jellyfish, oké. En waar gaat het nummer over? Een kwal. Een kwal? Ja. En waarom een kwal? Ik wilde het leven uit een, zeg maar, het perspectief van een kwal beschrijven. En dan op een manier waarop het een beetje overkomt en alsof het ook over iemand zou kunnen gaan. En hoe ziet het leven eruit vanuit een kwal? Of ja, eigenlijk meer wat, zeg maar, ze hebben niet echt een eigen, ze kunnen niet echt iets doen behalve meevoeren op de stroming. Dus daar had ik over geschreven. En hoe kom je op het idee van, je werd 's ochtends wakker en dan was het, ik denk dat ik een liedje ga schrijven over een kwal. Ja, nou, ik had eerst iets geschreven over iets heel anders, een serieus onderwerp. Maar toen besefte ik
opeens dat ik niet heel erg serieus ben. Dus toen heb ik over iets heel vreemds geschreven. En dat was het eerste wat in mij opkwam. Oké, en wat voor genre is het? Singer-songwriter. Oké, en want bijna iedereen van muziek heeft als genre singer-songwriter opgegeven. Maar wat is het een bepaalde flow of Ja, het is richting pop. Zeg. richting pop? Oké. Nee, dan denk ik dat we wel weten in welke hoek we moeten plaatsen. Nee, oké, dankjewel. Nog één vraag. Wat is het beste nummer ooit gemaakt? Bohemian Rhapsody. Ja, van Queen? Echt, Toch? echt wel. Ja, dus nummer 1 in de top 2000, die moet gewoon voor altijd Bohemian Rhapsody blijven. Zeker. Super. Dan hebben we nog één vraag voor jou, Sabine. Hier staat een pot met spekjes. Als jij kunt raden hoeveel spekjes hierin zitten, maak je kans op een waanzinnig kunstbendenpakket met allemaal merchandise en alles wat je wil winnen eigenlijk. Hoeveel spekjes denk je dat er in deze pot zitten? En je mag even nadenken, want het zijn er echt heel veel. Oké. Moet het in tientallen of gewoon echt op het spekje na? Dat mag jij kiezen. Oké, ik denk 980 of zo. 980? Ja, daar speel je voor? Ja. Oké, we noteren het en aan het einde van de dag, Charlie, kun jij dadelijk even iemand appen van het hoofdpodium, dat we die straks even live kunnen bekendmaken? Dus voor de mensen die nu thuis aan het kijken zijn, jij kunt nu ook nog meedoen, hè? Dus ik zou zeggen, laat het even weten, zet het hieronder in de chat. Sabine, super bedankt. Ga je nog wat leuks doen dadelijk? Kijken bij Expo. Kijken bij Expo. Nou, veel plezier en ja, hopelijk tot straks op het podium. Doei doei! Nou, en de volgende dansgroep staat alweer te popelen. Dat is... wie zijn jullie? Jazz It Up! Jazz It Up! Nou, kom er gezellig bij. Mag een groot applaus. Ja. Nou, neem lekker plaats, zou ik zeggen. En als één iemand even de microfoon zou willen pakken, dan kunnen jullie even lekker meekletsen. Nou, wie zijn jullie? Wij zijn Jazz It Up. Ja, het was eigenlijk een hele domme vraag. Hè? Ik vraag net, wie zijn jullie? Jazz It Up. Nou, mag ik even jullie namen weten? Dat vind ik altijd wel leuk. Ja, Denisa, Amy, Julia, Kim, Noor, Naomi en Noemi en ik ben Evie. Nou, gezellig. En jullie zijn, waar komen jullie vandaan? Uit Maastricht. Uit Maastricht. En hoe lang dansen jullie al met z'n allen? Een half jaar tot een jaar ongeveer. Leuk. En aan de naam, Jazz It Up, denk ik dat jullie jazz gedanst hebben, net. Ja. En dan, wat voor jazz? Is het uptempo jazz of iets rustigere? Stoere jazz. Oké, leuk. Wat voor dans is het? Ja. Of misschien moeten we dat aan de coach vragen. Ja? Wacht, dan komt de coach er even gezellig bij. Hoe heet de coach? Ik ben Dané. Dané, is er nog een plekje? Nee, ja. Gaan we hier zitten. Ja, er is vast nog een plekje. U heeft de groep... Ja, deze groep die zijn allemaal individueel een half jaar ongeveer in deze groep gestart. Ze dansen daarvoor al maar in andere groepen. Dus elkaar kenden ze nog niet supergoed. En wat ze hebben gedaan is, ze hebben zelf stukjes gemaakt, waardoor jazz de hoofdstijl is, maar daar natuurlijk dan variaties in komen. Dus vooral vanuit hun eigen voorkeur wat ze leuk vinden om te maken en om te dansen. Dus dat is de uiteindelijke dans geworden. En deden ze het goed net? Ze deden het supergoed. Ik zei al, ze hebben nog nooit zo goed gedaan. Dus, Ja, dus onder druk presteren jullie beter? Is het dat? Misschien toch wel. Ja, misschien toch wel. Even kijken, want ik had er nog wat bij geschreven. Door samen te dansen maakt het niet uit wie je bent of waar je staat. Je bent één groep. Deze nieuwe groep heeft in verschillende samenstellingen materiaal gemaakt zonder dat ze elkaar eigenlijk kenden. Dus het was echt jullie kwamen voor het eerst bij elkaar en toen gingen jullie aan de slag. Ja. We hadden eerst de eindejaarsshow en die hadden we in de grote zaal. En dan gingen alle papa's en mama's kijken en alle kinderen die op vrijdag dansten, die gingen dan dansen. En toen zei Dané dat ze een nieuwe groep ging beginnen. Performance, dus optreden. En toen mocht je daar auditie voor doen. En dan mocht je erin komen. En Oh, dus jullie hebben ook allemaal auditie moeten doen? Ja.
Daar zijn jullie dus doorheen gekomen. En nu staan jullie hier. Keihard geoefend, denk ik. Ja. Nou, en dan ben ik blij om te horen dat het net zo goed ging. We hebben nog een leuke vraag voor jullie. Hebben jullie het net gehoord? Ja. Hoeveel spekjes denken jullie dat er in deze pot zitten? En als jullie het nou goed hebben, of als jullie zo dicht mogelijk in de buurt komen, maken jullie kans op dat super vette kunstbendepakket. Hoeveel spekjes? Ik zou zeggen, overleg even. Hoeveel spekjes zitten er in deze pot? Nee. 900? Ja, daar spelen jullie voor. Jullie spelen voor 900 spekjes. Charlie schrijft het op. Nou, super bedankt. En dan zou ik zeggen, ja, leg de microfoon weer neer en geniet ervan. Ga je nog wat leuks doen dadelijk? Amy moet zelf ook nog een solo dansen. Dus, dat komt ook nog dadelijk. Ja. Dus we zien jou dadelijk nog terug, Amy. Nou, dan zien we jou zo meteen weer. Nou, super bedankt en heel veel succes. En misschien tot straks op het podium. Mag nog 1 groot applaus voor Jazz It Up. Dankjewel. Nou, super. Moesten wij nog iets doen? Want ik zag iets binnenkomen, maar ik weet niet of het... Nee, hoeven niks mee te doen. Nou, en volgens mij staat de volgende groep alweer klaar. Even kijken, ik weet niet welke groep het is. Revolution. En die staan op kaartje... Oh, hier, oké. Ja, kaartje 5. Ik heb ze al. Nou, ga lekker zitten, dames. Als één iemand even de microfoon zou willen pakken. En dan... Yes. Nou, Revolution, waar komen jullie vandaan? Uit Roermond. Uit Roermond. En dansen jullie al lang samen? Ja, eigenlijk is de groep elk jaar anders. Maar ja, sinds dit jaar zijn we samen. Wat leuk. Wat leuk, wat leuk. En wat voor dans hebben jullie gedaan net? We hebben net een moderne dans gedaan. Ja. En waar gaat de dans over? Nou ja, over dat iedereen eigenlijk het beste altijd uit zichzelf wil halen. Maar ja, zelf weet je eigenlijk nooit wat het beste is. En iedereen heeft een ander uiterste. En ja, iedereen probeert het maar. En ja, je weet eigenlijk nooit wanneer het echt goed is. En hoe zet je dat gevoel dan om in een dans? Ja, heel veel kracht geven. En ja, echt gewoon met je gezicht dansen. En Met je gezicht dansen? Ja. Hoe doe je dat? Hoe dans je met je gezicht? Ja, uitstraling. Uitstraling? Ja. En dan... Ja, je moet gewoon heel veel kracht uitstralen en echt één groep vormen. En ja. Dus of door heel boos te kijken of door juist heel blij te kijken? Ja. Gaaf, gaaf. Ja. Wat zei je? Nee, het is allemaal mogelijk. Je kunt het heel verschillend uitbeelden. Als je verdrietig bent, dan kun je bijvoorbeeld ook in je bewegingen laten zien dat je wat kleiner voelt. Of gewoon aan je gezicht gewoon een beetje die emotie proberen te laten zien. En dan proberen we als een hele groep gewoon een geheel te vormen van... Ja, dat iedereen het gevoel krijgt van, oh, het is wel heftig wat ze meemaken. Of ja, zeg maar, dat ze een beetje het idee van krijgen. Dat ze ook hun eigen situatie er een beetje in kunnen bedenken. En herken je het verhaal dan ook? Dus als je nou het verhaal niet zou weten en je kijkt naar jullie dans, weet je daarna dan de gedachte erachter? Ik denk dat de gedachte voor iedereen anders is, maar ik denk dat iedereen wel uiteindelijk wel een beetje hetzelfde gevoel krijgt van... Ja, iedereen probeert het inderdaad, maar ik heb ook wel eens gehad dat het dan een keer niet lukt, maar dan probeer je het gewoon nog een keer en dan, En dan lukt het dan wel? Ja, misschien wel, of gewoon nog meer oefenen en zo. Oefenen is het belangrijkste? Oefenen en een keer een fout maken, dat maakt ook niet uit. En een keer gewoon dat het helemaal misgaat, maakt ook niet uit. Dan kun je later terugkijken van, wat is er misgegaan? Maar net ging het dus goed? Ja. Nou, gelukkig. Hebben jullie nog leuke dingen op het programma dadelijk? Ja, nee, ik niet echt. Nee? Gewoon een beetje gaan kijken, overal. Ja, vooral mensen aanmoedigen. Ja. Kennen jullie nog mensen die meedoen? Ja, nog een groep die meedoet ken ik wel. Ook van dans? Ja. Wat leuk, wat leuk. Nou, ik wens jullie heel veel succes. Nog 1 vraag. De pot met spekjes. Als jullie kunnen raden hoeveel spekjes in deze pot zitten, maken jullie kans op dat super vette kunstbendepakket. Dus ik zou zeggen, overleg even hoeveel spekjes zitten er in deze pot. Het zijn er meer dan 3. Dat kan ik jullie vertellen. Wel
Ja, zeker. Nu leek het echt heel weinig, maar nu leek het echt veel meer. Ik denk meer. Zo'n beetje is al 10, hè? Ja, oké. Eén zo'n rij is misschien al bijna 100. Eén zo'n rij? Gewoon zeg maar één zo'n... Nee, ik denk meer. 700. Ik denk 8000. Ik denk 835. 8000, niet 8000. 835. Daar spelen jullie voor. We schrijven het op, 835. Nou dames, super bedankt. Ik zou zeggen, geniet nog van deze dag. Als jullie de microfoon weer hier kunnen laten liggen, wens ik jullie heel veel succes. En misschien zien we jullie straks nog op het podium. Dankjewel, dat was Revolution. Ja, daar wordt voor geklapt, tenminste door mij wel. En door Charlie. Charlie komt er gezellig weer even bij. Ja, en nou is het weer even wachten, hè. Ja, we hebben heel mooie kaartjes gekregen, maar daar precies wie op welk moment binnenkomt. We zijn nu bij kaartje 6. Oh, Nog daar niet is Julie. iedereen, nog niet iedereen van kaartje 1 is geweest. Dus het loopt Nee, elkaar. ja. Maar dat maakt niet uit. Ik ga jou nu verlossen van jouw taak als prater. Ja, zullen we hem... Presentator. Dan doen we na deze. Na neem ik het van jou jullie over. wisselen we Ja? even. En dan kom ik Dan geef ik. hier. Je mag Neem je plaat AP meenemen. even mee, Julie, want ik wil wel weten wat je hebt gekregen. Kom er gezellig bij. Nou, Julie, hoe ging het? Ja, het ging heel goed. Ja? Ja, ik ben er blij mee. Kijk, daar gaat het om, daar gaat het om. Je nummer heet The One, volgens mij. Waar gaat het over? Het gaat over liefde dat eigenlijk is van me afgepakt eigenlijk door jaloezie. Maar ondertussen spelen er dan over allemaal gekke dingen omheen. Dus, Heftig, heftig. En dan dat gevoel heb je. Ja. En dat gevoel wat je hebt, wordt dan... Hoe zet je zo'n gevoel om in een liedje dan? Ja, ik schrijf dus nu een paar jaar nummers, denk ik. En eigenlijk gewoon als ik weet ik veel, iets voel of gewoon als ik ergens mee zit, dan schrijf ik dat gewoon op en dat zet ik gewoon in een melodietje en dan doe ik mijn instrument erbij. Klinkt allemaal, ja, en dan zeg ik dat in een melodietje en dan komt er een dijk van een nummer uit. Ja, denk het. Ja, ik ga gewoon iets beginnen met spelen, gewoon een paar akkoorden. En denk van, hé, dit klinkt leuk, hier ga ik een tekst op zetten, hier zet ik een melodietje op en dan komt er uiteindelijk wel een heel nummer uit. Ja, want ik weet dat je op de vooropleiding van de Rock Academie in Tilburg in Maastricht zit. Wil je wat zei je, Charles? Voorbereidende opleiding. Ja, in Maastricht, toch? Dat klopt, toch? Ik volg hem in Maastricht, Ja? maar het is de vooropleiding van de Rock Academie in Tilburg. Ja, precies. Dus je wilt ook die Rock Academie gaan doen? Dat weet ik nog niet heel zeker. Ik ben nog echt aan het oriënteren naar wat voor andere opleidingen ik leuk zou vinden. Maar het staat zeker op mijn lijstje. Ja, je droom is later om zangeres te worden. Dat zou ik wel heel erg leuk vinden. Ja. Maar ja. Ja, gaaf. Nou, we moedigen je zeker aan hier bij Kunstbende. Zeker blijven doen. Welke LP heb je nou net gewonnen? De Royal Philharmonic Orchestra, dat de Beatles. Van de Beatles? speelt. Oh, wat leuk. Ja. En welke liedjes staan erop? Op de achterkant kunnen we dat... Liedjes die we All kennen? You Need Is Love, Hard Day's Night, I Wanna Hold Your Hand. Ja, ik ben niet zo van de Beatles, dus ik ken deze allemaal niet. Grootste hits. Oh, het zijn de grootste Ja. hits. Oh, nou, Ja, ik hoor eigenlijk net wel. dat het de grootste hits van de Beatles zijn. Nou, wat leuk. Julie, nog een vraag. Hoeveel spekjes denk je dat er in deze pot zit? Als je het nou goed hebt, dan maak je kans op een waanzinnig kunstbendepakket. Ik denk 520 of zo. 520 spekjes? Zoiets. Daar speel je voor? Nee. Nee? Oké, dan moet je wel een andere... Doe maar 400. 400 Ja. spekjes? Ja, we noteren het. We hebben het genoteerd. Julie, super bedankt. Ik zou zeggen, geniet nog van de leuke dag. En dan, misschien zien we je straks op het podium. Ja. We duimen voor je. Dames en heren, mag ik een applaus voor Julie? Yes, dankjewel. Ja, je mag de microfoon weer neerleggen. En dan gaan we heel even wisselen. En dan zie ik jullie straks weer. En dan gaan we door met Charlie.
Ja, zijn we er weer? Zijn we nog live? We zijn nog live, mooi. De bank is nog eventjes leeg. De kaartjes kunnen de prullenbak in. Het is een kunstbende en dat maakt vandaag en eigenlijk ieder jaar met kunstbende zo ontzettend leuk. Er zijn altijd nieuwe deelnemers, er zijn altijd nieuwe vrijwilligers. En er is altijd wel wat te beleven. We vertelden al helemaal in het begin van deze livestream over wat er allemaal in de foyer te doen is. Foyer, geen idee. Zoals een glittertattoo laten zetten. Zoals even rustig gaan doen in de Kalmaan-karavaan. Je kunt je karikatuurportret laten tekenen. Er is van alles wat, ik wou zeggen de vrijwilligers kunnen doen. Maar wij hebben het natuurlijk eigenlijk heel erg druk. Niet dat we niet eigenlijk alles gewoon uitgeprobeerd hebben voordat de deuren open gingen om 12:30. Wat zijn dingen die wij als vrijwilligers allemaal doen? Ik ga gewoon even reclame maken, want vrijwilligers zijn bij kunstbende is superleuk. Echt wel? Nu is het momentje voor Galmbas. Wacht, ik doe het opnieuw. Ja. Vrijwilligers zijn bij kunstbende is heel erg leuk. Echt wel? Oh, echt wel? En dan met die gal. Wacht. Dank je. Ik pak even de microfoon, hè. Oké, we gaan er een ding van maken. Oh. Je kabel. Maar ben ik zo'n god mode? Weet je wel, zo iemand die vanuit de lucht meekletst? Ja, Als ja. het goed is, hoor je me dan? Ja? Vrijwilligers zijn bij kunstbende is Wacht heel... even, ik zit... Oké. We doen dit voor onszelf. Ja. Ja, doe maar. Vrijwilligers zijn bij kunstbende is heel erg leuk. Echt wel? Wel. Heeft hij het gedaan? Hij heeft het Ja, gedaan. je oké. moet verder Oh, gaan. ik moet verder gaan. Sorry, nog een keer. Doe maar nog eens. Vrijwilliger bij kunstbende zijn is heel erg leuk. Echt wel? Echt wel. We gaan nergens naartoe hiermee. We gaan hiermee nergens naartoe. Het is in ieder geval, als we het nog niet duidelijk gemaakt hebben, heel erg leuk om vrijwilliger bij kunstbende te zijn. Taken die onze vrijwilligers vandaag doen zijn jury begeleiden. Ieder verschillende afdeling, verschillende soort kunst heeft een eigen jury. En er wordt eigenlijk het hele jaar lang naar gezocht wie het beste als jury kan dienen voor onze kandidaten. Dat zijn mensen die actief zijn in een bepaalde creatieve hoek. En die komen meestal ook uit het hele land. Die komen dan 1 dagje hier naar Sittard toe om te bekijken wat onze deelnemers allemaal kunnen. Niet alleen om uit te kiezen wie de top 3 zijn, maar vooral ook om heel veel feedback te geven op wat ze gezien hebben. En eigenlijk iedere deelnemer weer een stapje vooruit te helpen. Dus dat is ontzettend waardevol. Ze zijn ook meestal veel te lang bezig met bedenken hoe zij waardevolle feedback kunnen geven aan onze deelnemers. Dat is meestal zo aan het einde van de dag. Dan wordt er achter de coulissen van het grote podium wordt druk heen en weer gehold, omdat er altijd wel wat juryleden zijn die zoveel willen opschrijven dat ze ver buiten de tijd gaan. En daar hebben ze natuurlijk begeleiders voor nodig die dat dan ook een beetje in goede banen leiden. Naast de jurybegeleiders heb je ook als vrijwilliger kun je de taak hebben om de deelnemers te begeleiden. Zo af en toe hoor je daar achter de deur open gaan. Ik had eigenlijk gehoopt dat hij nu open zou gaan. Dat was wel mooi geweest qua timing. Dat zou wel echt timing geweest zijn. Hè? Dan gaat de deur achter open en dan komt een vrijwilliger met zijn deelnemer hier naar binnen toe om de deelnemer van plek naar plek te begeleiden. Zodat ze niet de weg kwijtraken. Want dat is best makkelijk om te doen in dit theater, als we heel erg eerlijk zijn. Ja, als je de weg niet kent, is het kennen. Ja, ik kan eigenlijk best gewoon bij jou komen zitten. Ja, ik kom er gewoon bij zitten, ja. Onder het theater zit ook een heel labyrint. Ja, in de kelder. In de kelder. Geen enge spook en geheim of zo. Maar er zit onder het theater zit ook heel veel. Je kunt echt ontzettend de weg kwijtraken hier. Ja, als je het niet weet, is het Ja. echt killing. Ja, precies. Dus, Een ufootje. nee, dank je. We hebben die gisteren gestolen. Ja. Dat weet de rest niet. De andere freewanters weten dat niet. We hebben die. En freewanters worden ook goed verzorgd. Met ufo's. Met ufo'tjes bijvoorbeeld. Dus. Ik denk eigenlijk dat Bas die voor ons heeft neergelegd, zodat ik niet telkens afgeleid raak door de spekkies. Ja. Want ik denk eigenlijk de hele tijd, lekker spekkie. Ik krijg hem niet open, wacht. Oké. Nou, als jij daar even mee battelt. Als vrijwilliger heb je niet alleen vandaag heel veel taken, maar je hebt ook de zomertour. Waar altijd heel veel deelnemers aan meedoen. Dit is pas content. Ja, dit is content. Eigenlijk moet je een ASMR-video maken met je microfoon nu. Nee, doe maar niet, dat is echt vies. Ugh. Nee, sorry. Nee. Want met de zomertour toert de caravan, als er dit jaar weer een caravan is. Nee, Vroeger... dat nieuwe podium.
Toeren we met een nieuwe podium? Ja. Dan wordt er met een nieuwe gigantische opblaaspodium, en dat ziet er echt heel tof uit. Wordt er door heel Limburg getoerd, ieder weekend. Die staan er op festivals zoals Zomerparkfest, Mama's Pride, Bevrijdingsdag, Koningsdag Festival in Geleen. Die staan niet op Pinkpop. Ah, wat jammer. Maar wint vandaag een deelnemer de eerste prijs in hun categorie, dan gaan ze wel naar Pinkpop. Als gast, toch? Ja, helemaal gratis. Dat is pas een prijs. Dat is wel vet. Ja, dat is echt niet verkeerd. Lukt het, jongen? Nee. Kom hier. Nee, wacht. Oké, dit is jouw... Oh? Nee, ik dacht dat er een deur op ging. Het zijn mensen die dan naar binnen stormen hier. Dat is al 3 keer gebeurd. Dat is al 3 keer gebeurd dat mensen hier naar binnen stormen en dan... Oh, zijn jullie live? Ja, we zijn live. We zijn live. We zijn letterlijk heel de dag live. En... ja. Dus de zomercaravaan die gaat weer dit jaar door heel Limburg toeren. En ook daar gaan deelnemers, die sluiten zich dan aan. Maar vrijwilligers zijn er dan ook altijd nodig. Dus als je nu dit hoopje bende, deze kunstbende ziet en je denkt, daar wil ik deel van uitmaken, dan kun je je aanmelden via de website. Ah. Je hebt hem een beetje open. Nu gaat het. Wat een spanning. Oh. Oh. Ruik je het? Nee, ik ruik het niet vanaf hier. Gaat de deur open? Hallo? Hallo? Nee. De deur was open, maar er is niemand binnengekomen. En, als we heel eerlijk zijn, weten we niet wie er zo meteen binnen gaat komen. Dus dat is een hele grote verrassing. Oh, dit is smierzoet. Oh, wauw. Dat brengt. Het brings me back. Hallo? Heb jij een deelnemer voor ons? Ja, er is een Wat deelnemer. gezellig. Nou, ik ben weg. Ja, hi ne. Zal ik deze hier laten? Ja, dat is goed. Dan kun je... Ja, dan... Ja, ik ben weg. Doei. Doei. Geef jij de microfoon ook door? Dat is wel handig. Ja, hè? Ja, ik leg hem hier neer. Is goed. Doei. Goedemiddag, kom erbij zitten. Je mag de microfoon erbij pakken. Die mag je tegen je neus bijna aanhouden, zodat we je goed kunnen horen. Zolang dat je hem niet opeet, is het allemaal prima. Hey, wat gezellig. Ja. Mag ik aan jou vragen hoe jij heet? Marieke. Marieke. Dan ga ik het bijbehoorenkaartje zoeken. Nope. Nee. Kan ook bij Mel staan. Dat is mijn Weet je, stagenaam. we doen het zonder kaartje. Nou. Je zei al een stagenaam. Ja. Ik heb dat altijd interessant gevonden. Hoe kom je nou op een stagenaam? Ja, ja, dat is een beetje zoeken. Ik heb zelf de naam Mel altijd leuk gevonden. En het is een acroniem voor mijn broertje en mijn zusje. De namen. Oh, dat is ook heel erg leuk. Ja, dus daar heb ik het vandaan. Want een artiestennaam, dat is echt gewoon een heel bekend ding. En de meeste mensen weten van hele grote artiesten niet dat het een artiestennaam is. Nee, klopt. Ik kom zo even niet op. Weet jij een hele bekende die een artiestennaam heeft? Katy Perry bijvoorbeeld. Ja? Hoe heet zij in het echt dan? Volgens mij Katy Hudson of zo. Zoiets in Bizar die hoe dat richting. werkt. Ja. Zoeken het op. Ja, Bas gaat het googlen. Yes. Bizar hoe dat werkt. En jij hebt dan nu ook gekozen, hey, ik ga nu gewoon bij kunstbende meteen een artiestennaam invoeren. En je hebt voor Mel gekozen. Ja. Heel leuk. Heb je dan nu ook stickers en zo met Mel erop? Of is dat een volgende stap? Volgende stap denk ik, ja. Catherine Elizabeth Hudson. Ja, hey, dat is helemaal gelijk. Mooi. En je komt net van het podium af. Je bent meteen van het podium hiernaast, volgens mij. Ja, klopt. Ben je hier naartoe gekomen met je gitaar? Ik ga ervan uit dat er een gitaar in zit. Nou, ik weet niet. Maar Misschien een hele vreemde vorm van een keyboard. Maar... ja, het is een accordeon eigenlijk. Zo, knap hoor. Ik wist niet dat je zo klein kon opvouwen. Ja. En ik neem aan dat je jezelf dus ook hebt begeleid daarmee dan. Ja, klopt. Speel je al lang gitaar? Ik denk nu 3 jaar, maar niet goed. Dus Oké. ik ben mezelf ben ik begonnen met gitaar spelen. Ik speelde zelf toetsen. Oké. Ja. En ja, toetsen en gitaar tegelijkertijd, dat is misschien een beetje veel gevraagd. Ja, dat moet je wel echt moet je een extra arm groeien en zo. Dat... Ja, of je pakt een keytar, dat is ook wel. Oh, dat zou kunnen, Ja. ja. Dat is ook wel leuk. Want je hebt dan ervoor gekozen om deze keer jezelf op gitaar te begeleiden. Ja. In plaats van op toetsen. Ja. Hoezo heb je die keuze gemaakt? Was dan vanuit een kunstig idee? Vanuit hoe ben je erbij gekomen om je gitaar te gebruiken in plaats van je keyboard? Nou, dat is meer omdat ik de meeste nummers die ik zelf schrijf op gitaar schrijf. Mhm. Ik heb wel een aantal nummers op piano geschreven, maar ik weet niet, ik denk dat de stijl muziek van waar ik naartoe wil meer op gitaar ligt. En dat ik daarom
voor gitaar heb gekozen. Een weloverwogen keuze dus. Wat voor gitaar heb je erin zitten? Zal ik hem eruit halen? Heel graag. Nou. Het kan zijn dat je zo meteen opeens wegjaagt omdat er 3 andere artiesten staan. Maar dat maakt mij niet uit. Dat zien we dan maar weer. Spannend muziek. Even tot die tijd. Moet je even zeggen, tot die tijd. Tot die tijd een spannend muziekje van Bas. En tot die tijd een spannend muziekje. Ja, heb je hem? Je hebt, oh, oké. Nee, top. Ik wist niet of je er bovenop zat. Je hebt een akoestische gitaar. Ja, klopt. Een Taylor. Ja. Een heel mooi merk. Ja, vind ik ook inderdaad. Toen je op zoek ging naar jouw gitaar, waar keek je dan naar? Want een gitaarwinkel is echt net een snoepwinkel voor gitaarspelers. Klopt. Waar ik zocht naar een bepaalde sound die ik wilde hebben. Want ik wilde sowieso eentje met een elementje erin hebben. Maar dat bleek me best lastig te vinden. Want het bleek toch dat die sound die ik zoek toch wel wat met wat duurdere gitaar was. Dat is jammer. Dus dat was wel jammer inderdaad. Maar ik was vooral aan het zoeken inderdaad naar sound en naar gewoon hoe de gitaar speelt. Ik vind zelf, bijvoorbeeld deze nek is niet te breed. Niet te breed inderdaad. En ook De niet snaren gelakt. zitten er dicht op. Ja, precies. Dus daardoor kun je bepaalde akkoorden spelen dan fijner weg. Ja, klopt. Het is ook een stuk fijner spelen inderdaad dan bijvoorbeeld een gitaar met een wat bredere nek. Daar zoekt er een beetje naar. Ja. En deze gitaar heeft een hele duidelijke witte streep in het midden eigenlijk. Hoe zit dat dan? Heb je dan die gitaar gezien en hij zat binnen jouw stijl en je dacht, oh, die is heel erg mooi? Of was het de ene gitaar die goed voelde voor jou? Nou, dat is wel een leuk verhaal eigenlijk. Nou, ik was dus in Eindhoven bij een muziekwinkel. En ik was al bij een paar muziekwinkels geweest, maar ik had gewoon niet de gitaar gevonden die ik wilde. En ik was met mijn moeder en mijn zusje. En we wilden het bijna opgeven in die winkel. En toen zei mijn zusje van, oh, daar hangt nog een gitaar. En dat was niet deze. Maar dat was wel eentje die hier... Het was dezelfde gitaar, maar dan een andere gitaar, zeg maar. En toen heb ik die dus bespeeld. En dacht van, oh, dit is hem eigenlijk. Die sound die zocht ik. En hij speelde heel fijn. En toen kwam de verkoper aanzetten. Ja, ik heb nog wel een nieuw in de doos zitten. Dus ik pakte die doos. En toen haalde hij deze uit met zo'n streep. En van, ja, helemaal verkocht. Ja. Dat is van mij. Dat is echt heel erg uniek. Ja, klopt inderdaad. Heel tof. Ja, ik hou er enorm van mooie gitaren. Sowieso mooie instrumenten. Is Ja, echt, precies. Ik zelf ook inderdaad. Ja. Heb je ooit overwogen om nog een ander instrument naast gitaar of toetsen te spelen? Ik speel zelf ook een beetje ukulele. Niet heel goed of zo, maar gewoon... Ik ben ooit een keer, heb ik een ukulele gekocht, ging ik ermee verder. Maar voor de rest lijkt me heerlijk om viool te kunnen spelen of zo. Ja. Echt heel mooi, ja. Ken je Lindsay Sterling? Dat is een violiste. Ja, heerlijk. Die danst, die combineert op zo'n bijzondere manier haar muziek en haar lichaam om iets prachtigs te maken. Echt heel mooi. Het zijn zo'n creatieve dingen. Nu dat we het daarover hebben, heb jij zelf mensen, bekend of onbekend, waar jij door geïnspireerd raakt? Ik raak... Even kijken. Ik heb sowieso een band waar ik wel tegenop kijk, is Panic! At the Disco. Dat is wel een beetje buiten mijn stijl, maar dat is iets waar ik tegenop kijk. Verder mensen zoals Dodie of ook een andere band hier in Nederland, Wies. Daar kijk ik ook tegenop. Ja. Dat zijn wel Sterke vrouwen die hun eigen muziek maken. Heel tof. Hoe vind je dat net ging? Ik was heel zenuwachtig in het begin, maar het appte weg? Het appte wel een beetje weg. Na het afloop was ik nog steeds een beetje zenuwachtig, maar minder dan eerst. En ja, ik zat er wel in, dus ik vond het wel leuk om te doen. En ik had bij mijn inspelnummer het publiek mee laten zingen. Was ook wel leuk. Dat is altijd een hartveroveraar als je dat doet. Wil je nog iemand de groetjes doen nu dat je toch live op YouTube zit? Nou, ik wil graag de groetjes doen aan mijn moeder en mijn vriend die nu in de zaal zitten. Maar die kijkt ook vast strakjes terug. Ja, precies. Hoeveel zijn we ongeveer met videobas? Het is 2 uur dus. We zijn nu 1 uur en 24 minuten aan het streamen. Dan moet je dus op 1 uur en 24 minuten kun je dit terugkijken. Heel veel succes straks met de prijsuitreiking. Ik mag je nog een vraag stellen. Je mag gokken hoeveel spekjes hierin zitten. Oh jee. Doe een wilde gok. We zitten tot dusver totaal niet in de buurt van de hoeveelheid. En het beste liedje. Ja. Oké. Dat is lastig. Ik denk... Ik gok op... Ik ben heel slecht gokken. 700. 700. Ja? Schrijf het op.
En nog één laatste vraag, die best wel moeilijk is gebleken, hebben we net al gemerkt. Als ik aan jou vraag wat het allerbeste liedje aller tijden is, komt er dan meteen iets in je hoofd dat je denkt, oh ja, natuurlijk, dat. Want het is eigenlijk heel persoonlijk wat je het beste liedje aller tijden vindt. Klopt, ik heb er meerdere wel, die zo in me opkomen. Oké, wat is de derde die in je opkwam? De derde die me opkwam is Radiostilte van Wies. Ah ja. Ja, dat snap ik wel. Dat is een heel bijzonder nummer. Ja. Leuk. Ik vond het heel erg leuk je gesproken te hebben. Ik vond het ook leuk om er te zijn. Ja, ik wens je heel veel succes. Dankjewel. En veel plezier de rest van de dag nog. Er is nog genoeg te doen, dus je zult je vast vermaken. Yes. Je mag de microfoon op de bank leggen. Je gitaar mag weer terug de tas en dan mag je daar naar buiten. Top, is goed. Dankjewel. Applaus. Applaus. We moeten echt nog een manier vinden. Eigenlijk wil ik aan het einde van de dag zoveel mogelijk mensen daarachter hebben die dan applaus komen geven. Maar iedereen heeft het zo druk. Ja, dat kan. Kan heel heftig uitpakken. Ja, doe maar niet inderdaad. Nee, beter van niet. Ja, oh, en wil je een planeetje? Nee, een ufo'tje. Ja, is goed. Ze zijn heel zoet. Ze smelt op je tong toch, Bas? Je hebt ze net ook in gehad. Een soort die komt daar. Extreme hostie. Dankjewel. Veel plezier nog. Doei. Oh, welke LP heb je gekregen? Oh ja. Iets voor skiën. Ik heb, denk ik, Mag ik eens kijken? ik heb het vermoeden waar deze LP's vandaan komen. Begin thuis. Nederlandse skivereniging. Oef. Wat hebben we erop staan? Oh. Dat is een instructie voor hoe je skiet. Ja, 10 tips voor veilig skiën. Oh, Ik heb nog nooit prachtig. geskiet, maar... Veilig skiën is fijner skiën. Nou. Staat er ook nog op. Veel plezier met je skilessen dan. Dankjewel. Dag. Doei. Ik heb het gevoel dat ik weet waar die LP's vandaan komen. Ja, nog meer ASMR? Van wie dan? Ik denk misschien dat Jessie en Lea hun platencollectie op hebben geruimd thuis. Of Kevin, of Lars, of andere Bas. Er zijn heel veel mensen met flinke platencollecties. Ik ook thuis. Ah ja, wat is jouw lievelingsplaat die je thuis hebt? Zie je, nu snap je waarom dat die vraag van jou, wat de mooiste plaat ooit is. Dat is best Nummer lastig. Kiet de Pa van Jacques Brel. Oeh, diep. Vet. Dus zo moeilijk was die vraag niet. Charlie. Ja, voor de deelnemers blijkbaar En die wel. van jou? Mijn favoriete plaat is, denk ik, die van Harry Styles. Oh, Golden. Sign of the Times. Oh, die heb ik ook thuis. Met de grote roze broek Ja, erop. die heb ik ook thuis. Daar zitten gewoon zoveel goede nummers op. Of maar die heb ik op CD. Album van De Dijk. Ze hebben zo'n live album. Ik Ja. weet niet hoe die heet. Dat weet ik ook niet. Maar Even die is googlen. heel goed. De Dijk, live album. Ja, dat is ook vet. Ja, De Dijk, maar nee, Jacques Brel staat wel op één, denk ik. Paradiso. Live in Ja, Paradiso. die is ook goed. Nu dat we het over muziek hebben. Ja, laten we het Heb je over- Spotify op je telefoon? Ja. Oké. We kunnen het ook draaien op via de dingen. Ja, maar dan worden er misschien afgekeken. Ja. En het zou wel leuk zijn als mensen dit nog terug kunnen kijken. Ja, precies. Dus Dus sorry. dat Dat gaan we helaas niet doen. Maar ik kan wel even kijken. Dat kun je echt zien wat je meest geluisterde nummers op Spotify zijn. Oh, wil Denk je dat je zullen dat we weet van jezelf? Ja, nu weet ik het niet. Wacht, ik kijk heel even. Ik ben even op zoek naar waar we dat ook weer kunnen zien. Het Nee, dat grappige kan- is... Dat kun je heel wat. Je kunt ook je favoriete nummers van vorig jaar zien. Ja. Sowieso in die afspeellijst. Maar volgens mij Als kun je- er nu iemand meekijkt, ik heb geen idee, maar als je meekijkt, zoek in je Spotify-lijst op welk nummer jij het meest geluisterd hebt. Ooit. Eens kijken. Your mixes. Het grappige is dat ik heel stiekem en illegaal mijn Spotify samen deel met mijn man. Ja? Dus toen de playlist voorbij kwam met End of the Year, terugblikken, hadden we een hele vreemde playlist. Dat was een rare combinatie van nummers. Ik deel hem met pap en mam. Ah ja, dan Alleen, krijg je dat ik ook. heb hem echt wel een beetje gekoloniseerd. In Gekolonialiseerd. Ja, maar niet uit. Je hebt het... Meest geluisterde nummer van vorig jaar. Waar heb je dat nou gevonden? In de playlist van... Oké, even zoeken. Meest geluisterde nummer van vorig jaar. Chattanooga Choo Choo van Glenn Miller. Dat zegt me niks. Your Top Songs 2020. Oh ja. En dan komen de mannen van de techniek. Goedemiddag, mannen. Goedemiddag. Jouw topnummers van 2021. Ik heb hem gevonden. Kunnen we jullie helpen? Nee, kom even kijken. Hij zei niet helpen. Hij helemaal.
Oh, nee, jullie mogen wel even op de bank erbij komen zitten. We zijn nu live op YouTube. Ja, daar was ik er bang voor. Ja, dus... Maar jullie kunnen ook vanuit de zogenaamde coulissen even Nee, meekijken. ik vanuit de coulissen. Daar zitten wij heel erg goed. Dus, Oké, mijn topnummers van 2021. Ja? Careless Whisper Ja? van George Michael. Ja, ja. dat is... Ik weet niet... Ik heb hem niet als meest geluisterd. Dus ik denk dat mijn Bas hem dan als meest geluisterd heeft. Ja. Of Thriller van Michael Jackson. Oké. Maar ook... Ik ken deze nummers niet. Bij mij is het heel anders. Maar Save Your Tears van Ariana Grande in The Weeknd was ook een goed nummer. Parijs van Kenny B. Nee, weet je wat er gebeurd is met deze playlist? Met nieuwjaar hebben wij met een groepje, allemaal vrijwilligers bij Kunstbenden, hebben wij een groepje samen het nieuwjaar gevierd. En toen hebben we samen een Spotify-playlist gemaakt. En die hebben we gewoon 48 uur lang aan één stuk gedraaid. En als er maar 50 nummers op die lijst stonden, die kwamen te... Ja, dat is er... Ik heb hem per ongeluk gehackt. Volgens mij ben je gewoon een smoes. Ik ben echt Maar goed, gewoon ik ga er weer vandoor. iets uit Volgens mijn mij mouw is er schudden. weer een kandidaat. Ja. Dus ik ga de microfoon aan de kandidaat geven. Mag een groot applaus? Yay! Oh, we hebben mensen om applaus te geven. Wat een luxe. Dankjewel, heren. Hi, welkom. Hoi. Je mag wat dichter bij mij schuiven, zodat de camera je goed oppakt. Mijn kaartjes zijn helemaal door elkaar, dus ik ben benieuwd wie ik voor me heb zitten. Ik ben Anastasia. Dag Anastasia. Heb jij ook een podiumnaam? Of? Dat is Anastasia. Anastasia, oké. Heb ik een... Hey, yes, ik heb hem. Eens kijken. Singer-songwriter in de pophoek. Ja, dat klopt. Is dat ook de manier waarop jij jouw muziek meestal omschrijft? Zo ongeveer. Het is vooral popliedjes zijn meestal over liefde en zo. Maar ik probeer dan wel mijn eigen ervaring erin te stoppen. En soms ook maatschappelijke problemen. Oké. Hoe zorg je er dan voor dat een liedje niet te zwaar wordt? Is er een balans in te vinden of ben je dan nog mee aan het spelen? Dat is, ja. Ik ben er sowieso nog mee aan het spelen. Ik denk dat iedere artiest sowieso eigenlijk wel met hun liedjes probeert te spelen om wat meer te kunnen groeien. Maar ik denk dat het vooral ligt aan hoe je het overbrengt. Ja. Want hoe stond jij naar het podium? Had je spullen? Stond je er alleen? Ik stond alleen. Maar ik was met gitaar en daarna met piano. Oh, wauw. Dus ik probeer het altijd zo klein mogelijk te houden. Ja. En dat helpt er natuurlijk ook mee in de stemming en in de sfeer. Ja. Mooi hoor. Jouw lied gaat over een gevecht die je met jezelf hebt en twijfels hebt over of er iemand in de buurt zal zijn op momenten dat je in de put zit. Ik word daar zelf wel verdrietig van. Maar het is wel een mooi onderwerp. Zeker. Ja, ik denk dat dat een beetje tot stand is gekomen doordat een vriendin van mij zit zelf in die ervaring. En ik wou juist eigenlijk laten zien aan haar dat ik er wel voor haar ben. En ook al weet ze dat niet. Dus. Oh, dat is heel erg mooi. Is die vriendin vandaag mee? Ja, zij doet ook mee. Oh, wauw. Dat is gaaf. Ook muziek en ze doet ook mee in taal en expo. Jeetje, wat tof dat je dan elkaar zo kunt steunen op deze manier. Niet alleen via de muziek, maar ook zijn ervaring samen kunt delen. Mooi hoor. Je zei je hebt gitaar en toetsen. Die speel je niet tegelijkertijd? Nee. Je hebt het specifiek gekozen voor gitaar bij één nummer en voor toetsen bij een ander nummer. Hoe maak je zo'n keuze? Het nummer dat ik zelf geschreven had, dat had ik op de piano geschreven. En omdat het best een emotioneel nummer is, vond ik piano juist meer erbij passen. Want je kan iets meer spelen met qua dynamiek, zacht en zo. Dus emotie is veel makkelijker over te brengen op piano dan op gitaar. Oké. Ja. En je andere nummer had je dan wel op gitaar? Ja. En hoezo die dan niet op toetsen? Omdat ik ook gitaar wou spelen, dus ik wou hem op gitaar. Dat is een heel... We kunnen doen alsof alles rondom kunstenaars heel diepzinnig is. En soms is het gewoon omdat je er zin in hebt. Ja. Ik vind dat juist leuk. En je kunt natuurlijk je talent laten zien dan, dat je zowel gitaar als piano kunt doen. Ja, dat klopt. Als je nou een liedje gaat maken, zit je dan eerst diep na te denken over waar het over gaat en welke akkoorden je wil spelen? Of komt dat meer vanuit een andere plek? Ik denk dat ik gewoon begin met spelen. En daarna ga ik wat neurien. Daarna komt er echt tekst uit dat het echt gewoon algebra is. En uiteindelijk komt er een tekst uit, maar Mooi, er zit hoor. niet echt een specifiek. Het komt zoals het komt. Ja. Chic.
Hey, volgens mij heb je net bij muziek een LP meegekregen. Ja, Welke dat LP was dat? De top 40 van de jaren 80. Oh, dat is niet verkeerd. De jaren 80 had zo zijn muzikale momenten. Een leuk geschenkje om te ontvangen. Wat hè? Womack en Womack, Teardrops, ken je die? Nee, die ken ik niet. We zoeken hem straks wel op. Ja, oké. En ik heb nog één laatste vraag voor jou. Oh nee, nog 2 vragen. Eén vraag. Hoeveel spekjes zitten er in deze pot? Je mag een gok in het wilde doen. 856. 856. Als jij nou zo dicht mogelijk zit bij de hoeveelheid spekjes die Bas gisteren geteld heeft, dan win je een heel mooi prijzenpakket. Dus heel veel succes daarmee. Ik neem aan dat je de rest van de dag en avond blijft om straks ook de uitslagen en de winnaars te horen. Zeker. En is er nog iets waarvan je denkt, oh, daar heb ik echt heel veel zin om dat vanmiddag nog te doen? Just Dance. Just Dance, zeker. Je hoeft geen gigantisch mooie danser te zijn om bij kunstbenden te mogen dansen. Je kunt ook gewoon bij de Wii Just Dance spelen. Goed, heel erg bedankt dat je langs bent gekomen. Heel veel succes nog vandaag. Dankjewel. Jullie ook veel plezier nog met de rest van de interviews. Dankjewel, dat gaat zeker lukken. Je mag de microfoon neerzetten en dan komen de volgende. Maar die gaan eerst voor jou klappen. Je mag daar de deur uit en rechtsaf en dan kom je weer bij alle andere mensen terecht. Dankjewel. Kom erbij. Sophie en Gertjan. Ik ga op zoek. Oké. Eigenlijk had Bas aan mij gevraagd, kan ik die straks interviewen? Dus we gaan gewoon even wisselen. Ja joh. En terwijl wij wisselen mag je de microfoon pakken en jezelf even voorstellen. En de microfoon mag je best dicht bij je mond houden. Hallo. Ja, geef me een momentje. Ja, ik zit goed. Ik zit goed. Hallo, ik ben Sophie. Ik ben 17. Ja, dit ben ik. Ik hou van theater. En ik ben Gertjan, ik ben net als Sophie ook 17 en ik hou ook van theater. En hier zitten we weer, bij Bas. En ze zitten hier bij mij op de bank. Wat leuk dat jullie er zijn, jongens. Gefeliciteerd, zie ik. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja, gisteren was het feest. Maar, dus je bent eigenlijk te laat. En niet uitgenodigd. Oei, ja. Hoe ging het, jongens? Oh, nu krijg ik hem. Ja, dat is ik moet zeggen, we hebben ooit een betere voorstelling gehad. Maar het ging ook niet slecht. Nee, absoluut niet. Het was niet tot het dramatisch ging, maar we hebben een paar puntjes waar je dan zelf tegenaan kijkt. Waarvan je denkt van, dat ging tijdens het repeteren soms iets lekkerder of zo. Maar we kunnen al met al wel tevreden zijn. Gelukkig, daar gaat het om. Even kijken, ik heb jullie hier comedy. Vorig jaar hadden jullie een persconferentie, kan ik me nog herinneren. Absoluut. De stiltecoupé. Vertel, neem ons mee. Nou, de stiltecoupé, ja, het is heel anders dan vorig jaar. We wilden heel graag iets met muziek doen. Sophie kwam al een week na Kunstbende 2021 van, zullen we iets met muziek doen volgend jaar? Dus dat deden we. En toen stond ik me lekker in te zeepen in de douche. En toen dacht ik op een gegeven moment, da. En dat melodietje, dat gaf de inspiratie voor een hele tekst en een hele scène. Da. Ja, da. Ja. Ja, En vanuit... Ja, en toen ben ik dus een paar keer met de trein gegaan om te gaan kijken hoe mensen bewegen in de trein. Heel erg geanalyseerd wat er allemaal gebeurt in een trein. En dat hebben we samengevoegd tot één grote scène. Ja. Wat vet, ik hoorde laatst op de radio dat er iemand in de stiltecoupé zat. Bij iemand die telefonisch zijn relatie probeerde te beëindigen. En er halverwege ook achter kwam dat ze het zelf toch ook niet wilde. Ja, maar ik zat laatst in de trein en toen was er, het was oprecht in een stiltecoupé. En er was een meneer en die zei oprecht gewoon aan de telefoon, nee, je bent toch niet zwanger, want dan kan ik het nu niet uitmaken. Je hoorde ook echt zo'n in de trein. Ja. Op zich is dat... Dat is minder. Ja, dat is minder. Dat maar is... je maakt dat mee in de trein. Ja, maar dat is... Ik zit iedere dag in de trein naar school en dat is... Ja. Een avontuur. Een avontuur, precies. Zeker. Wat zijn eigenlijk de prijzen bij theater? Ik heb echt geen idee. Jullie weten dat wel. Ja, ik had het wel even bekeken. Zo'n bord met eerste prijs erop.
Ja, dat Dat wil is je natuurlijk eigenlijk het natuurlijk. mooiste. En natuurlijk naar Amsterdam, weet je, daarvoor. Ja. Maar we gaan naar Pinkpop één Ja, dag, ja, heb ik ja, gelezen. ja. We krijgen van die zo theatertickets voor bij de AC Cultuurfabriek, had ik ook Ja. gelezen. Oh, Een ja. uur coaching bij Toneelgroep Maastricht. Oh, vet. En dat waren de dingen die ik onthouden heb. Ja, en nog veel meer. Absoluut. Dus dat is, daar gaan jullie voor. Ja, tuurlijk. Ja, als je nou dat niet gezegd had, was eigenlijk ook heel raar. Heel triest. Maar om heel eerlijk te zijn, hebben wij niet, tenminste, ik heb niet heel erg naar de prijzen gekeken, want wij waren vooral bezig met de act. Sophie, stop. Iedereen weet dat je het voor die plek in Amsterdam doet. Dus het hoeft eigenlijk niet. Je had het niet hoeven zeggen. Maar goed, Maar ik moet wel zeggen, de prijzen daaromheen heb ik niet bekeken. Ja, tuurlijk doen we het voor je Amsterdam. doet het voor maar- Amsterdam. Maar, Nee, je doet het voor Limburg, maar... de rest is Ja. mooi meegenomen. Nee, ja, oké. Maar je hebt 2 weken terug, 3 weken terug, Ja, zo ongeveer. je eigen voorstelling gespeeld. Dat klopt. Zelf gemaakt, zelf voor je... Ja, ik wilde eigenlijk altijd al een voorstelling zelf maken. Omdat, ja, je acteert heel veel. Maar ik had nog nooit geregisseerd. En ik dacht, dat moet ik ook een keer doen. Om te kijken of ik dat misschien wel heel erg leuk vind. Dus zo is het hele idee ontstaan. En toen heb ik gevraagd wie allemaal mee wil doen. Uiteindelijk heb ik een groep van 12 mensen gehad. En daar heb ik een hele voorstelling mee opgezet. Allemaal mensen vanuit mijn leeftijd. Nou ja, het begint bij 12, het eindigt bij 19. Ja, Zo ik ken tussen een van die, de... Iemand zit bij mij op school. Nou, top. Ja, en ik heb ook zelf meegespeeld uiteindelijk. En Gertjan heeft even op het laatste moment ingevallen, want iemand zat ziek thuis. Dus toen moest hij nog even komen. Opgebeld. Gertjan, alsjeblieft, kom. Redder. Ja. Dat moet je, hè? Ja. Precies. Nou, wat ja, leuk. dat was best wel een succes. Nou, top. Super. En dan, leuk. We hebben nog even een korte vraag voor jullie. Ja, vorig jaar hebben jullie ook geraden. Ja, ik zat niet niet bij gelukt toen. Nee, klopt. Jammer. Dit jaar nieuwe spekjes, maar ook veel kleinere spekjes. Vraag is, weet jij hoeveel spekjes, weten jullie, hoeveel spekjes hierin zitten? Als je het nou goed hebt of heel dicht in de buurt zit, maak je kans op een waanzinnig kunstbandepakket. Ja, dat weet ik wel. Jij hebt ze moeten tellen, hè? Ik heb ze allemaal geteld. Ik weet hoeveel het er zijn. Dan zijn het er... Het zijn er meer dan 3. Ja, dat geloof ik wel. Meer ga ik niet zeggen. 634. Ja, dat schrijven we op. Sophie, heb jij nog een... Ja, jullie moeten het eigenlijk wel eens worden, hè? Want we gaan niet 2 keer spelen, hè? Dat is meer... dan Ja, dan ben je maar met mij eens, want dit is gewoon goed, hoor. Wat zei je nou? 632, als ik me niet vergis. 34, oh. 33 van maken? 31. Oké, 631. Oké, daar wordt voor gespeeld. Prima, we schrijven het op. Dankjewel. Dankjewel, Bas. Jij bedankt. We zien jullie hopelijk op het podium straks. Dat gaan we allemaal zien. We duimen voor jullie, maar goed, we duimen voor iedereen hier in de green room. Dus willen jullie nog een ufootje? Ja, dat is goed. Ja. Dankjewel. Neem er lekker eentje mee en geniet ervan. Komt goed. Van deze prachtige kunstbijdrage. Mag een groot applaus voor Sophia Janus. En dan staat de volgende... Ja, jullie mogen gaan. Ja, kijk eens ja, aan. ja. En dan staat de volgende groep alweer te popelen om hier bij mij op de bank neer te struinen. Hoe heet deze groep? Weten we dat? Oké. Ik check even het kaartje. Jongens. Ja, jongens, ik kan het kaartje niet vinden, dus het... Geen idee. Ik ga het gewoon zonder kaartjes doen, dus dan weet ik niks over jullie. Dus dan moeten jullie me alles vertellen. Wie zijn jullie en waar komen jullie vandaan? Nou, ik ben Maya en ik ben 17 jaar en ik kom uit Heerlen. En ik ben een van de regisseurs en de maker van Jonge Entertainment. Ja, en ik ben ook jarig, ik ben ook 17. Ik kom dan uit Schinnen en ik ben ook de regisseur en eigenlijk ook medeoprichter van Your Own Entertainment. Dus, Leuk, leuk. En Your Own Entertainment? Your Own Entertainment, ja, dat is eigenlijk ontstaan uit... We zijn ooit begonnen met een productie. En we hadden nog geen groepsnaam. En ik kwam heel leuk op het idee van, we gaan gewoon random in een of andere random groepsapp zetten. Wat voor naam gaan we nou doen? En iemand kwam zo, ja, Your Own Entertainment. Ik weet niet, dat klinkt wel vet. Ja, het klinkt zeker vet. En toen dachten wij, nou, dat wordt hem. En sindsdien staan wij gewoon bekend als Your Own Entertainment eigenlijk. En wat hebben jullie vandaag gedaan? We hebben Chicago gedaan. We hebben Celblok Tango hebben performed. Ja, met onze 6 andere leuke medekandidaten.
En ja, we wilden eigenlijk een goed pakkend musicalnummer laten zien om een beetje bekendheid te maken en te laten zien wie Your Own Entertainment is. Dus jullie doen musicals. Ja. Leuk. Wie wil de rest ook? Wat is je favoriete musical? Wicked. Ja, we gaan even het rondje af. Wat is jouw favoriete musical? Mijn favoriete musical is Annie. Annie. Mijn favoriete musical is Heathers. Ja, en ik ben het ermee eens. Heathers. Hamilton, definitely. The Phantom of the Opera. Oké. Dat is ook een nummer van Iron Maiden trouwens. Ken je hem, Charlie? Nee, ik ken hem niet. Oh, ja, jammer. Moest je een keer opzoeken. Het is wel heftig, maar het is wel... Alleen als jij Hamilton opzoekt, het hele album in de juiste volgorde lijst. Hamilton. Ja, Hamilton. Ja? Doe het. Ik heb hem nog nooit gezien. Moet ik hem kijken? Ja, Plus kan je hem vinden. Oké. Dan ga ik hem kijken. En welke stijl is jullie dans? Ja, meer jazz gericht. Ja. Jazz. En dan, wat voor jazz? Van die uptempo jazz of van die Miles Davis-achtig? Ja. Cool. En het ging goed net? Ja, alleen de muziek stond een beetje zacht, dus we konden zeg maar niet heel goed horen wat precies de timing was. Dus dat was Oké. een beetje- Er werden een paar dingen op het laatste moment Beetje geregeld, jammer. omdat er dingen fout waren gegaan. Dus het was maar allemaal een beetje op het laatste moment. volgens Maar mij- het ging verder echt helemaal goed. Nou, top. Maar daar kan de jury wel doorheen prikken. Dus dat komt helemaal goed. Ik heb er alle vertrouwen in. We hebben nog een leuke vraag voor jullie. Jullie kunnen kans maken op een waanzinnig kunstbendepakket. Als jullie raden hoeveel spekjes er in deze pot zitten. Dus ik zeg, overleg even met elkaar. Ik schat toch wel meer dan 600. Oh, weer in sync. Veel meer, jongen. Meer nog wel. 672, ik weet niet waarom, kom er maar op. Ja, ik doe 672. 672, daar spelen jullie voor. Nou, top. Nog een ufootje. Altijd lekker. Die smelten op je tong. Dat zei jij net, Charlie, maar het is echt zo. Het is waanzinnig. Nee? Ik weet wel niet. Ja. Even- Ja, niet de hele pot, hè? Ja, we nemen hem mee naar huis. Yes, super. Nou, dankjewel. Nog één vraagje. Chiara, wat is het beste nummer ooit gemaakt? Het beste nummer ooit gemaakt? Dan denk ik toch dat dat de snelste rap is van Hamilton. Even kijken, hoe heet die? Guns and Ships. Oké. Het beste nummer ooit gemaakt. Oké, nou, dankjewel. De rest, gaan we ook even de rest af. Dat is ook leuk. Beste nummer ooit? Oké, dit is Dead Girl Walking van Heathers. Ik denk Me and the Sky van Come From Away. Ik vind On My Own van Les Miserables. Als wij niets doen van Soldaat van Oranje. Ja, ik vind eigenlijk heel veel nummers echt mooi. Maar ik vind de keuze van Maya vind ik toch wel ook wel, ja, het mee Pakkend, eens. hè? Ja, Oké. heel erg pakkend. Ja, Nou, dan dankjewel. Ik wens je nog een hele fijne dag. Hetzelfde. Veel succes en misschien zien we jullie straks op het podium. We duimen voor jullie. Nog een groot applaus. Yes, dankjewel. Dankjewel. Ik zou zeggen, ja, dankjewel. En geniet ervan. Bedankt. Yes. En er staat... Sneller? Veel sneller. We gaan... Oh, er staat een rij. Soms heb je niemand, soms heb je ze allemaal. Yes, en dan komt de volgende. Ik ben heel benieuwd. Ik kom ook even mijn telefoon pakken, want Oh ja, volgens wil mij jij- horen wil- ze, hier, zo horen wij wat er hiernaast gebeurt. Wil jij... Nee? Oh, oké. Nee, dat is goed, dat is goed. Hallo, wacht, deze is voor jou. Ik heb geen idee wie je bent. Nou, ik ben Luca André, ik ben 13 jaar oud en ik kom uit Maastricht. Oké, en in welke categorie heb je meegedaan? Ik heb meegedaan aan muziek, Oh, dus je hebt gezongen net? Of wat heb gezongen je met gedaan? gitaar. Wat vet, wat vet. Welk nummer heb je gedaan? Eigen Ik heb 2 eigen nummers, Luna en Create When Time Allows. Luna? Luna. Ja, heb je een vriendin? Of Nee, dat is, Oh. dus zo heet mijn zus. Oh. En het verhaal daarachter is eigenlijk dat zij is ziek en daardoor gaan veel mensen over haar vooroordelen. En met dat nummer probeer ik eigenlijk een boodschap uit te brengen van doe dat nou gewoon niet. Oké. En dat andere nummer, hoe heette die? Create When Time Allows. En waar gaat dat nummer over? Nou, dat is gebaseerd op het overlijden van dierbaren. Die zijn overleden en ik probeer eigenlijk de boodschap uit te brengen. Maak en creëer zoveel mogelijk in het leven. Maak er een mooie schilderij van, want wie weet slaat het noodlot toe. En ik heb dat ook opgedragen aan een van die overleden mensen. Pluk de dag. Zeker weten. Maak er wat van. Zeker Ja. weten. Maak jij er iedere dag een feestje van? Ik probeer het zo goed mogelijk te maken, ja. Ja, helpt muziek je daarin? Ja, zeker. Het is mijn passie en dat doe ik gewoon heel graag. Ja, en wat is dan een nummer waar je echt blij van wordt?
Gewoon een nummer van ook anderen? Ja, je eigen nummer kan natuurlijk ook. Maar... Ja, dan als eerste de eigen nummers, maar als het om iemand anders gaat, zou ik zeggen Bohemian Rhapsody van Queen. Ja, dus is het ook het beste nummer ooit gemaakt volgens jou? Ja, vind ik ook. Ja, dus die nummer 1 in de top 2000, Ja, dat precies. moet gewoon altijd zo blijven. Dat moet gewoon blijven, ja. Bohemian, je bent de tweede al, dus uit de peilingen tot nu toe, Charlie, blijkt dat Bohemian Rhapsody toch gewoon nog steeds het meest gekozen beste nummer ooit is. Dus we houden het bij. Zeker. We hebben nog een hele leuke vraag voor je. Oké. We hebben hier een pot met spekjes staan. Als jij kunt raden hoeveel spekjes er in deze pot zitten, maak je kans op een gigantisch vet kunstbendepakket. Oké. Dus ik zou zeggen, doe een gokje. Hoeveel spekjes denk jij dat hierin zitten? Ik ga gewoon gokken. 692. 692. Charlie, schrijf het op. Oh, oké. Yes. Yes. Luca. Luca. Nou, top. Super bedankt. Geen probleem. Ja, heel veel succes. Dus ik zou zeggen, ga lekker kijken. Zou ik zeker. Ze breken de tent af volgens mij hiernaast. Dus ik zou Ik hoor zeggen, het ook al, ga het niet missen en geniet ervan. Yes. Dankjewel. En dan mag je Dankjewel. de microfoon weer aan mij geven. En dan nog één keer een groot applaus voor Luca. Yes. Dan mag je weer die kant op lopen. Dankjewel. Volgens mij komt Floris daar aan. Ja. Ja, dat is, ik wou zeggen dat is lang geleden, maar dat is vorig jaar. Ja, vorig jaar geweest, ja. Ja, weer meedoen aan taal dit jaar? Nee, ik ben naar theater gegaan. Theater? Oh, wat leuk. Je matcht trouwens wel heel goed met de bank. Je gaat er bijna in op. Je gaat er bijna in op. Ja, een ander boek had ik niet. Nou ja, Dat is jammer. het ziet er in ieder geval top uit. Maar volgens mij wist je dit gewoon. Je moet je ja zeggen. Ja, een beetje. Oké. Wat heb je net gedaan op het podium? Ik heb, ja, dat vraag ik mezelf nog steeds dagelijks af. Maar ik heb zeg maar een soort, dus het was een monoloog. En het voordeel aan een monoloog is in je eentje doen, is dat je elk moment nog kan veranderen wat je wil gaan doen. Zo ook vanochtend heb ik ingevuld de mist die buiten was. Dat heb ik er weer in verwerkt. Wat heb je anders gedaan dan? Nou, ik heb gewoon een soort metafoor erbij gepakt vanaf de mist in de tekst. Oké. Dus als in zeg maar dat je gewoon zeg maar, je hebt een snelweg, als dat in je levensweg is. En je hebt dan die mist, het is gewoon dat je gewoon eigenlijk gewoon, het leven is eigenlijk onvoorspelbaar, dat je gewoon staat daar van ja, ik zie 5 meter voor me, 5 meter achter me. En ineens maar komt er zie een ik niet. boom. Ja. Ja, precies. En dan kijk je op het eind af, krijg je op het eind zeg maar naar een bocht die je gewoon eigenlijk niet ziet, waar je gewoon niet weet wat er vandaan komt. De verloren kleding, want je moet bijvoorbeeld het leven en de dood met een tikje luchtigheid pakken eigenlijk. Wat voor monoloog? Ja, zoals ik zeg, dus met gewoon een beetje het leven in perspectief zetten. Dat je gewoon kijkt van ja, het leven is lang, groot, depressieve boel, maar je moet er niet hoe zeg je dat, te diep in zitten of zo. Dus eigenlijk had je ook mee kunnen doen aan taal met die monoloog. Ja, had gekund, maar ik heb een beetje een... Je hebt het aangekleed. Ja, een beetje en dan, letterlijk. Ja, letterlijk Want, aangekleed. want bij taal gaat het puur om de teksten. Ja. En het is dus... En ja, dit had dan geen effect bij taal. Ja, oké. Dat vind ik wel grappig. Nou, wat leuk. En je doet niet mee, want vorig jaar deed je... Taal. Wel taal Ja. en geen theater. En nu doe je theater en geen taal. Ja, precies. En volgend jaar is het weer andersom. Of volgend jaar ga je muziek doen? Volgend jaar mag ik niet meer meedoen helaas. Oh, Ik ben 18. wat jammer. Ja, ik vind het echt wel heel jammer. Ja, maar dan is er eigenlijk nog iets anders. Dat weet Charlie misschien wel. Ja, ik weet alleen niet meer hoe het heet. Er zijn nog meer dingen. Als je bij Pop in Limburg gaat kijken, die weten precies wat allemaal mogelijk is na kunstband. Ja, dus moet je bij nice. Pop in Limburg gaan kijken en dan hoor je alles wat je nog moet weten. Dankjewel, daarna. dank je. Dus misschien dan zien we je volgend jaar ergens anders. En je kunt natuurlijk altijd vrijwilliger worden. Dat precies, ik zal over laten denken al. Ja, Misschien dan- ja, we hebben altijd freelancers nodig. Dus, nou, top. Ja, ik zou- Floris, nog één vraag. De pot met spekjes. Vorig jaar is het je niet gelukt. Ik zat er 5 vanaf. Echt? Ja. Oh. En een vriend van me is er vandoor gegaan met de prijs. Oeh, ja. Nou, we vragen aan jou eens, hoeveel Ja. zijn het er? Het zijn er wel heel veel kleine. Ja, het zijn heel veel Het zijn kleine. echt heel veel kleine. 777. 777? Ja, correct. Oké. Nou, dat vind ik helemaal goed. Hier mag je nog een lekkere UFO mee naar huis UFO nemen. mee naar huis. Sjaan, wil je ook nog een lekkere UFO? Ja, kom maar even. Een van de geweldige, een van de 60 freewanters die hier rondlopen. Daar mag ook voor geklapt worden. Ja, alsjeblieft. Nou, Floris, dankjewel. Je mag de mic weer aan mij geven. En ik denk dat Charlie even deze kant op komt, of niet? Oh, we pakken een pauze. Nou, dan zien we jullie zo meteen weer. Dag.
Ja, we zijn weer terug. En terwijl dat Bas even wat te drinken is gaan halen en wat te eten is gaan halen, je kunt niet op ufo'tjes leven, heb ik een deelnemer gevonden. Hoe heet jij? Ik ben Anouk. Dag Anouk, ik ga even je kaartje opzoeken. Eens kijken wat ze over jou hebben opgeschreven. The Girl with Fire. Vet. Ja, was echt heel leuk om te doen. Ja, is dat de naam van jouw nummer? Ja. Zo, dan moet je ook echt wel wat vuur op het podium brengen, Ja, toch? ik heb veel distortion, veel geschreeuwd. Dat hoor je ook een beetje. Maar... Dat is niet erg. Daar hebben we een microfoon voor, die vangt het lekker allemaal op. Je speelde een eigen nummer en een cover. De cover What's Up. Die zou ik gaan spelen. Maar? Toen stond ik vanochtend op en ik was heel impulsief. Ik denk, ik moet Led Zeppelin spelen. Dus ik heb met de audio Led Zeppelin gedaan en dan Whole Lotta Love. Gaaf, joh. Dat is heel vet om te doen nog een keer. Ja. Ja. En dat is echt hartstikke impulsief om gewoon te beslissen, dat gaan we nu gewoon doen. Ja. Was je niet in twijfel erover? Waarom voelde dat zo goed vanochtend? Ja, ik had gisteren een optreden met mijn band en toen deden we dat nummer ook. En ja, het was zo vet en ik denk, shit, ik moet die eigenlijk gewoon gaan doen. Want dan kan ik laten zien dat ik ook kan rocken, zeg maar, zonder gitaar erbij en zo. Heel gaaf. Alleen ja, je stem die heeft het dan nu wel. Ja, ik was al laten hees, duren. nu is het helemaal heftig. Weet je, het leven van een muzikant. Ja, precies. Het mag. Even kijken, en je eigen nummer. Je zou zelf iets vertellen over je eigen nummer. Ja. Dan mag je het nu nog een keer doen. Ik ga het proberen. Hou het kort voor je stem. Ja, ik heb dit nummer geschreven omdat ik, vooral op school, dan ben ik heel snel boos en zo. En altijd gedachten of zo, weet je wel. Ja, en ik ben the girl with fire. Altijd snel boos of impulsief. Of ik wil altijd leidend zijn en zo. Eigenlijk over mezelf een beetje geschreven dan. Ja. En dat heb je in dat nummer heb je er allemaal een plek kunnen geven. Ja, gewoon, ja. En als je dan dat nummer zingt, voelt het dan ook alsof je dat gewoon, alsof je er iets mee doet? Ja, eigenlijk wel, omdat er ook zo'n uithaal zit. En het is net zo, ja, alsof je het uitkotste van... Ja, zo voelt dat wel altijd. Nou, mooi. En dan komt het echt vanuit je tenen. Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik hoop bij de rest ook. We hebben het gehoord. Wij vonden het heel vet. Ja, gelukkig. Dus, was het zo hard? Ja. Dat was Anouk. Ja. Dat hoor je nu ook aan de stem. Ja. Want jij zei net, je was gisteren met je band aan het spelen, maar nu sta je er alleen op het podium. Hoezo heb je dan vandaag geen band eromheen? Mijn bandleven zijn 19 en 20, dus dat, dat is helaas. jammer. Voelt dat anders om alleen op het podium te staan of om samen met een band te staan? Wat is daar echt het grootste verschil tussen, zeg maar? Ja, met een band ben je toch samen aan iets aan het werken en dan kun je ook naar elkaar toe lopen en zo. En dan, ja, ik vind het zelf iets minder als singer-songwriter, maar ook altijd heel leuk om te doen natuurlijk. Het heeft zijn voordelen en zijn nadelen. Precies. Ja. Wat vind je wel echt heel erg leuk aan singer-songwriter stukje? Ja. Of mis je gewoon eigenlijk echt je band? Ik mis eigenlijk echt mijn band. Ja, sorry, ik heb eigenlijk geen maar dat is toch voorbeeld niet van. erg? Want je bent nu zelf 18? Ik ben nog 17, dus ik Oké, word 18 bijna. Je mag nog even meedoen dus. Ja. Maar je bent niet. Wat? Maar je bent niet. Hebben ze geen jongere broertjes of zusjes die met jou mee kunnen spelen? Toevallig niet die muziek maken, dat is wel jammer. Maar... Oh, dat is wel handig dat ze Ja. nog muziek maken. Ja, dat is jammer. Hey, ik mag je een paar dingen vragen. En het eerste is, die LP die naast jou ligt, die heb je net cadeau gekregen. Ja. Welke LP is dat? Ik dacht, even, van Pink Floyd volgens mij was het, ja. Oh ja, echt? Ja. Ah, dat is wel tof. Ja, ik weet niet hoe die heet, er staat niet voorop. Het is echt gewoon een... dat ligt op mijn neus, maar het is een oor. Welke is het, Bas? Ik ken hem, maar ik weet niet hoe die heet. Nou, zoek het eens op. We're googling it right now. Ja. Ja, dat was een heel erg leuk geschenkje. Ja, maar als je nou één LP op de hele wereld zou mogen hebben, welke LP zou je dan het allerliefst hebben? Een andere vorm van de vraag, wat is het vetste nummer ooit? Ja, ik denk iets van Foo Fighters of zo, of Nirvana. Ik vind allebei heel vet. Ja. Ja, man. Oh nee, niet vertellen nu. Nee. Maar hoe dan ook, Dave Grohl is een baas. Of het nou Nirvana is of de Foo Fighters. Absoluut. Zeker. Heb je het gevonden? Medal. Oh ja, dat zei hij net, ja. Ja, nu weet ik het weer. Ja. Leuk. Nog even een plaatspeler halen. Dat wilde ik net vragen. Een beetje lastig zonder plaatspeler, maar maakt niet uit. Wij ook sowieso wel halen, dus ja. We gaan ervoor. Nou, over een paar weekjes, Koningsdag op de markt, vind je vast een plaatspeler. Hey, zou jij meegaan dit jaar op zomertour met kunstbende? Heb je dat ooit gedaan? Ik heb het 1 keer gedaan, maar dat is zo met corona, dus dat was... dat is wat anders. Ik heb het er nooit echt meegemaakt, zeg maar. Oh, maar dit jaar ga je wel mee? Ja, volgens mij kan dat nog. Als ik, Zeker. Ik word 18, maar... Ah, jawel. En anders maak ik een uitzondering. Absoluut, Maakt mij niet uit. Moet kunnen. Het is gezellig en vet. Daar doen we het voor. Ja. Hey, mijn laatste vraag aan jou vandaag. Voor de kunstbende merch prijspakket, hoeveel spekjes zitten er in deze vaas? Zo. 678
678. Lekker veel. Heb jij de pen daar? Of heb ik hem per ongeluk meegenomen? Nou, bijna. 678. Nou, wie weet, als je er dichtstbij zit, dan ontvang je een leuk merchpakket. Hey, ben je vandaag nog wat leuks van plan hier in het theater? Ja, ik ga natuurlijk allemaal mensen supporten van de muziek. En eten. Eten, goed idee. Ik zie dat Heel veel Bas net eten. broodjes heeft meegenomen, dus wij gaan ook zo meteen eten. Ja, heel erg bedankt. Ik vond het heel gezellig dat je er was. Ik ook. En dan, dan zal zo meteen de volgende artiest eraan komen. En mag je mij de microfoon geven? Ja. En door die... Oh, ja. Ja, ik kom deze kant. Oh ja, en dan ga ik even eten. Dankjewel, Anouk. Tot de volgende keer. Geniet ervan. Doei. Doeg. Nou, wil je broodje? Ja, lekker. Ik heb lunch meegenomen. Wat, Oh, en alle bounties gejat? Bijna alle... Nee, grapje. Dat is moeilijk. Er was er nog eentje over. Er lagen alleen maar bounties. Want de rest Oh, heeft echt? iedereen al weg. Zo lekker. Vind je bounties ook Ja, leuk? man. Ja. Nou, hartstikke Dus ik lekker. leg ze hier neer. Ik zet mijn microfoon uit, want niemand wil de ASMR van mij die in het smek is. Maar zullen we even verder gaan met die... wacht, ik pak heel even mijn telefoon. Kunnen we even verder met dat kletsen over de meest geluisterde nummers? Oh, wil je jouw telefoon ook? Oh, wacht, deze was van Anouk. Wacht, die moet ik nog even teruggeven. Ik herhaal het voor de 7e keer. Kunstbende. En dat was Anouk zojuist. De hele dag door lopen er dus verschillende acts hier in en uit als zij klaar zijn met hun optreden. En dan komen ze bij ons even napraten over hoe het gegaan is. Als je mijn telefoon nou ook meteen even pakt, dan kunnen we vergelijken. Op de achtergrond hoor je heel veel. Hoeveel minuten had ik geluisterd? Best veel. Maar de meiden van... oh wacht, je krijgt je microfoon terug en dan zet ik die voor mij gewoon weer aan. De meiden van Chicago, die Chicago net hadden gedaan, die hadden het over Hamilton. En dan wilde ik eigenlijk ook nog zeggen, jouw topnummers 2020 bij mij was... nee, 2019, excuses. Nou, waar is die nou? Daar. Your Top Songs 2020. Op de eerste tot en met de 20e plek ongeveer, alleen maar Hamilton. Ja, ik heb gewoon de plaat opnieuw en opnieuw en opnieuw en opnieuw geluisterd. Het is ook gewoon een hele goede plaat. Ja. De deur gaat open en er komen twee hele gezellige, iets wat nerveus uitziende deelnemers. Ja, ik ga weer. Die komen bij ons op de bank. Ja, deze is voor jullie, alsjeblieft. Neem wel een broodje mee. Neem je broodje mee. Ik wil deze. Kom zitten. Ja. Wie zijn jullie? Ik ben Teuntje. Ja, ik ben Kenza. Dag Tuntje en Kenza, wat leuk. Ik ga even op zoek naar jullie blaadje gevonden. Jullie hebben net een toneelscène gedaan. Jullie komen echt net van het podium af als het goed is. Ja. Hoe was het? Ja, het was wel echt heel erg leuk om te doen. Ja, zeker, we hadden nog niet zo heel vaak kunnen oefenen. En ook met alle spullen erbij. Dus het was wel echt heel leuk om het zo te doen met een publiek. Ja, ik vond het wel heel erg leuk. Ah, tof. Je mag de microfoon iets dichter bij je mond houden, zodat hij hem goed oppakt. Dat is altijd wel even wennen met zo'n handmicrofoon. Hè? Want waar ging jullie toneelscène over? Ja, we hadden het eigenlijk, zeg maar, de scène zelf was gewoon een gesprek tussen ons. Zoals we die vaker zo ook wel hebben. En eigenlijk wat erachter zat was meer, ja, we zijn nu ook aan het kijken wat we met ons leven gaan doen en zo. En je vleugels uit aan het spreiden. Ja, eigenlijk het vinden van je plek op de wereld. Ah, gaaf. Want hoe oud zijn jullie? 17. Ja, dan ga je nu echt een beetje ontdekken wat is er verder buiten wat ik nu doe. Ja, dat is spannend, toch? Ja, het kan wel... Het kan wel af en toe inderdaad wel een moeilijke keuze zijn van inderdaad wat ga ik doen later of wat wil ik nu doen. Ja, dus het kan wel af en toe dat je denkt, waar brengt de toekomst mij heen, zeg maar. En dan ook als je met z'n tweeën daarover hebt in een privésfeer, dan is dat een heel ander gesprek dan wanneer je dat op het podium doet, toch? Of hebben jullie echt gewoon heel open en bloot dat gesprek naar op het podium gevoerd? Ja, ik denk het wel. Wel zeg maar een iets andere, ja, een theatrale Mhm. bron. Maar ja, we hebben wel vaker zo'n gesprekken gewoon over van alles en dan worden dat later en dan... Ja, zo'n 2 uur in de nacht gesprekken. Ja, ja, dat is eigenlijk gewoon deze scène. Dus ik denk ook dat gewoon heel veel mensen zich er ook wel in kunnen herkennen. Ja. Dus ja, dat eigenlijk. Wat hopen jullie nou van de juryleden van vandaag te horen? Ja, ik ben zelf gewoon, ja, ik weet niet, ik ben gewoon heel benieuwd wat ze ervan vonden, gewoon hoe het ook, ja, ook qua
dramatiserend op dat vlak. Ja, ik hoop dat het gelukt is om de sfeer over te brengen die we heel graag over wilden brengen. Want het is eigenlijk heel intiem, zo'n gesprek. Dus het is heel klein op het podium. Ja, daarom hebben we er ook voor gekozen om echt met onze benen nog over de rand van het podium te bungelen en het eigenlijk heel klein te maken. Zo elimineer je zo'n 90% van het podium achter je en focus je op dat grote moment vooraan. Ja, dat het eigenlijk gewoon, dat het publiek ook heel dichtbij komt, dat het gewoon eigenlijk heel intiem en zo van een sfeertje. We hebben ook een bepaald licht nog zelf meegenomen, dat het een soort van oranje avondlicht. Dus dan om echt zeg maar een sfeer neer te zetten van ik hoor bij dit gesprek, zeg maar. Ik zit hier echt naast en bij. Dus dat zou ook echt een groot compliment zijn als ze dat zo eruit hebben weten te pakken. Ja. Gaaf hoor. Even kijken. Er staat op mijn blaadje nog gans. Ja, zo heet onze scène. Ah, ik dacht al, wie weet heb je een gans meegenomen. Het had gekund, er zijn gekkere dingen bij Kunstbende gebeurd. Is het de allereerste keer dat jullie meegedaan hebben in Kunstbende? Voor mij wel. Ja, en ik doe echt al... ik heb eerst heel lang met dans meegedaan. En vorig jaar voor het eerst met theater. Dus ja. Dat is een heel ander soort optreden dan dans of theater. Ja, dus inderdaad ook wel heel anders qua voorbereiding. En dat alles. Ook met dans zat ik dan iedere keer in een hele leuke grote groep. En nu, vorig jaar was ik dan alleen en nu ben je met z'n tweeën. Dus het is wel inderdaad, het geeft wel een andere sfeer inderdaad. En ook, gewoon het opvoeren zelf, dus natuurlijk heel iets anders. Ja. Dus dat is wel heel, bijzonder. Ja, wat tof meiden. Zijn jullie tevreden met hoe het net gegaan is? Ja, eigenlijk, ik ben er wel tevreden mee. Nou, kijk, veel meer kun je niet vragen, toch? Ik vond het erg leuk dat jullie even mochten spreken. En ik mag jullie nog 1 vraag stellen. Dat is namelijk, hoeveel spekkies zitten er, denken jullie, in deze vaas? Nu ga ik even naar de slimmere. Je mag een wilde gok doen. Ik heb geen idee. Ja, ik heb vorig jaar al moeten raden. Wat voel je? Het zijn er sowieso meer dan 10, hebben we al besloten. Dat Zo ziet het er wel uit. Ja, net wel. Net misschien meer als 10. Ik zou iets zeggen van de 436 of zo. 436. Ja, iets met 36, hè? 63. Nou, 436. Staat genoteerd. Top. Heel erg bedankt dat jullie even langsgekomen zijn. Geniet van de rest van de dag hier in het theater. En we zien jullie vanavond sowieso bij de prijsuitreiking. Ja, super. Heel erg bedankt. Graag gedaan. Je mag de microfoon aan mij geven en dan mag je door die deur naar buiten. Fijne middag nog, meiden. Doei doei. Zullen we even wisselen zodat ik een boterham kan eten? Dat is geen slecht idee, hè? Dan leggen we die microfoon even daar neer. En dan zetten we deze uit. Kijk, buiskinderen. Ik denk dat ik even hier ga zitten. Even zo. Lekker huiselijk. Nee, maar eerlijk, deze bank zit fantastisch. Nou heb ik ook uit bronnen vernomen dat deze bank staat normaal op het kantoor van Kunstbende hier in Limburg. En dat de mensen die hier vergaderen, die daar vergaderen dan, telefonisch, dat ze hier dan gaan zitten. Tenminste in deze bank. Super lekker. Maar hoeveel Charlie, kun je even snel tellen? Hoeveel mensen hebben we nu al gehad hier op de bank? Hoeveel groepjes? Groepjes, ja, want niet iedereen was solo. Echt, er komen dan net een paar van die freewanters langs. Schreeuwen, schreeuwen, schreeuwen. 10, 4, 14. Hé, de mist is weg. Of ja. Dus mensen, het weer in Sittard op dit moment overwegend bewolkt, af en toe een buitje. Nee, dat klopt niet. Overwegend bewolkt, dat wel. Beetje mist. En goede sfeer. Dat is sowieso, goede sfeer. Spitsenpunt. Ja, dus dat. Charlie, ik denk dat we heel even een pauzetje nemen, want ik denk dat dit niet... we worden een beetje melig, dus ik denk niet dat dit... Tenminste ik. Dus ik denk niet dat dit de content is waar de kijkers thuis op aan het wachten zijn. We zien jullie zo meteen weer, als hier weer wat mensen op de bank komen. Tot zometeen. Dag.
Hey, vrienden vriendinnen van de internet. Ja, we zijn er weer. Op dit moment samen met een van de 60 freewanters die hier al de hele dag gezellig mee aan het helpen zijn, want het is heel veel werk. Dave, wat ben je vandaag aan het doen voor Kunstbende? Ik ben stage manager bij muziek en DJ. En wat houdt dat in? Voornamelijk de dia-presentatie doorklikken. En daarnaast zorgen dat alle instrumenten klaarstaan. Oké. Ja. Dus het klinkt eigenlijk veel stoerder dan dat het is. Ja, de titel is veel stoerder dan inderdaad wat ik eigenlijk moet doen. Ja. Het was zelfs zo erg dat je net gewoon hier koffie over je arm liet vallen. Ja, En precies. had je het gezien? Dave doet de deur open, wil wat zeggen, de deur knalt tegen zijn arm aan, waardoor de koffie zo... Ja, precies, fijn. Maar gelukkig was het geen warme koffie meer. Oh. Ja, gelukkig. Voor mijn arm was het gelukkig, voor mijn smaakpapillen Maar en als smaak is het wat minder. jij stage manager bent, kun je dan ook iets doen aan het volume? Nee. Voel je hem? Ja, maar dat is toch de bedoeling, dat je hem voelt? Ja, als DJ wel. Als DJ wil je dat je hem voelt, maar... Ja. Ik heb altijd geleerd bij mijn opleiding dat ik muziek moet voelen. Dus ja, dat is goed als je het voelt. Maar ik snap dat een beetje hard. Dat ben je een ufo. Een ufo? Een ufo? Heet dat een ufo? Nee toch? Ja, jawel. Er staat ufo. Ik laat er wat vallen. Ja. Nee, dat doen we niet. Nee. Dat zie ik per ongeluk. Oh, sorry. Ja, dat maakt niet uit, die kunnen we nog eten. 5 seconden regel. Ja, 5 seconden regel. Oh ja, stop maar terug. Zijn we nog live? Ja? Nou, mensen thuis. Oh ja, nu toch mensen kijken, als er toevallig iemand kijkt die iemand heeft die hier is. Ik heb een opdracht vandaag. Vind alle Googly Eyes en je wint een prijs. Ik weet nog niet wat de prijs is, maar vind alle Googly Eyes. Ja. Het Dus... zijn op dit moment, wat ik op heb gehangen, 5 setjes en 1 losse. En een setje van Kevin. En hier heb je de eerste al gevonden. En nog een set... Nee, hier zijn er 2. Echt? Ja. Oh. Moet ik zelf gaan zoeken. Wie zoekt die vindt en wie poept die stinkt. Ik ben de hele tijd te laat bij de soundboard. Je moet die Padoen Pats even opzoeken. Die staat er ergens, moet je... Swedish Chef. En die kunnen wij niet horen. Ja, dit is wel goede content. Quality content. Hebben jullie trouwens de grap de wc al gezien? Ik vond hem heel goed. Nee. Je hebt zo de toiletdeur Ja. in een mannentoilet. Dan heb je een grote boom, daar staat onder boom. Ja. Dan heb je een kleine boom, daar staat boompie. En dan heb je een boom met een man die aan het plassen is. En dat is boompiepie. Ik vond hem heel leuk. Ik zoek de bedoelpad, maar... Duurt lang. Ja. 2 woorden, 9 letters. Zal ik hem zelf doen? Ja. Oh ja joh. Ja, stop maar terug. Het is goed dat er plantjes voor staan. Ja, voor de mensen thuis die het niet doorhebben. Hij stopt alle snoepjes die net op de grond zijn gevallen. Nee, dat is niet waar, want dit dit tapijt hebben we vanochtend nog gestofzuigd. Dus. Is het gestofzuigd of stofgezogen? Of gewoon Ges- stofgezuigd? Of zuigen? Dat mag ook. Zeg het in de comments. Wat is het? Maar jij mag ook nog een gokje doen, hè? Mag ik een gokje doen? Voor een kunstband Het zijn er wel merchandise. veel meer dan vorig jaar. Ik weet nog altijd niet wat vorig jaar nou het aantal was. 500 nog wat. Hoeveel waren het er vorig jaar? 500 nog wat. 500 nog wat. Ja. Wat? Sorry, dat is heel irritant. Zo. Ik word de hele tijd lastig gevallen door mensen. Wie? Ik krijg al steeds meer. Was het er vorig jaar 500? Dat kan toch niet, man? Dat waren ook niet zo'n groot spel. Nee, vorig jaar waren het er 200 of zo. Nee, maar nu zijn het er echt heel veel. Ja, nee, dat zie ik. Heb je ze al geteld? Ja. Of ga je ze later na? Ik denk dat ik ze straks nog eens natel. Boah, dan ben je lang bezig. Er is echt nog niemand die ook maar een beetje in de buurt gekomen is. Nee, volgens, Nog niet eens de helft. volgens, Mag mijn, ik andere gokken weten? volgens mijn berekening van gisteren. Goed, ik ga voor... Ik voel de vibe wel Ik van ga de een teaser. gek getal. Ik ga voor 1083. Oké. Ja. Speel je daarvoor? Hm? Speel je daarvoor? Ja, Oké. dat heb ik net toch gezegd als guess.
Ja, oké. Ja, nee, pak maar weer op. Neem nog een ufootje mee. Nee, niet van de grond. Oké, dan Nee, niet. want die hebben ook op de grond gelegen. Ik weet hoe dat zit. Ik heb het gezien. Mensen thuis niet, maar ik wel. Kijk, ja, ik ben nieuwsgierig. Je hebt net iedereen gevraagd wat het beste nummer ooit is. Ja, Maar Dave, wat is het beste nummer ooit? Voor mij persoonlijk of in het algemeen? Volgens de top 2000 is het namelijk heel vaak Bohemian Rhapsody. Ja. En ik vind het ook wel een heel cool nummer. Voor mij persoonlijk ga ik voor... Ah, ja, ik weet het. The Last Song van Lawrence. Als je het niet kent, zoek maar op. Het is echt fucking vet. Sorry, het is super vet. Dit is Kinder-TV. Ja, YouTube. YouTube is 13 plus. We hebben aangeklikt dat deze video niet gemaakt is voor kinderen, dus. Nou, wat is dan het probleem? Goed. Gooi die even weg op de terugweg. Nee, gooi het maar bij de rest wat op de grond nog ligt. Ja, Dit is wel echt, dit is de leukste content. Laat even in de reacties weten wat je van Quality deze content. Ja. Gewoon pipi. Yes. En nog even een leuke mop voordat je gaat. Een leuke mop voordat ik ga. Ik ben niet zo. Ja, wacht. Ik ben laatst. Zocht ik een nieuwe hobby. Want ik ben nu klaar met studeren en zo. Dan moet ik gaan werken en dan zoek ik een nieuwe hobby. En toen ben ik bij de puzzelclub gegaan. En ben ik 1 keer naartoe gegaan en toen werd ik eruit gegooid. Ja, ik miste namelijk een stukje. Ik hoor hem, ja, leuk. Leuk, Maar wat ik ga nu, want ik moet volgens mij weer stage managen. Nou, kom maar hier met dat ding. Nee, die neem ik mee. Kun je op de stage? Wat? Weet ik niet, zullen we dat testen? Nee. Oké. Dan wil ik hem terug. Kom. Maar zijn we nog live? We zijn nog live. Ja, we zet zijn nog even- live zet tot. even- We zijn nog live tot 6 uur Zet even een vanavond. pauzeschermpje en dan... Gaan we onliven? Zijn we nog live? We zijn nu niet meer Thank
internet. We zijn er weer. We zijn weer live. Dit keer met Eliane. Eliane! Ja. Ja! Oftewel, de presentatrice van... Dans. En met de presentator van... Je presenteert toch ook? Ja, de Green Room. Oh, de Green Room. Ja. Dus. Dus het matcht wel. Ja, ik match wel. Als jullie nou een groen scherm achter hadden, dan viel ik helemaal weg. Dat was wel grappig geweest. Of als Toch? we nou... We hadden eigenlijk... Oh, Lars, we hadden moeten kiezen nu. Wat is skiën? Ja, dat we... Ja, precies. Oh, ja, ja. Ja, maar hierachter, als ik hem opensla, misschien werkt het wel. Dat is wel vet. Moeten we op even proberen. Ja, maar ik denk niet dat we daar de techniek voor hebben nu. Nee. Maar dat volgende keer. Hoeveel mensen kijken er? In totaal een stuk of 4 nu. Welkom allemaal op de livestream. Gezellig dat jullie er zijn. Ja. Oh, 3. Moet ik hier wel zijn? Dat weet ik niet. In totaal hebben we een stuk of 90 mensen. 100. Ja, precies. In Ja, totaal dus wel in en 100 mensen uit. gekeken, Ja, dus ja. ze zijn er. Ja, ze zijn er wel. Maar wat ben je vandaag aan het doen? Ja, ik presenteer de categorie dans. En het gaat eigenlijk heel goed. Ik merk echt dat de deelnemers die zijn vooral heel zenuwachtig en gespannen natuurlijk, omdat het in het echt weer gaat. Maar ze geven echt 100%. Ze hebben er zin in. Het zonnetje komt ook door. Dus Ja, ja. hele goede, fijne sfeer backstage. Echt heel prettig. Top, top, top. Ja. Oh, jij kunt natuurlijk ook meedoen met de prijsvraag. Oh, hoeveel erin zit? Ja, en als je het goed hebt, dan maak je kans op een waanzinnig kunstbende merchandise pakket. Dus, Ik heb dit zelf ook gedaan, maar dan met, wat was het? Eitjes. oké. En toen zaten er echt 3000 in. Dus het is altijd meer dan... Weet jij hoeveel erin zit? Ja, ik heb ze geteld. Dan dat je denkt. Dus wij gaan voor... kan je me een hint geven? Ja, nee, dat mag eigenlijk niet, hè? Of wel? Nee, het mag Wacht, niet. kijk me aan in mijn ogen. Niks zeggen is meer dan 1000. Meer dan 2000. Meer dan 2500. Je bent aan het lachen. Ik ga voor 2633. Oké, die noteren Ik we. zie dat ik gewonnen heb. Die noteren we. Ja. Ehm, Wat zijn de andere mensen? Wat hebben ze gegokt? ja, dat mogen we niet, zeggen. We zijn, het gaat allemaal Hoeveel via- denken jullie dat erin zit? 3000. 400. Mag Jack ook meedoen? Ja. Schrijf maar op. Wat zijn nou? 3000? En Bram? 3600. Wat denk je Oké. zelf? Ja. Ik denk... Wat dacht je toen je ze nog... Als Toen jij nu uit jezelf kan stappen, Ja? wat denk jij dan als tweede persoon? Nou, dan zou ik wel rond de 1000 gaan zitten, denk Oké, dus ik ben te veel. Ja hoor. Dat Oké, denk ik. maar Wil je, ik je ga... kunt je antwoord nog aanpassen, Eliane. Ja. Nee. Maar ik weet niet... Wel, nee. Ja, dat- Nee, eerste kus. Altijd goed. Ja? En als jullie willen, streamen jullie dans... Oh nee, dadelijk komen nog 5 à 6 kandidaten van dans hierheen. Oh, wat leuk. Dus blijf vooral kijken, zou ik zeggen. Ja, nou, dankjewel. En dan wens ik je Eliane. veel plezier. Ja, gaat zeker lukken. Volgens mij staat de eerste DJ klaar, daarachter. Dus dan, wacht, kunnen we doorgeven aan de DJ? Ik was bij, mag ik even heel kort? Ja. Ik was bij deze DJ. Oké. En we hebben echt heel hard gedanst en hij heeft het echt super goed gedaan. Het begint met een S en de tweede letter is T. Oftewel, Stanley Stanley Rex! Rex. Daar is hij. Goed gedaan, man. Hallo, hallo. Yes, Stanley Rex. Daar zijn we weer. Een tijdje geleden. Ja, iets minder dan een jaar. Zoiets. Want de vorige keer was het in juli, dus... Hoe is het met je? Ja, gaat lekker. Warm. Warm, ja? Ja, ging het goed net? Ja, ging lekker. Heerlijk. We kunnen draaien. Wat heb je gedaan? Wat voor setje? 3 deck set, eigen tracks, live mashups. Vet, vet. Welke nummers heb je gemashupt? Ik heb I Don't Care bijvoorbeeld. Ja, ik weet dat ze bekend zijn, maar ik ken de artiesten niet. Dat is echt heel stom. Ik had laatst een hele goede mashup gehoord van Frozen. Let It Go. Iemand had Let It Go van Frozen gemashupt met Boulevard of Broken Dreams van Green Day. En ken je hem? Ja, ik ken hem wel. Dus vorige week heb ik er ergens voorbij zien komen. Super vet. Echt heel vet. Echt heel vet. Maar het ging dus goed net? Ja, ging echt heerlijk. Nou, top. Dus je krijgt de eerste plaats. Ik hoop het. Ja, het is 1 of 2. Meer is het niet. Is er Er zijn maar geen 2 DJ's. Oh. Er was een derde, maar ja, die heeft afgezegd. Oh, oké, dus het is 1 of 2? Ja. Ja, dan gaan we natuurlijk voor 1. Ja, 1, tuurlijk. En dan kun je naar Amsterdam. Amsterdam. En als je daar wint... Aan Mysteryland. Zo, hé. Ja, dat is wel echt heel vet.
En dan is het gebeurd. Ja, ik hoop Dan het. staat Armin van Buuren op de stoep. heel Rihanna vet zijn. voor een nummer. Wat is je grote voorbeeld? Het zijn er een paar. Ik heb wel bijvoorbeeld heel veel respect voor Martin Garrix, hoe hij het gedaan heeft. Dat is een heel simpel antwoord, maar dat gewoon hoe hij het heeft gedaan vanaf het begin. Ja. Maar ook in mijn muziek heb je Mr. Bell the Weasel, Moxie vind ik heel vet. Dat soort dingen eigenlijk. Luister je ook in het dagelijks leven alleen maar... Ja, meestal house. Ja? Ja, vind ik echt het vetst. Niet af en toe van vandaag een keer de Rolling Stones of zo? Soms. Wat is het beste nummer ooit? Ooit? Zo. En je moet er eentje kiezen. Ik moet er één kiezen? Ja. Zo. Ja. Dat is een goeie. Ja, dat is een hele lastige vraag. Zijn er zoveel? Ja, ik vind qua house, denk ik, dat je toch richting... Ja, ik vind Moxie heel vet. Maar dan echt gewoon 3-4 platen ervan. Ik kan niet echt één kiezen of zo. Ze zijn zo goed, je Ja, kunt niet vind kiezen. ik wel. Ja, oké. We hebben nog een leuke quizvraag voor je. Ja. Als je kunt raden hoeveel spekjes in deze pot zitten, maak je kans op een waanzinnig kunstbendenpakket. Zo. Dus ik zou zeggen... Er zijn ook van die klein vokken waar het zo groot was. Ja, dit is lastiger. Zullen we zeggen 1437. Charlie, kunnen we dat opschrijven? 1437, Ja. zei je? Staat genoteerd. Nou, dankjewel. Wil je nog een ufootje? Mooi. Oh, lekker altijd. Ja, je mag er ook 2. Of 3, nee. Neem de hele pot, nee. Ja, dankjewel voor het interview. Ja, bedankt. We zien je gedaan. sowieso op het podium. Vraag is, eerste plaats of tweede? Eerste. Ja. Ja, Hoop ik. is de andere DJ ook al geweest? Ja, die is nu bezig. Oh, oké. Ik moest naar mij. We horen nog niet zoveel bas. Hoorde je dat net wel? Enorm. Dat is een goed teken. Het was niet normaal. Toch, Charlie? We hebben echt meegevibed op Stanley Rags. We zetten hem wel even op pauze. Dan gaan we Ja. door luisteren. Ja, Mooi. en dat hebben we gedaan. Dus, nou, dankjewel. Mag ik nog één keer een groot applaus voor DJ Stanley Rags? Woe! Radax. Yes, wat? Radax. Radax. Niet Rax. Oh. Maar niet uit. Sorry. Nee, dankjewel. Geniet ervan. Joe, oje. Nou, dat was hem weer. Zou dit vervelend zijn? Ja. Ja, nee. Hij staat uit nu, hij staat uit. Oké, dat was hem. Ik denk dat wij weer heel even gaan wisselen. Dat Charlie weer lekker hier op de bank kruipt. En dan... wat? En dan gaan we verder. We zien jullie zo meteen weer. Dag.
Ja, welkom weer terug bij de live-uitzending. We hadden heel eventjes een pauze, maar inmiddels hebben we gewoon een hele zaal vol met mensen. Alsof we De Wereld Draait Door of zo aan het filmen zijn. Gewoon, eigenlijk moeten we nog zo'n entertainer hebben die iedereen zo'n beetje opjut en vertelt wanneer ze moeten klappen en niet. Maar volgens mij heeft Bas dat wel in de hand. Dus dat gaat helemaal goed komen. Ik heb op de bank Amy zitten. Ja. Gezellig dat je erbij bent. Jij kwam net rode wangen van het podium af. Ja. Jij hebt net gedanst. En we zagen jou dus straks al in een groep. Ja, ik heb ook in een groep gedanst. Ja. Maar nu heb je solo gedanst. Dat is toch echt wel heel wat anders, toch? Ja, het voelt ook het voelt heel anders op het podium. Ja? Mis je ze dan? Nou, ik vond het wel leuk om een solo te doen, want dan kon je eigenlijk je eigen dingen samenzetten. Mhm. Gewoon in een groep. Ja. Nou, als je helemaal zelf alleen bent, dan heb jij alle controle over wat gaat gebeuren. Ja. En had je dan jouw dans die je vandaag hebt laten zien van A tot Z helemaal voorbereid? Of... Ik had hem wel voorbereid, ja. En dan op de muziek die je thuis hebt uitgekozen? Ja. En is er dan zo'n moment terwijl dat je een dans bent dat je denkt, oh verdorie, ik weet het niet, maar komt wel goed? Of wist je echt precies wat je aan het doen was op ieder moment? Het laatste stukje heb ik helemaal geïmproviseerd omdat ik het niet meer wist. Oh, te gek. En dan weten alleen de mensen die hier zitten en de 200 kijkers thuis, die weten dit nu. Nee, er zijn misschien 8 kijkers volgens mij op het moment. 3, maar we vinden het wel heel gezellig dat jullie er allemaal zijn. 109 in totaal. Nou, kijk. En jij hebt gedanst op, ik kan je kaartje even niet meer vinden. Op welk nummer heb je gedanst? Oh My God, What's Happening van Eva Max. En hoezo had je voor dat nummer gekozen? Ik vond het wel een op-tempo nummer, want ja, daar kon je ja, ik vind zelf up-tempo meer een leuk nummer om op te dansen. Ik vind langzaam niet heel fijn. Ik weet niet. Ja, iedereen heeft zo zijn eigen voorkeuren, toch? Ja. Is er iemand waarvan je denkt, als ze deze video straks terugzien, die wil ik graag de groetjes doen? Niet dat ik weet. Nee. Niet dat je weet. Nou, dan krijgt gewoon iedereen de groetjes van Amy. Dankjewel. Zo, heel erg bedankt dat je er was, Amy. Je mag de microfoon op de bank neerleggen. Oh, spekjes. Bijna de spekjes vergeten. Sorry, heel belangrijk. Ja, ik heb de pen. Ga je hem vangen deze keer? Oh. Bijna. Hoeveel spekjes denk jij dat er in de vaas zitten? 750. 750. Ja. Staat het genoteerd? Top. Dankjewel dat je er was. Heel veel succes vanavond bij de prijsuitreiking. Er is gewoon nog een extra kijker. Te gek. En we doen wel alsof 3 kijkers niet zo heel erg veel is. Maar eigenlijk is het gewoon hartstikke leuk dat er ook maar 1 iemand komt kijken. En jullie gaan dit toch straks allemaal terugkijken als je thuis bent, omdat je nieuwsgierig bent naar wat je allemaal gezegd hebt. Er zaten net 3 mensen van Expo hier op de bank. Ik weet niet meer wie dat waren. Maar jullie 3. Jullie mogen weer komen zitten. Kom erbij. Ik weet niet, moet ik ook klappen? Het voelt een beetje ongemakkelijk of zo. Nee, hè? Als presentator. Oké, nee, dan ga ik dat niet meer doen. Hallo. Ik heb geen idee welke kaartjes zijn, dus die ga ik niet lezen. Jullie mogen je even kort voorstellen met je naam en hoe jouw ding heet bij Expo. Nou, ik ben Noe Hamers. Ik heb een keuken gemaakt, die heet de Reality Check. En het ging er eigenlijk over de filters die wij tegenwoordig over het leven heen zetten. En dat het eigenlijk niet meer allemaal echt is wat we hebben. Ja. Oké. En naast jou zit? Ik ben Lotte. Ik heb 2 zelfportretten gemaakt over stress en angsten. En als laatste? Ik ben Julia en ik heb een 3-luik gemaakt. Dat heet See Through. Dat gaat over kankerpatiënten die littekens hebben overgehouden. En dat wou ik heel graag vastleggen. 3 hele unieke, hele eigen werken. Met verschillende materialen. Foto's, schilderijen. Hoe beslis je nou wat je gaat doen bij Expo? Nou, bij mij was het zat gewoon in mijn verhaal. Was er een stukje daarvan. Dus voor mij was het eigenlijk vrij duidelijk over wat voor materiaal ik zou gebruiken. Ja, ik doe altijd, als ik bezig ben en ik vind ter plekke iets dat me interessant lijkt om erin te verwerken, dan gebruik ik dat gewoon. Dus het is eigenlijk niet alleen verf dat ik heb gebruikt, het is gewoon echt alles. Oh, wauw. Dus als je iets tegenkomt, dan gaat dat mee naar huis. Ja. En dan geef je het ergens een plek. Ja, ik heb er bijvoorbeeld ook gedroogde bloemen opgeplakt en van die glittersteentjes. Dus van alles. Dus echt multimedia. Ja. Tof.
En hoe heb jij ervoor gekozen om het in fotobeeld te weergeven? Nou, ik studeer fotografie. Dus ja, ik vind fotografie eigenlijk het fijnste. Want ik kan totaal niet schilderen. Dus dat ga ik dan ook maar niet doen. Maar ik heb gekozen voor foam als basislaag. En daarop, dat heet dot. En dat heb ik gekozen voor de vormgeving. Dus daarop baseer ik eigenlijk welk materiaal ik wil gebruiken. Ja. Want je moet dan je gaat dan heel diep nadenken over welk materiaal gaat mijn ding nou echt in zijn 100% laten zien, zeg maar. Er is net een jury met jullie meegelopen en die hebben vragen gesteld, toch? Hebben jullie een vraag gekregen waarvan je denkt, ik heb geen idee, maar ik heb een antwoord gegeven en ik had niet verwacht dat ik dat antwoord moest geven? Of was alles toch wel duidelijk waar ze mee zouden komen? Voor mij was eigenlijk alles wel duidelijk. Ik kon eigenlijk overal wel een antwoord op geven. Nou, mooi. Ja, voor mij hetzelfde. Ja, bij mij vroegen ze op een gegeven moment iets over het formaat. Oké. Waarom ik daarvoor had gekozen. Maar ze zagen dus dat ik eigenlijk veel groter wilde werken. Oh, wauw. Dus dat vond ik wel interessant. Ja, en wist je dat eigenlijk zelf ook al? Ja, ik wilde groter werken, maar dat ging niet. Ja. Want ik heb een kleine kamer. En toch hadden zij het gezien in Ze jouw hadden, werk? ja, je kon wel zien dat ik groter wilde werken. Dat is wel. Tof. Is dit de eerste keer dat jullie meedoen met Kunstbende? Mij wel. Jou wel? En hoeveel jaar heb jij meegedaan? 3. 3? Ja, alleen vorig jaar. En zouden jullie het volgend jaar nog een keer doen? Ik kan het helaas niet meer. Oh, want je bent nu? Ik ben bijna 19, over 1,5 maand. Ah, dat is jammer. Maar goed, dat maakt niks uit als ik maar een keer mee heb gedaan, toch? Zeker. En volgend jaar kun je gewoon weer aansluiten als vrijwilliger. Ja, dat kan zeker, ja. Dat is een mogelijkheid. Ja, nou, natuurlijk doe ik volgend jaar wel mee. Volgend jaar precies hetzelfde, dus ik ben er weer. Dat is het leukste antwoord. Natuurlijk doe je mee. Ja, natuurlijk. Eerst jaar had ik fashion gedaan. En toen ben ik toch achtergekomen dat dat niet zo heel erg mijn ding was. Toen ben ik bij Expo beland en daar helemaal verliefd op geworden. Dus daar ga ik ook niet meer weg nu. We hebben vandaag meerdere deelnemers gehoord die met iets anders begonnen zijn een paar jaar terug. En dan nu gewoon een andere categorie hebben en denken, oh nee, hier pas ik veel beter in. Zou jij volgend jaar wel meedoen? Ik denk het wel. Een expo? Ja. Maar dan misschien wat groter? Ik hoop het. Als het even kan. Goed, hartstikke bedankt dat jullie zijn aangesloten. Ik vond het heel interessant om allemaal te horen. Jullie creaties zijn nog steeds bij Expo te vinden. Dus als jullie allemaal strakjes nieuwsgierig zijn naar wat ze gemaakt hebben, dan kun je nog even bij Expo langs gaan. Als laatste mag ik jullie vragen, hoeveel spekjes er in de pot zitten? Het zijn er meer dan 20, hebben we al geconcludeerd. Dat zie ik, ja. Doe eens een gok. 843. 843. Wacht, gisteren hadden we het erover dat in een zak 500 spekjes zitten. Oké. Oh, slim. Hoeveel zakken zijn dit? Ja, dat is dan de vraag. Ja. Het is 1 kilo. Dat kunnen we... Oh, oké. Het is 1 kilo. Het is een kilo. Hoeveel zou een spekje wegen? Wat een filosofische vraag. Hoeveel zou een spekje wegen? Je bent niet goed in rekenen? Oké, jij hebt nog 3 tellen. 3. 2. 1225. 1225. En tot slot 1111. 1111. Nou, dames, hartstikke... 1111. Ja. Bedankt en tot de volgende keer. Oh, ik was weer aan het klappen. Dan ben ik zo enthousiast, dan wil ik ook meeklappen. Ja, het voelt wel. Ik ga het gewoon doen. Ik doe gewoon wat ik zelf zin in heb. Zoiets. Kom erbij zitten, de volgende 3 van Expo. Nee, dat doe ik niet meer. Goedemiddag. Hallo. Wat gezellig dat jullie erbij zijn. Zouden jullie je alle 3 even kort willen voorstellen en willen vertellen wat jullie ding, ik noem het even ding omdat het alle kanten op kan gaan, bij Expo is? Ik ben Floor en ik heb 2 schilderijen gemaakt met als thema niets is wat het lijkt. En die gaan over hoe ik mijn perfectionisme los heb gelaten door te schilderen. Mooi. Nou, ik ben Jitse. Ik heb een virtual reality experience gemaakt. Oké. Je hebt ook de experience, dus wat anders dan je vaak zal zien. Dat was ook mijn bedoeling. Ik wou iets origineels, dus daarom iets anders. Ja, en tot slot. Ik ben Finne en ik heb portretten geschilderd en daar zit ook een zelfportret tussen. Wauw. Gewoon omdat ik het heel leuk vind. Dat moet vooral de bedoeling zijn, Ja. toch?
Heb je ooit een creatie gemaakt waarvan je denkt, dat vond ik eigenlijk helemaal niet leuk om te doen? Nee, eigenlijk niet. Nou, gelukkig. En jullie? Nee, Ik zie je te vind twijfelen. Het wel leuk, maar soms is het eindresultaat wat minder. Dat kan ik geloven. Maar dan heb je toch van het proces wat geleerd. Hey, een beetje dezelfde vraag als bij de vorige 3 mensen van Expo. En dan mag je de microfoon zo meteen weer doorgeven. Hoe ben je tot de conclusie gekomen, dit moet ik gaan maken met deze materialen? Je mag hem lekker dicht bij je mond houden. Dat Ja, ik ging dus portretten schilderen en dus heb ik gewoon op een canvas met gewoon verf. Ik heb niet echt andere dingen gebruikt of zo. Gewoon, ik heb het bij verf gehouden. Oké. Ik wou in het begin eigenlijk een waterverf iets maken, maar dat is het uiteindelijk niet geworden. En ik was gewoon begonnen en toen is het eruit gekomen. Ja. En Jetse? Nou, ik heb dus zeg maar een virtuele realiteitsbril gebruikt. Omdat ik iets wou maken wat je nog niet heel vaak hebt gezien. Ja. En daar belandde ik bij uit, omdat ik hem gewoon op mijn kamer zag staan. Ik was van, ja, dat hebben nog niet veel mensen gezien, denk ik. Klopt. Maar als je dan die VR-bril opzet, dan beland je in een situatie, een wereld. En daar heb je wel heel bewust moeten kiezen hoe dat eruit ziet. Ja, ik heb daarvoor eigenlijk een beetje teruggepakt wat mensen kennen. Een frame van een schilderij. Om daarin het kunstwerk te laten zien. Dus ook toch wel nog een beetje het terugtrekken van wat mensen wel kennen. Ja, op een hele andere manier. Ja. Mooi hoor. Hebben jullie al vaker aan kunstbenden meegedaan of was het de eerste keer? Ja, voor mij was het de eerste keer. Ik ben hier wel vaker gewoon bij geweest, meegeholpen met het opbouwen van Expo en zo. Maar als deelname is dit mijn eerste keer. Ah, tof. Wat vond je ervan? Ja, superleuk. Dit ga ik sowieso vaker doen. Mooi. En was het jouw eerste keer? Dit is mijn tweede keer dat ik meedoe. En had je vorig jaar iets rondom hetzelfde thema gedaan of met hetzelfde materialen of iets heel Ik anders? heb vorig jaar dezelfde materialen gebruikt, dus schilderijen. En dat beviel zo dat je dit jaar gewoon weer op hebt gepakt? Zeker. Ah, tof. En dit was jouw eerste keer? Ja, ook mijn eerste jaar. Vond je het spannend? Ik vond het heel spannend. Ja. Vind je dit ook nog spannend? Ja. Je doet het hartstikke goed hoor. Volgens mij vindt iedereen, inclusief Bas en ik, het af en toe wel spannend hier zo op de bank. En zou je volgend jaar weer meedoen? Zeker, ik vind het echt heel leuk. Mooi. En als jullie over een paar jaar 19 zijn, dan kom je gewoon terug als vrijwilliger? Ja. Oké. Is er nog iemand achter de camera, thuis, die mee aan het kijken is, die je graag de groetjes wilt doen? Bas. Nou Bas, Achter de camera. de groetjes. Ja, letterlijk achter de camera. Een kat of zo die meekijkt, weet ik het. Ik wil mijn dode goudvis bedanken. Ah, nou, dat zal hij gewaardeerd hebben. Heeft je fijn begrafenis gehad? Nee. Oh jeetje. Hij is opgegeten door een pelikaan. Laten we doorgaan naar de pauze. Nee, we gaan niet even pauzeren. Jeetje, Jitse. Goed, ik wil jullie hartstikke bedanken dat jullie even hier zijn komen zitten. Oh, de spekjes. Hoeveel spekjes zitten er in de vaas? Ik denk 4000. 4000. 500. Nee, ga 974. 690. Oké. Heb je het bij kunnen benen? Yes. Nee, jij zei 974. Ja. Ja? Trap ja. Oké, bedankt voor jullie komst en veel plezier vandaag nog. Dank je. Je mag de microfoon neerleggen, dan mogen jullie op die deur naar buiten. We hebben nog mensen van Expo, toch? Je bent in je eentje, vind je het heel erg? Nee, kom zitten. We vinden het in ieder geval heel erg gezellig dat je aansluit. Er zitten steeds meer mensen hier, joh. Wat gezellig. Even kijken. Waarom pak ik deze dingen? Ik heb geen idee wat erop staat. Nope. Je mag jezelf even voorstellen. Ik ben Sam Wigglesworth. Ik heb 3 schilderijen gemaakt met als thema de prestatiemaatschappij. En hoe onze waarde eigenlijk gelijk wordt getrokken aan onze prestaties. Oké, een heel hot thema waar denk ik iedereen weet hoe dat voelt. Ja. Hoe ben je erbij gekomen om iets op dit gebied te maken? Nou, eigenlijk, ik zag een aantal maanden geleden een advertentie van kunstbenden. En toen was ik zo van, ach weet je, ik doe gewoon lekker mee, gewoon grappig. Toen was ik het helemaal vergeten. Oh. En toen appte een klasgenoot van mij, die zag mij in de deelnemerlijst staan. En die was van, doe jij mee met kunstbenden? Ik was van, oh ja, doe mee met kunstbenden. Ik was van, ach weet je, dan ga ik het gewoon doen. En toen zat ik op een avond gewoon een beetje te schetsen. En toen was ik wat concepten aan ontwikkelen. En ik heb sowieso zelf al een beetje in mijn jeugd heel erg veel moeite gehad met prestaties en zeg maar zo'n dingen. En dat ik heel veel waarde daaraan hecht, zeg maar. Omdat ik heel
kritisch en perfectionistisch ben. En toen was ik zo van, dat vind ik eigenlijk wel een goed centraal thema om daar iets over te creëren. Omdat het ook persoonlijk bij mijzelf is en ook iets dat actueel bezig is. Ja. En welke materialen heb je ervoor gebruikt? Ja, canvas, acrylverf, vilt en gewoon draad, zeg maar. Ja. En was het een specifieke keuze om daarmee aan de slag te gaan? Of was het gewoon wat op dat moment dichtbij lag? Zeg maar, acrylverf was inderdaad gewoon omdat het dichtbij lag en het droogde heel snel en ik moest heel veel verven. Alleen het vilt was wel een beetje een bewuste keuze. Want ik heb zeg maar in een van mijn schilderijen een soort van maskers verwerkt. En het vilt was daarbij een keuze om toch een beetje zo iets meer textuur of gewoon iets meer diversiteit erin te brengen. Ja. Alleen dat moest ik wel apart kopen, ja. Ja, maar je had er wel heel erg over nagedacht dan. Ja. Was het jouw eerste jaar dat je Dit is meedeed? mijn eerste jaar, ja. Hoe vond je het? Of hoe vind je het? Ik vind het heel erg cool om gewoon mijn werk überhaupt gewoon zo te kunnen delen met andere mensen. Maar het is echt een hele leuke ervaring inderdaad, ja. Ja, en wellicht weet niet iedereen dat, maar Expo, de mannen van Expo die alles hebben opgezet, zijn gisteren de hele dag ermee bezig geweest. En wij liepen vanochtend nog even een rondje. Zeker mag dat. Wij liepen vanochtend een rondje en ze hebben spots op de juiste plek staan. Ze hebben nagedacht over hoe alles ophangt. We weten dat kunstenaars die meedoen met Expo, dat die echt een beeld hebben van hoe dat er daaruit moet komen te zien. Had jij dat ook? Dat wel. Ik weet nog toen ik was iets eerder gekomen om te kijken hoe alles hing en zo. En toen was ik zo, kan het nog een klein beetje omlaag gezet worden? Omdat ik het toch een klein beetje anders wilde. Maar inderdaad, iedereen is heel erg bezig met hoe wil ons werk en het moet echt perfect hangen. Ja. En het is echt een eigen visie die tot leven komt. Ja, het is veel meer dan echt iets op papier of op een canvas zetten, maar alles eromheen doet ook mee. En dan is het heel gaaf om je werk tussen al het andere moois te zien hangen. Is er iemand die jij graag de groetjes wil doen? Toch wel mijn vriend Jasper. Hij is vandaag 19 geworden. Hey, Dus, fijne verjaardag Jasper. gefeliciteerd, Jasper. Klein applausje. En is hij mee aan het kijken nu? Nee, waarschijnlijk niet. We zitten midden in een toetsweek. Dus, Succes met je toetsen, Jasper. Dankjewel. Heel erg bedankt dat je erbij was. Jij mag nog even, voordat ik straf krijg van Bas, raden hoeveel spekjes erin zitten. Dat is 1 kilo spekjes. 1 kilo spekjes. Ik gok dat 1 spekje rond de 1 en 2 gram is. Oké. Dus ik denk dat het ongeveer 650 zal zijn. 650 spekjes. Staat genoteerd? Dankjewel. Top. Heel erg bedankt. Je mag de microfoon neerzetten. En dan mag die grote groep die al klaar staat, die mogen aansluiten. Misschien dat Bas even de camera een beetje moet verschuiven, zodat iedereen me oppast. Maar jullie hebben deelnemers van alle leeftijden, dus je kunt ook bij elkaar op schoot. Hier is nog een plekje vrij op de bank. Of wil je er zelf ook nog bij komen zitten? Zeker, ja. Ik kan niet verder uitzoomen, wat ik wel kan doen is dit. Ja, hier heb je als het goed is nog een hoekje, toch? Ik zie... Kun jij misschien iets verder nog naar die kant? Hier is ook nog plek op de bank. Ja, nou zie ik iedereen. Wat gezellig. Goedemiddag allemaal. Met hoeveel zijn jullie? 15. Als je iets wil zeggen, dan moet je de microfoon dicht bij je neus houden. Hij mag... Nou, dat betwijfel ik. Nou, hij was net ook zenuwachtig. Oh ja? Hij moest op het podium komen, vond hij wel spannend. Ja, dat is geloof ik. Ja, hoort erbij, hè? Zeker hoort dat erbij. Hey, wie zijn jullie als eerste? Niet één voor één alle namen, maar wie zijn jullie als groep? Ja, de titel weet je wel, Zina. Oh, Grateful. Ja. Dat klopt, ja, Grateful inderdaad. Ja. En hoe zijn jullie bij die naam gekomen? Of was het al een naam en zijn jullie daarin gegroeid? Hoe is het tot stand gekomen? Nou, het is eigenlijk tot stand gekomen de afgelopen tijd, of ja, afgelopen jaar heeft iedereen met corona gedeeld. En eigenlijk ben ik toen met mijn brein gaan nadenken van oké, wat is het ding wat ons gaat redden? En dat is toch dankbaarheid. Dat je dankbaar bent over de dingen die je gaat doen en hebt. En daar zijn we eigenlijk op die naam gekomen. Mooi. Ja. En waren jullie altijd al één dansgroep? Of zijn jullie er allemaal zo bijgekomen? Nou... Wie zijn de diehards die er vanaf het eerste moment bij waren? Ja, daar zijn de diehards. Sommigen zijn er al 3 jaar, sommigen 4. Oh, wow. Hier Fleur 4 jaar, een aantal pas een half jaar, sommigen pas een aantal maanden. Dus Wie ja, is jullie nieuwste lid? ik denk Zina, ja, hier links. En de meiden hier vooraan ook vrij nieuw. Ja. Nou, een van de nieuwe meiden, mogen jullie even de microfoon van hem afpakken? Ja. Was het de eerste keer dat je meedeed aan Kunstbende? Ja, En hoe vond je het? beetje spannend. Ja, vond je het ook wel leuk? Ja, dat wel. Ja, wat was nou het allerleukste moment?
de lift vond ik wel leuk. Ja? Werd jij dan ook opgeteld? Ja. Dat klinkt voor mij wel spannend. Vond je dat ook spannend of is het gewoon zo? Nee, ik vond het niet zo spannend. Nee? Wie was er allemaal aan het tellen? Ja, ik was aan het tellen. Ja. Oké, ik dacht jullie staan met z'n zessen cheerleader-style in de lucht te gooien. Maar en dat is het jammer als we hier zitten, we zien het allemaal niet. Maar door te horen waar jullie mee bezig zijn geweest, krijgen we het toch een beetje mee. Ja. Welke muziek hadden jullie gekozen? Ja, het was zeg maar alleen instrumentaal, zeg maar. Mhm. Dus en klassieke muziek. Drie verschillende liedjes Ja. uit elkaar. Was de mashup van verschillende nummers? Ja. Oké. Ja, ik wil jullie eigenlijk allemaal zoveel vragen stellen, maar er staan nog heel veel meer mensen te wachten. Is er iemand die zegt, dit wil ik echt graag vertellen over wat we vandaag ervaren hebben? Hoe het was? Top, leuk, Goed gegaan. Het was goed Ja, gegaan? Zeker. Mooi. Blij zijn als groep. Het is dat hij niet subtiel is daar. En doen jullie volgend jaar weer mee? Dat denken we wel, toch? Ja. Nou, mooi. Als we er niet genoeg van hebben. Goed. Heel veel succes vanavond met de prijsuitreiking. Gaan jullie nog wat leuks doen? Gaan jullie de Just Dance... Naar de Mac. Naar de Mac. Er zijn hier ook frikandellen, heb ik gehoord. Dat is ook hartstikke lekker. Nee. Nee, oh cheeseburger. En wie trakteert dan de Mac? Mooi. Smakelijk eten dan. En dan zien we jullie vanavond op het podium. Dankjewel. En ja, smakelijk eten dan. Dag. Oh jeetje, ja, maar dan moeten we met 15 man overleggen. Hebben jullie dat al bedacht? Wat denken we? 950. 900. Ik zei 344. Grateful. Jij mag beslissen, René. Ja, jij beslist. 344. 344 voor Grateful. Oké, bedankt voor het komen. Heel veel plezier vandaag nog en tot vanavond. Mhm. Wie staat er het langst te wachten? Kom maar zitten. Het is net alsof we bij de frietkraam zijn en dan allemaal zitten te wachten van oké, volgens mij ben ik aan de beurt. Nee, oké. Ik wacht wel even op mijn kroket. Goedemiddag. Goedemiddag. We hebben je net horen draaien. Net, Ja, ik dat weet niet. lijkt me niet hoe lang gelijk als ligt- hierachter. Ja. Ja, volgens mij was het daar flink los aan het gaan. Ja, dat kun je wel stellen, ja. Ja? Hoe vond je het gaan? Ja, super. Ja? Echt wel. Mooi. Voor iedereen die meekijkt is en even niet weet hoe je heet, stel jezelf even voor. Nou, ik ben Milan. Ik draai onder de naam Red Fools. Milan van Red Fools en je doet al een paar jaar mee. Dat is nummer 7. Is dit je laatste jaar dan? Ah, nou gelukkig kunnen we je volgend jaar verwelkomen als vrijwilliger, toch? Zeker. En over een jaar of 4, 5 als jurylid. Dat zou super vet zijn. Je hebt net dus verschillende dingen gedraaid. Kun je een beetje uitleggen hoe dat bij DJ werkt? Hoe ik het zelf doe? Of... Nou, ik vind zelf storytelling vind ik heel belangrijk. Dus als ik een plaat draai, dan draai ik die niet omdat het gewoon een plaat is wat te draaien. Die platen die kies ik wel echt uit van, die wil ik wel draaien. Er zit een bepaalde emotie of iets zit daarachter. Ja. En dat is eigenlijk de manier waarop ik te werk ga. Ja. En begin je dan vanuit een concept of heb je meteen een idee, oh dit nummer wil ik sowieso doen en daar bouw ik de rest omheen? Dat ligt geheel aan de situatie. Soms heb ik wel iets van, wow, dat klinkt wel echt vet, dat zal daar ook wel heel vet klinken. Maar bijvoorbeeld nou heb ik eigenlijk gewoon puur gekeken op wat dingen die de afgelopen jaren zijn geweest. Een beetje meer in de opbouw. Oké. Als je al 7 jaar meedoet, dan heb je al heel veel feedback gekregen van verschillende soorten juryleden. Kun jij je 1 stuk feedback herinneren dat je denkt, oh dit heeft echt heel veel met mij gedaan en daar ben ik echt mee aan de slag gegaan? Visuals en microfoongebruik. Ah, was dat iets wat je eerder niet deed? Ja, 7 jaar geleden, ik was toen 12 jaar. Dan sta je daar als zo'n klein jongetje sta je daar achter zo'n hoge DJ-boot. Dan heb je echt nog niet zo die zelfverzekerdheid van dit ga ik slopen of iets. Ja. Dus dan sta je wel. Ah. Zo sta je daar en dan... Dat heeft er steeds- vast heel schattig uitgezien toen. Ja. Maar nu gebruik je dus wel visuals, gebruik je wel een microfoon. Jazeker. Wat zou jij nou als bijna afgestudeerde kunstbende-deelnemer, wat zou je voor advies geven aan de 12-jarige DJ's die mee gaan doen? Doe wat je zelf leuk vindt. Ga buiten de mainstream. Oké, heel waardevol advies. Niet alleen voor DJ, maar eigenlijk voor iedere categorie. Ja. Doe wat je zelf leuk vindt. Dat brengt je het verst. Daar zijn we het denk ik allemaal mee eens. Is er nog iemand die jij graag de groetjes wil doen thuis?
Nee, Nee, niet echt echt. niet? Oké. Ze zijn allemaal hier dus. Oh, kijk. Nou, dan ga je ze zo meteen lekker de groetjes Ja, doen. zeker. 2 vragen. Eerste vraag. Wat is het beste nummer ooit? Beste nummer... Oh, Het is zijn die vraag probleem. kun je beter niet stellen. Ja, dat Er is zijn zijn er schuld zoveel. dat we deze vragen stellen Nee, zijn. goh. Ja, Er sprong net een lied vast in je hoofd. Dat je dacht, oh ja, eigenlijk die. Ja, die laatste plaat waar ik mee afgesloten heb eigenlijk. Is alsnog niet de beste plaat wat ooit is gemaakt, maar... Maar hij voor zit mij wel... op het moment en hoe heet hij? is de Titanium van David Guetta. Ah, Alleen ja. is het dan een bootleg van een artiest uit mijn genre. Oh, vet. Oké, en de tweede vraag. Spekjes in de pot. Hoeveel? Waag eens een gokje. Doe iets vreemds. Ja, Ik adviseer om meer dan 10 te zeggen. nee, je meent het. Ja, je weet het maar nooit. Nee, wat zullen we zeggen? 2,75? 275 of 275.000? Nee joh. Oh, oké, 275. 275. Oké. Heel erg bedankt dat je erbij was. Jullie Heel veel bedankt. succes vanavond. En we zien je volgend jaar als vrijwilliger weer terug. Gaan we doen. Nou, super. Heel erg bedankt. Kom erbij. Hi. Hallo. Aangezien mijn kaartjes nergens meer op slaan, mag je jezelf even voorstellen aan de mensen die thuis een kijk zijn. Hallo, ik ben Anna en ik deed mee aan de categorie dans. En ja, dat is het eigenlijk. Jij hebt net meegedaan aan dans en eigenlijk is dans al de hele dag een beetje bezig. Er komen af en toe dansgroepen of solo-dansers binnendruppelen. Hoe was het voor jou op het podium? Eigenlijk best wel leuk. Ja, Ja? ik voelde me er wel thuis. Ik had echt een totale blackout eigenlijk. Dus Oeh. ik heb totaal geïmproviseerd, maar het ging volgens mij wel goed. Ja. En hoe kan het dan dat je op dat moment denkt, ik weet het niet, ik ga improviseren? Ja, ik was een beetje te chill. Ik had gewoon geen zenuwen. Ja, wel toen ik hier naar binnen kwam. Maar ja, de rest van de tijd was ik gewoon best wel relaxed. En ik denk dat ik te erg in die relaxed mojo zat, waardoor ik het vergat. Ja. Maar ja. En waar haal je dan op dat moment, want je moet dan gewoon meteen dansen Ja. en je weet even niet meer wat je zou doen, waar haal je het dan vandaan? Gewoon terugvallen op je basiskennis die je hebt. Ja. Welke muziek had jij gebruikt bij je dans vandaag? Ik had best wel een dramatisch nummer. Mhm. Ja, normaal ben ik meer een streetdancer en dan ik meer op harde hip-hop, zeg maar. Maar ik had nu best wel een kalm nummer. Dus Ja. En dan heb je ook bepaalde danspassen of dansbewegingen die passen bij kalm, maar niet bij groot en druk. Of kun je ze eigenlijk... Ik heb ze zeg maar geprobeerd te combineren en hopelijk is dat gelukt Ja. natuurlijk. Maar ik heb er wel volle vertrouwen in. Ah, kijk, dat is mooi om te horen. Ja. Heb jij al eerder meegedaan in Kunstbende? Ja, 2 jaar geleden heb ik in een duo meegedaan. Oh ja. En kun je herinneren wat de jury toen als feedback gegeven heeft? Ja, dat was meer gebruik maken van de ruimte, zeg maar. Wij trainen altijd in hele kleine ruimtes. En Ja. ja, dat podium is best wel groot. Het dus podium is ik gigantisch was als je nu, er zeg maar, staat. in de woonkamer aan het oefenen en ik ging zeg maar echt zo langs de bank. En weet je, ik heb echt geprobeerd de hele ruimte te gebruiken. En ja, dat heb ik ook in mijn dans mee proberen te nemen. Oh, mooi joh. Dus je denkt wel dat dat gelukt is om dat podium echt van links tot rechts... Chic. Ik ben even aan het denken, wat willen wij nou nog meer van dansers weten? Wat is iets wat jij gewoon eigenlijk heel graag wil vertellen op dit moment? Dat je denkt, dit moeten ze gewoon horen. Ja, eigenlijk niet. Ik ben eigenlijk gewoon tevreden over mijn dans. En ja, Oh, mooi. dat is het eigenlijk, ja. Dat is ook wel het belangrijkste, dat het fijn was. En wat je net zei, dat je je echt op je thuis voelde op het podium. Ja. Dat is denk ik wel een tof gevoel. Ja. Heel gaaf. Ja, ik ga jou de befaamde vraag stellen. Spekkies, hoeveel? Ik denk dat het er 1222 zijn. 1222. Oké. En nog een nieuwsgierige vraag voor mij. Is er een nummer waarvan je denkt, daar wil ik echt nog een keer op dansen? Dat lijkt me gewoon echt heel tof. Nee, eigenlijk niet. Nee, ik dans eigenlijk best wel allround op muziek. En dat probeer ik ook, ja, zeg maar, samen te brengen, om het zo maar te zeggen. Dus ik wil eigenlijk gewoon nog op heel veel nummers dansen in de Nou, toekomst. kijk. Je kunt nog een paar jaar meedoen volgens mij, Ja, toch? ja, ik ben nu 15, dus ik kan nog... Heel 15, hietje. Ja. Oké, dan voel ik me nog ouder, maar niet uit. Superleuk dat je er was, Anna. Heel veel succes vanavond. Ja. Dat gaat vast goed komen. En tot volgend jaar dan. Ja, tot volgend jaar. Dankjewel, doei. Nee? Ik heb Anna vroeger in de klas gehad en nu voel ik me zeg maar 50. Dat ben ik niet, maar dat voel ik me wel. Ik voel me niet 29 op dit moment. Ik denk, hoe is Anna nou 15? Vorige keer dat ik haar zag was ze 10 of zo. Geef me een momentje. Dag groep, wat gezellig zo. Wat zien jullie er allemaal zoals een eenheid uit? Naast jou ligt de microfoon als het goed is. Nee, daar, je hebt hem vast. Als je iets wil zeggen in de microfoon, pak hem gewoon af van degene die hem vast heeft.
jullie hebben allemaal precies hetzelfde aan. Van sokken tot kapsel, 1 op 1. Wie kan mij vertellen waarom dat je dat doet? Ja, pak de microfoon. Vertel. Nou, het is meer om, voor gewoon een beetje eruit te zien als één. En niet bijvoorbeeld dat één iemand roze sokken heeft en de andere zwart. Want ja, dat ziet er gewoon niet uit voor ons gevoel. Dus wij dachten, nou dan pakken we maar gewoon allemaal hetzelfde. Ja. En dit vonden we er best wel bij passen. Ja, want jullie zijn 1 eenheid, 1 groep. En hoe heet jullie groep? Next Generation. Jullie groep heet Next Generation. En waar komen jullie ongeveer vandaan in Limburg? Roermond. Uit Roermond. In Roermond hebben we vandaag nog een dansschool voorbij horen komen. Ja, hè? Hoeveel dansscholen zijn er wel niet in Roermond? Veel. Ja. Heel veel. Zo, en dan zitten jullie ook nog een beetje tegen elkaar te strijden. Is dat spannend dan? Ja, maar we moedigen elkaar natuurlijk wel aan, want we komen gewoon uit dezelfde streek. Dat is heel erg mooi om te horen. Natuurlijk kun je een beetje een wedstrijd ervan maken, maar dat je er ook voor elkaar bent, dat is wel heel belangrijk. Hey, jullie hebben net als groep gedanst op een nummer, op een paar nummers. Wij krijgen hier helemaal niks mee, dus ik vraag het maar gewoon. Op 1 nummer. Welk nummer was dat? Falling van Harry Styles. Oeh, ik was dus straks gaan zeggen dat mijn favoriete plaat die van Harry Styles is. Ik heb er meteen een beeld bij dat nummer. Kunnen jullie met woorden een beetje vertellen hoe dat er op het podium uitzag bij jullie? Ja? Oké. Ik denk dat het vooral eruit zag van het een beetje verdriet, maar je blijft het toch proberen. En dat, ja. En dat probeer je met je hele lichaam, ook je gezichtsuitdrukking, van je tenen tot het puntje van je hoofd te laten zien natuurlijk. Ja, dat was wel de bedoeling. Ja, want we hadden het dus straks al met de andere groep over gezichtsuitdrukking en zo. Hoe zit dat bij jullie? Ben je erover nadenken als je op het podium staat? Ja, niet heel erg. Want je moet het natuurlijk wel laten zien. Maar niet alsof je een Amerikaanse acteur of zo bent. Alsof je op het toneel staat, maar wel gewoon een beetje. Ja, je mag er wel door laten schemeren, maar je hoeft niet zo'n hele grote nep smiles op te plakken natuurlijk. Ik snap wat je bedoelt. Hey, wie van jullie danst het kortst met deze groep? Wie is er als laatste bijgekomen? We hebben audities gedaan. Jules. Ja. Vertel, jullie hebben audities gedaan. Ja. Ja, we hadden auditie gedaan. Alleen hun hadden allemaal auditie gedaan. En ik kwam er later bij, want ik wist niet dat er auditie was. Dus toen heb ik alleen nog auditie gedaan. En ja, toen was ik erbij gekomen. Oh, wat gaaf zeg. Want is jullie trainer er vandaag? Die zijn er alleen. Het zijn er niet hier. Ze zijn niet hier. Ze zijn, volgens mij zitten ze in de zaal. Ze zijn een wijntje aan het drinken ergens. Op het terras gaan zitten of zo. En dan hebben jullie dus allemaal auditie gedaan. Hoe hoor je dan dat er een auditie gaande is? Ja, jij hebt het eigenlijk niet gehoord, dus geef de microfoon maar door. Het was volgens mij in september kwam er gewoon een berichtje langs, of een mail of zo. En dan stond er dat je gewoon auditie kon doen voor verschillende groepen, verschillende selecties. Maar dus toen hadden wij dus voor de kids gekozen. En ja, dat was het eigenlijk. Nou ja, ik zat dus vorig jaar zat ik ook al aan de kids. Dus vanaf 12 jaar. En maar je moet elk jaar weer opnieuw auditie doen. Ja. Omdat, er kunnen ook mensen weer uitgaan. En dit was zeg maar de enige selectie voor onze leeftijdscategorie. Van 12 tot 14 volgens mij. Dus daar hebben we het ook direct voor gekozen. Ja. En is het dan, misschien een van de meiden achteraan, is het dan spannender om een auditie te doen of spannender om hier op het podium te staan? Ik denk dat het wel spannender is om hier op het podium te staan. Want als je auditie gaat doen, dan ken je iedereen. En dat is wat meer vertrouwd. Het is best een grote zaal waar je moet dansen dan op het podium, hè? Jij hebt op groter gedanst? Nee, dat niet. Oké. Alleen, ik denk juist dat de auditie was veel spannender. Omdat je zat in een kleine zaal en er waren 3 juryleden. En die zag je dan echt dichtbij je zitten en schrijven als ze naar je keken. En nu zitten de juryleden in het midden. Ja, je kunt echt doen alsof ze er niet zijn. Supergoed.
Ja. Ja, dus dat was wel best wel spannend. Ja. Want dan denk je, oh, hebben ze nou iets goeds of iets slechts Aha. opgeschreven? Ja, en de juryleden hier zie je gelukkig niet, maar ze zijn druk bezig geweest. En ik hoop dat ze jullie wat handige feedback kunnen geven, zodat jullie volgend jaar weer een stapje verder komen. Ja, ik hoop het ook. Is er nog iets wat jullie heel graag willen vertellen? De groetjes doen, iemand fijne verjaardag wensen? Bedankt, weet je wat? Zeg even bedankt tegen jullie trainers. Die zijn er nu toch niet, maar die kijken net straks terug. Dankjewel, Annick en Soraya, om ons te helpen. Ook al hebben we dan zomaar samen gemaakt, maar toch, het advies is altijd goed om te hebben. Ja. Mooi. Nou, heel erg bedankt, dames. Jullie mogen nog als groep bedenken hoeveel spekjes in deze pot zitten. Ja, nog 3 tellen. Ja, nog 2 tellen. Nog 1 tel. Nog 3/4 van een tel. Hier, doe. Nog een halve... Ja. Nee, doe maar gewoon. Doe die maar gewoon. 1989. 1989. Volgens mij een getal dat we vandaag nog niet hebben opgeschreven. Ja, en degene die het dichtstbij zit, die wint zo'n prachtige kunstbende merchpakket. Dus wellicht zijn jullie dat. Maar dat hoor je vanavond tijdens de prijsuitreiking. Heel veel plezier nog vanmiddag. Ga de Just Dance systeem helemaal kapot dansen. En tot volgend jaar. Zo, die Twix hier is naar mijn staren, joh. Nee, doe ik zo meteen wel. Ja. Jullie hebben vast met z'n allen gezongen. Nee. Nee? Ah, oké. Neem plek op de bank. Pak de microfoon erbij. Als je iets in de microfoon wil zeggen, hou hem dan heel dicht bij je mond, zodat we je goed kunnen horen. Bas, hebben ze allemaal op het scherm? Nee. Oké. Ik kan niet. Er kan nog iemand bij de bank. Kijk, verder dan dit kan ik niet naar links, maar jullie staan er nu allemaal op. Jullie staan er allemaal op. Ook de allerachterste? Ja, maar niet helemaal. Kom maar hier. Nee, je staat er goed? Doe lekker waar je zin in hebt, joh. Oké, de allereerste vraag. Wie zijn jullie? Wij zijn MOVI. MOVI. Oh ja, jullie stonden als allereerste op mijn allereerste kaartje. Jullie waren gepland om 1:15 en het is Ja, nu 4 uur. jullie zijn een beetje laat. Hoe kan dat? Ja, gevraagd. We dachten, we wouden eerst naar anderen kijken, dus we dachten, Leuk. misschien zou het advies kunnen zijn. Nou, denk ik. kijk. Mij maakt het niet uit hoor. Jullie zijn langsgekomen, dat vind ik gezellig. Dat was de eerste vraag. Oh. Er viel ook nog iemand uit waardoor we konden verplaatsen. Ah, kijk. Het maakt ook helemaal niet uit. Jullie zijn er en dat is waar het om draait. Dat was mijn eerste vraag. Mijn tweede vraag. Duct tape? Duct tape. Ik heb heel veel uitleg nodig. Het was de bedoeling dat we een soort robot-effect gingen doen. Ah, dus dat is gelukt. we dachten, duct tape zou het wel doen. Soms dan zie je in eerste instantie en denk je, ik snap het niet. Maar als je robot zegt, denk ik, oh nee, dat is gelukt. Dat klopt helemaal. Klopt. Daarom heb je duct tape gebruikt. Hey, ik vroeg het net aan een andere groep en ik vraag het aan jullie. Jullie zijn eigenlijk allemaal precies hetzelfde aan. Met mooie rode lippenstift, de druppels in het haar, de duct tape dus. Hoezo ga je dan als groep allemaal precies hetzelfde gekleed? Want dat zie je vaak bij dansgroepen, toch? Ja, want dat ziet er gewoon clean uit. Daardoor ziet de dans er ook cleaner uit en ziet het er allemaal net wat mooier uit. Oké, dus het gaat echt om de afwerking. Oké. Jullie hebben net op een nummer gedanst of op een mashup van nummers? Het waren niet echt nummers, het is meer beats en zo die samen zijn gezet en effecten door trainers van ons. Oh, wauw. En waar zijn die trainers op dit moment? Ja, Zitten die ook op het terras een bandje te doen? Nee, onze trainer die, die ons geholpen heeft met de dans, die zit nou in de zaal. Die is gewoon nog even aan het kijken wat... Ja. Hey, en er zaten zojuist 3 juryleden te kijken en feedback op te schrijven. Hebben jullie al eerder meegedaan met kunstbende als groep? Of is het de allereerste keer? Nee, het is de allereerste keer. En hebben misschien 1 van jullie of 2 van jullie als solo meegedaan? Of is het voor iedereen de allereerste keer? Voor iedereen? Wat is nou feedback waarvan je denkt, oh, dat zou ik heel handig vinden om te krijgen? Waar ben je nieuwsgierig naar? Nou, ik denk gewoon vooral naar
gewoon performance in het algemeen. Met hoe je staat om in een optreden, hoe we dat kunnen verbeteren. En echt er meer een show van kunnen maken. Ja. Want ja, daar gaat veel het. van kunnen leren, omdat we sowieso door corona heel weinig shows hebben gehad. Ja. Dat we daar echt in kunnen groeien. Oh, mooi. En hebben jullie de komende tijd wat andere shows gepland nog? Of was het dit voor het seizoen? Ja, er zitten wel een paar wedstrijden op de planning nog. Maar we moeten nog even kijken met hoe het met onze planning zelf zit en alles. Of we echt mee kunnen doen, maar we zijn wel daarna uit aan het kijken. Oké. En wat is nou het verschil tussen zo'n wedstrijd, een danswedstrijd waar alleen maar dansers zijn, en zo'n dag als vandaag waarop er heel veel verschillende kunstenaars bij elkaar komen? Ik vind dat het, zeg maar, dan heb je meer variëteit. Dan kan je meer kijken wat anderen doen en wat je zelf ook leuk vindt. Ja. Ik vind dat een wedstrijd voor dans, zeg maar, echt, zeg maar dans. Dan kan je meerdere dansen bekijken. En hier kun je geïnspireerd raken door Ja. ook andere media. Zou je nog in een andere categorie meedoen? Of denk je, nee, dans, dat is het 100% voor mij? Iedereen dans? Dans, allemaal dans. Dan zitten jullie denk ik wel goed. Hey, ik vond het heel gezellig dat jullie er waren. Is er nog iets wat je aan de kijkers thuis, hoeveel zijn het er op het moment pas? 500! Wauw! 137 in totaal. Oh, dat is wel het dubbele van toen straks. Nou, kijk. En vanavond, als iedereen maar thuis is, wordt er allemaal teruggekeken. Dus als straks mensen teruggekijken zijn, is er iemand die die groetjes wil doen? Ja, Ton en Mariaan, dat is de eigenaar van de dansschool waar wij dansen. Oh, kijk, dat gaat diegene heel fijn vinden, denk ik. Oké, heel erg bedankt allemaal. Heel veel succes en heel veel plezier nog vanavond bij de prijsuitreiking. Dankjewel. Jullie mogen de microfoon aan de kant leggen. En dan mogen jullie door die deur. Oh, spekjes! Zie je, als jij het niet zegt, dan vergeet ik het. Spekjes, geef een gok. Roep iets geks. 777. 777. Opgeschreven. Bedankt allemaal. Veel plezier vandaag nog. Doei! De volgende. Jullie zijn ook gezellig met een groep weer. Neem plek op, onder, naast, voor, achter de bank. Aha, ik zie wat anders dan de groep net. Jullie hebben allemaal ongeveer hetzelfde aan. Dat is wel een hele andere manier om het te doen. Vertel, waarom niet precies hetzelfde, waarom niet helemaal anders? Waarom zo passend bij elkaar? Nou, we wilden het eigenlijk wel clean houden. Allemaal zwart, maar toch anders dan de meeste groepen. Ja. Dus daarom. Dus allemaal je eigen ding eraan toevoegen. Ja. En dat is heel erg gelukt. Hebben jullie ook allemaal witte sneakers aan? Ja. Dat vind ik wel clean eigenlijk. Hey, clean is echt een woord bij dans, heb ik vandaag geleerd. Wat wordt er precies mee bedoeld dan? Ja, gewoon dat alles er strak en netjes uitziet. Ja, dat het allemaal zo gewoon clean eruit ziet. Ja. Was het jullie eerste keer meedoen aan aan Pinkpop? Aan kunstbende? Nee, we hebben vorig jaar ook meegedaan met deze groep. En hoe is het vorig jaar? Ja, niet allemaal, Oké. een deel. En hoe is het voor dat deel vorig jaar gegaan? Ja, ik denk wel redelijk goed. Ja, best goed. Ja? En als je het vergelijkt met vandaag? Ik denk dat deze wel beter ging. Dat was de eerste keer met de groep. Oh ja. Ja, dan scheelt dat enorm. Kunnen jullie de feedback van vorig jaar nog herinneren? Die hebben wij nooit. Die volgens mij wel niet. Oh jee. Dat is geen goede Nee. Dat gaan we eruit editen. Ja, dat kan niet. We zijn live. Maar welke feedback hopen jullie vandaag te krijgen? Wat is iets waar je echt heel nieuwsgierig naar bent? Ja, gewoon of er verbeterpunten zijn qua gewoon als groep, zeg maar. Denk, ja, strakheid, ja, toch wel, ja, denk de emotie laten zien en om kijken of het echt over is gekomen wat wij, ja, wilden. Wat je laten hoopte. zien. Ja, want dat weet je natuurlijk eigenlijk zelf niet. Je weet zelf wel wat je aan het doen bent, maar komt het ook over? Want hebben jullie een trainer of hebben jullie het zelf vormgegeven? Nou, we hebben het zelf vormgegeven. Dus we hebben gewoon met een paar groepjes een beetje iets bedacht. En hebben wel hulp bij gekregen om het echt in geheel te krijgen. Ja. Dus ja, dat wel. Ja. Oké. Ja, dat is wel echt een taak, hè? Ja. Ja. Misschien willen jullie ze ook nog even bedanken voor als ze terugkijken.
Willen jullie hem bedanken? Nee. Degene Ja, die ik jullie denk dan geholpen toch heeft. wel, ja, Hilde, de coach, wat ons toch dan een beetje heeft geholpen. Nou, heel erg bedankt daarvoor, Ja. Hilde de coach. Ja. Oké, ja. Spekkies. Hoeveel? Ja, wat denken we? Ik denk ook meer dan 700. Jawel. Nee, weet ik niet. Wat is jullie team nou? Groove Collection Crew. Ik denk toch wel meer dan Ja, ik ook. Ja? Ik heb toch een heel team Jawel, geteld. die- Ja, die hoekje. Het is wel altijd hoog. Ik denk 938. Nou, heel hoog. 839. 839. Staat het genoteerd? Oké, wat gaan jullie vanmiddag nou nog doen? Want het is nog een paar uur tot de prijsuitreiking. Eraan wat het wordt. Ja. Als we iets winnen, dan een feestje. Maar dat moeten we niet verwachten, dat is niet geschikt. Nee, want nee. 8/4. Nou, hoe dan ook, ik hoop dat jullie een feestje bouwen omdat het een gezellige dag was. En nou, tot volgend jaar dan. Ja. Oké, succes nog. Dankjewel. Zo, 1 persoon. Rustig aan. Oeh, die grote groepen, dat is maar wat, hoor. Maar het hoort erbij. Oh, nee. Dank je. Goedemiddag. Hoi. Hoe heet jij? Michelle. Zal ik eens kijken of ik een kaart kan redden? Heel snel. Geloof het of niet, je staat bovenaan Oh, wauw. van de eerste kaart die ik trek. Dus, Michelle, je hebt in je eentje iets gedaan. Een tweezijdig gevecht in mijn hoofd. En dat was een schilderij. Ja, dat was Expo. Dat was Expo. Ja. Sta je er nog een keer op dan? Heb je ook een andere categorie gedaan? Ik heb Expo gedaan, ik heb muziek gedaan en ik ga straks taal doen. Jeetje, hoe laat moet jij wel onder zijn? Om 5 uur. Oh, oké, dan kunnen we even plaatsen. 3 categorieën. Oh ja, ik heb je nog een keer gevonden bij taal. Vertel. 3 categorieën. Expo gaat over een tweezijdig gevecht in mijn hoofd over 2 verschillende onderwerpen. Mhm. En daarbij heb ik op een canvas in het brein echt de conversatie getekend tussen 2 monsters. Er is een groot, maar gemeen monster die het kleine monster probeert tegen te houden van de goede dingen. En het kleine monster wil gelukkig zijn. En dat gaat over, het ene gaat over een eetstoornis en de andere over zelfbeschadiging. En dat is bij beide hangt er dus een canvas met die conversatie met daarboven een tekening van de monsters. Oké. Die monsters in beeld krijgen, dat is best lastig, toch? Ja, dat was wel even moeilijk, ja. Ja, want zijn het jouw eigen monsters of andermans monsters? Het zijn mijn monsters. Goh, en dan uit je hoofd dat op papier kunnen zetten. Ja, dat heeft wel even geduurd. Ja, jeetje. En nu dat je er naar kijkt, zie je die monsters dan ook anders? Ik heb eerder gewoon zeg maar, het gevoel bij mezelf in een beeld gezet en dat op papier gezet. Ja. Lijkt ze minder eng nu dat ze op papier staan? Ja. Ja. Mooi hoor. Lukt het, Bas? Ja, hij stond ook op die van... Ah, ik zie van alles in mijn ooghoek, maar zolang dat maar goed gaat daar. Dat was Expo. Ja. Dan heb je ook nog taal. Ja, taal ga ik straks doen. Oké. Heb je er zin in? Vind je het spannend? Taal vind ik het minst spannend. Oh, oké. Hoe doe je dat? Dat is gewoon, ik heb het gewoon echt geschreven hoe het in mijn hoofd opkwam. Dus het is dadelijk ook gewoon vertellen wat in mijn hoofd opkomt. Ja. Is het dan niet spannend? Want dat is heel persoonlijk wat in je eigen hoofd allemaal speelt. En het is wel een thema waar je mee aan de slag bent gegaan. Is het spannend om dat zo neer te leggen? Ik vond Expo spannender. Ja. En dan heb je Expo en je hebt taal en je hebt nog muziek. Wat heb je bij muziek gedaan? Muziek heb ik een cover gedaan van Sam Smith, Mhm. Too Good at Goodbyes. En een eigen nummer, Out of Control. Oké. En hadden die 2 veel met elkaar te maken of waren het 2 hele andere nummers voor jou? Nee, het was gewoon apart. Ja. Spannend hoor. Zo 3 keer op het podium. Of ja, als Expo sta je de hele dag eigenlijk op een podium, want je werk hangt de hele dag op. Welke van de 3, als je dan die 3 moet kiezen, je zei theater boven taal, waar zit muziek dan? Of Expo boven taal, sorry. Muziek vond ik het spannendste. Mhm. Daarna Expo, omdat het heel persoonlijk was. En taal als laatste, omdat het gewoon heel spontaan is. Ja. Ik vind het heel stoer hoor, 3 categorieën. Ik zou het je niet nadoen. Ik had eerlijk gezegd meer stress over de deur vinden. Gisteren bij Expo, met Nee, afleveren. Of... vandaag
de juiste artiesten ingaan. Ah ja, Omdat ik het gebouw niet ken. Ja, dat is een ding. Ja, ik had in het begin helemaal geen stress over de categorieën. En vooral van waar is die deur? En toen kwam muziek. En nu heb ik geen stress meer, want dat is nu geweest. Ja, ja, want nou, als je die deur kan vinden, heb je toch al wat overwonnen vandaag. Nee, je hebt helemaal gelijk. Het is een doolhof af en toe hier. Maar je weg naar taal, dat gaat zo meteen denk ik wel lukken, toch? Grote zaal. Hey, ik vond het superleuk om je te spreken. Dankjewel dat je even langsgekomen bent. Ja. En heel veel succes straks, maar ook vanavond tijdens de prijsuitreiking. Tot volgend jaar? Dankjewel. Jazeker. Tot volgend jaar dan. Spekkies. Spekkies. Waarom? Iedere keer. Hoeveel? Heel veel. 1124. 1124. Heb je het opgeschreven? Ja. Oké. Dankjewel dan. Kun jij zeg maar de rest van de dag daar staan en dan gewoon af en toe spekkies zeggen, zodat ik het niet vergeet? Nee, ga maar talen. Nee. Succes. Oké. Jij ook. Dankjewel. Doei. Yes. Aukje, hi. Wat gezellig dat je er bent. Ik ga even Pek met Bas omruilen. En dan komt Bas hier zitten en dan kan ik eindelijk mijn Twix opeten. Oh, ik moet er allemaal weg. Daar zijn we weer terug van weg geweest. Net was Charlie hier. Het was een hele red set, Charlie. Er waren er heel veel, dus Charlie zit even op adem te komen daarachter met een glaasje cola even. En een, wat heb je? Dit is een snack. En een snacker. Nou, hartstikke gezellig. Ondertussen is er weer iemand bij ons aangeschoven. Dames en heren, mag een groot applaus voor Aukje Hermans. Is dat eigenlijk ook je artiestennaam? Of heb je... Ja, gewoon Aukje. Aukje. Ja. Dus dan laten we dat laatste weg. Precies. Mag een groot applaus voor Aukje. Yes, dankjewel. Hoe ging het net? Ja, best goed. Ik vond het eerste nog wel beter gaan dan het tweede, maar hè? Ja, doen we het mee? 2 zelfgeschreven nummers? Yes, 2 zelfgeschreven nummers. Welke? Prince, Charming Eyes and Change. Oké, en waar gaan ze over? Nou, het eerste nummer is eigenlijk, gaat het erover dat je, het zegt wel Prince, Charming Eyes, dat je eerst helemaal gek bent op iemand. En uiteindelijk ben je nu zo ver dat je door die ogen heen kan kijken en echt degene ziet die erachter zit. En dat het eigenlijk helemaal niet zo mooi is. Ja, ja. Is het eigen ervaring? Of? Nee. Oké. Nee, gelukkig. Gewoon, het kwam, je werd wakker en je dacht, Ja, dat wordt het. Het was een soort van challenge. Ik had gewoon opgezocht en toen zag ik dat. Het was ook met een vriendin en toen zei ze, ja, dat moet je doen. Ik van, prima. En Dan doen we dat. Toen heb ik dat zo gedaan. En ja, 2 dagen geleden pas was het af. Dat was wel stress. Ik wil het af hebben voor kunstbende, maar het is me gelukt. En die heb je hem gedaan. En die andere? Change, ja, het gaat er eigenlijk gewoon over dat er verandering in je leven moet komen. Dat je, zeg maar, je wilt uit je slaapkamer komen, maar je bent er eigenlijk al bang voor wat er dan gaat veranderen, want je weet niet wat het is. Oké. Klinkt goed. Hoe lang zing je eigenlijk al, Aukje? Dat is een moeilijke vraag. Zangles volgens mij sinds mijn 8e, dus nu 10 jaar. En gitaar sinds mijn 15e, dus dat is 13 jaar. Ja. Huh? Ben je al 13 jaar 15? Nee, hè? Oh, nee, je zei... Nee, sinds mijn 5. Nee, je zei en gitaar sinds mijn 15e, dus nu 13 jaar. Nee, sinds mijn 5e. Niet sinds mijn 15e, sinds mijn 5e. Zo, dan heb ik het verkeerd gehoord. Spijt me. Oké, tof. Wat vind je ervan hier vandaag? Ja,
ja, chic. Ik weet niet of de kijkers het ook al weten, maar Bas hier is gisteren jarig geweest. Ik Ja, weet ze niet of wisten het mensen al. alles hebben gezegd. Nee, ik had al een cadeautje gekregen. Ja, eindelijk hè. Hij heeft een deuk, ja, Ik wou precies. wel- ik wou En wel- ik had vanochtend nog kunstbende sokken gekregen van Charlie. Als- En ik had fly meegenomen, dus die is wel op nu. Dus we hadden eigenlijk moeten bewaren. Maar dat is... Welke LP heb je gekregen net? Ik ken hem niet, maar ik ga hem wel beluisteren. Ja, welke is het? Ik ben het niet vergeten. Ja, ik weet, ja, ik kreeg... Ik ga hem halen. Ga Moet hem ik hem halen. gaan Ja, halen? ik ga hem halen. En Ja, dan, oké. we wachten wel eventjes. We hebben toch de tijd. Oh, want ik heb een Ja. kunstbende feitje. Het is tijd voor een Yes, tijd voor een kunstbende feitje. Wisten jullie dat kunstbende vroeger ook in België was? Ja, wist je het niet, dan weet je dat nu dus. En voor de mensen die kijken, ook leuk om te weten, dit is de 32e kunstbende. Ja. Hey, Aukje, daar is ze weer. Yes. Kijk. Ik heb Marleon of zoiets. Ik ken hem niet. Maar ze hadden eerst een... Jessie zei, alle gekke plaatsen zijn eruit. Dus ik zeg nummer 10. En hij zegt, behalve deze, wil je een ander nummer? Toen dacht ik, nou dan gaan we maar voor 9. Vet. Dat is die. Lijp. Ja, dus die is voor jou. Die neem je lekker mee naar huis. Wat je ook mee naar huis kunt nemen, als je het goed raadt, is een super vet kunstbende merchandise pakket. Maar daar moet je wel wat voor doen. En dat is raden hoeveel spekjes er in deze vaas zitten. Dus, Aukje, doe een gok. Hoeveel spekjes zitten er in deze pot? Nou, dan gaan we voor 999. Zo, staat genoteerd. Aukje, heel erg bedankt. Succes. We zien je hopelijk op het podium straks. We duimen voor je, maar goed, we duimen voor iedereen hier in de green room. Vanwege de planten. En Ja. jou zie ik anders wel weer in de trein. Ja, zeker. Maastricht. Ja, zeker. Treinmaatjes. Wanneer? Woensdag altijd. Woensdag? Ja, is goed. Nou, Ja. tot woensdag, dames en heren. Aukje! Yes. Doei! Nou. Neem plaats, zou ik zeggen. Ah, je moet me even helpen. Joanne. Joanne. Joanne, ja. Joanne. Ja. Yes! Hoe ging het net? In de categorie muziek, toch? Ja, categorie muziek, ja. ja. Hoe ging het net? Ik was best zenuwachtig, dus aan het begin merkte ik dat heel erg in mijn stem. Maar ik vond dat ik het redelijk goed had opgepakt en ik vond het wel goed gaan eigenlijk. Oké, Helaas nice. de laatste keer. Oh, bij 18 dan nu? Ja. Ah, Ja. jammer. Tijd vliegt. Ja, maar we hebben toen straks geleerd, als je hierna nou nog meer wil doen, dan moet je je even melden bij Pop in Limburg, want die hebben nog wel wat andere dingetjes waar je aan mee kunt doen na kunstbende. Maar dan zal ik dat meteen gaan Ja, doen. zeker doen, zeker doen. En aanmelden als Dat freelancer. was ik al van plan. Dus, Oh, kijk, top. Nou, dat is super. Heb je weer Amy McDonald gezongen? Nee, Ah, deze keer niet. Ik heb, vorig jaar wel, toch? Ja, klopt. Ja. Ja. Ik heb Anouk met Sacrifice. Oké, vet. En ook een eigen nummer? Ja, dat moet wel, hè. Want Ja, anders, ja. Welke? Teardrops. Liedje dat ik afgelopen jaar heb geschreven. Aan het eind van het jaar. En waar gaat het over? Nou, ik heb het liedje geschreven toen ik halverwege in een relatie zat. En het was eigenlijk niet zo'n hele goede relatie. En ik zocht comfort. En daar heb ik eigenlijk iets over geschreven. Maar ik wilde niet te veel betekenis aangeven. Aangezien ik vind dat iedereen er een eigen betekenis aan kan geven. Want het kan voor iedereen heel persoonlijk en anders opgevat worden. De tekst dan in dat geval. Oké. Dus ja. En is die relatie nu... Ja, die is over. Oh, die is over. Ja. Jammer. Ja, ik weet niet ben of het nog zo jong, jammer hè, dus, Ja, precies. Dat is helemaal waar. Ja, vanavond is de prijsuitreiking. Dus het duurt nog heel eventjes voordat de prijsuitreiking is. Maar voor die prijsuitreiking nog even een vraag. Wat is het beste nummer ooit? Oh, dat is een hele lastige vraag. Ik denk Bohemian Rhapsody of iets van Queen. Ja, Bohemian Rhapsody? Ja, dat vind ik toch wel een goed nummer. Ja? Een goed nummer of het beste nummer ooit? Ja, maar ik heb veel nummers die ik... Ja, maar je moet er nu eentje Ja, kiezen. oké, dat doen we dat maar als beste nummer. Oké, ja. Bohemian Rhapsody. Ja, oké, je bent de derde al die dat zegt. Dus toch uit de peilingen blijkt dat Bohemian Rhapsody toch wel het beste nummer ooit is. Tenminste, dat vinden zij. Nou, super bedankt. Nog één vraag. Hoeveel spekjes zitten hierin? 350. 350? Ja, staat genoteerd. Als het nou klopt, dan krijg je een super vet
Kunstbende merchandise pakket. Dankjewel voor je tijd. Welke LP had je gekregen van Jessie? Ook een LP met iemand die ik niet kende eigenlijk. Oh. Maar ik ga hem thuis zeker beluisteren. Ja, zeker doen, zeker doen, zeker doen. Nou, geniet er nog van en misschien zien we je straks op het podium. Yes, mag ik nog één keer een groot applaus voor Joanne. Yes. Dankjewel. Nou, en dan zijn wij zometeen bij jullie terug. Oh nee, we kunnen wel even een freelancer interviewen. Nina, komt er even bij. Nina en Menno, even met z'n tweeën, gezellig. Yes. Oh nee, hoeft niet, er is een kandidaat. Oh, kandidaten. Het zijn er 2. Volgens mij categorie muziek, want ze hebben een LP'tje vast. Ja, dan... Oh, wat gezellig. Wat leuk. Nou, kom er gezellig bij, hallo. Joanne. Yes. Met wie heb ik het genoegen? Tess en Pien. Tess en Pien. Nou, gezellig. Welke LP hebben jullie gekregen van Jessie? Superstar Shine Volume 2 Earth and Fire. Earth and Fire. Ik las gisteren dat volgens mij de bassist van die band is overleden. Gisteren. Menno weet dat. Gisteren, hè? Gisteren of eergisteren is een van de bandleden van die band overleden. Ja. Ja, ik luisterde niet, maar ik zou het... ja, het is het proberen waard, toch? Ja. Maar we gaan het niet over Earth and Fire hebben, we gaan het over jullie muziek hebben. Doen jullie samen? Oh ja, graag. Anders horen de mensen thuis het niet, dat is ook zo jammer. Hoe ging het net? Wat voor muziek hebben jullie gemaakt? We hebben eigenlijk een rocknummer gemaakt. Ik dacht dat misschien iets anders, omdat veel mensen toch met een gitaar komen of een piano. Ik dacht dat het misschien toch iets wat mensen niet zo snel van ons zouden verwachten, zeg maar. We hebben eigenlijk wekenlang op Pien haar zolderkamer zitten oefenen en te repeteren. En toen dachten we van, het wordt tijd om een keer op een podium te gaan staan en van die zolderkamer af te komen. Dus, Hoe heet het nummer? Angry and Mad. Oké, en waar gaat het over? Nou ja, het heeft eigenlijk, toen we het schreven, had het niet echt zo van een betekenis. We gewoon met schrijven. Maar als je er toch een betekenis aan wil geven, dan is het zo van voor keuzes maken in je leven en voor jezelf opkomen eigenlijk. Oké. Hebben jullie dan een groot rockvoorbeeld? Eigenlijk niet. Nee? Nee, niet. Hebben jullie een voorbeeld van een artiest die je achterna zou willen gaan? Ik denk dat we dan Taylor Swift zouden kiezen. Ja. Nou ja, ik vind K-pop heel leuk, dus... K-pop, oké. Ja, ik zou iemand daarvan. Wie? Ik vind Dreamcatcher, die band vind ik heel leuk. Dat is ook Ken jij een beetje Charlie? poprock, je kunt het zo zeggen. Dus ja. Oké. Cool. Ja, ben je fan van K-pop, Charlie? Nee, ik ken ze wel. Ah, oké. Ja. Nee, ik kende ze niet. Dan was ik eerder meer bekend met Earth and Fire, denk ik. Maar die komen uit Nederland volgens mij, hè? Ja, weet ik. Ja. Het is niet hetzelfde als Earth. Wind and Fire. Nee, hallo, wow. Nee. Nee, dat moet je oppassen. Ja. Maar, en dadelijk, wat gaan jullie nog doen hier? Nee, nog rondkijken met de andere acts kijken. Ja, We wat hebben nog leuk. wat vrienden die nog gaan Die nog... optreden. Oh, in welke categorie? Theater. Oh, wat leuk. Oh, dus die komen hier ook nog langs dadelijk. Wie zijn dat? Dan kunnen we eens even de groetjes doen. Jitse, Jopie, Ratja. Oké, Ja, en die doen mee in Kom theater? om 5 uur daarna ongeveer zo die komen. Oh, nou, maar dan doen ze wel de groetjes van jullie, goed? Ja, dat is leuk. Nog even een leuke quizvraag. Als jullie weten hoeveel spekjes er in deze vaas zitten, maken jullie kans op een waanzinnig Kunstbende merchandise pakket. Nou ja, het is altijd meer dan je denkt. Dat is correct. Ik ga 375. Ja, klinkt goed. 375. Dat wordt genoteerd door Charlie achter de computer. Nou dames, super bedankt. Ik zou zeggen, hebben jullie dat boeketje bloemen ook nog gekregen? Van onze fans. Van de fans. Ja, nee, dat is, zonder fans heb je niks. Hè? Ja, precies. Ik zou zeggen, neem Earth and Fire lekker mee naar huis. Geniet ervan. En dan zien we jullie hopelijk straks op het podium. We duimen voor jullie. Maar goed, we duimen voor iedereen hier die meedoet vandaag. Dus nog één keer door Charlie een groot applaus voor Tess en Pien. Yes. Dank je. Super. Nou, doeg. Yes. Nou, dat... Heb je nog een leuk feitje? weet ik eigenlijk niet. Wacht, misschien wel. Wacht. Even kijken, wacht. We doen de lieder over 3... Nee, wacht. Ik heb hem... Waar is het kaartje? Ik ben het... Weet je wel, we gaan nog even naar pauze. Wacht nou.
Dit zijn die van jou. Daar liggen mijn feitjes. Oké. Ik kom een feitje planten. Oké, we komen zo met een feitje, jongens. Dankjewel. Maar er moet wel een muziekje en die staat niet aan volgens mij. Terwijl de Bas even een feitje uitzoekt. Ja, ik heb er een. Hij heeft er een. Oké, ik zet het feitmuziekje aan, hè? Ja. Komt-ie. Weet je, het gekke is, wij kunnen dat niet horen. Alleen jullie. Alleen jullie kunnen Dus het het horen. is Tijd voor een kunstbende feitje. Nee, nee. Dat Oh. is niet gelukt. Het geluid stond uit. Oké, wacht. Oh, daar is hij opeens. Sorry. Nog eens? Opnieuw. Tijd voor een kunstbende feitje. Yes, het feitje van vandaag is: wie was de eerste winnaar van kunstbende muziek landelijk? Weet je dat, Charles? Moet je in de microfoon zeggen? Ja. Het was Treintje Oosterhuis. Dat had je niet geraden, toch? Heb je nog een feitje? Nee. Oh, oké. Wie was de leukste... Wacht, ja. Wie is de leukste projectcoördinator van kunstbende Limburg geweest? Oef, dat kun je niet als feit Nee, verkopen. ja, Charlie, jij wist het feitje, had je net nog gezegd. Nee, dat is Wel, niet... net nee, in de dat is niet- pauzes begon nee, Charlie niet ineens allemaal jokken. verhalen te vertellen over... Niet jokken, Bas. Wij gaan even naar pauze. Tot straks, lieve mensen. Dag.
te breken, want Charlie moest even naar de wc en ik moest ook even plassen. Dus het was toch wel even nodig. En ja, dat krijg je de hele tijd, de hele dag hier al zitten. En dan moet je op een gegeven moment ook even plassen. We zitten hier met de mevrouw die net hier achter ons gespeeld heeft. We hebben het gehoord. Hallo. We zijn hier met Nora Rhodes. Ja, daar mag voor geklapt worden. Hoe ging het net? Ik vond het heel erg goed gaan. Ja? Ging prima. Ja. Welke nummers heb je gedaan? Ik heb een eigen nummer gespeeld en een cover van Somewhere Only We Know van Keen. Oeh, die is goed. Die is goed. Ken je hem, Charlie? Super vet, super vet. Super vet. Dat is ook zo'n album wat je eigenlijk op LP moet hebben. Hè? Juist. Ja. Wie het zegt. Speaking of which, we hebben hier Top de of LP the Pops. met de bekende nummers als Metal Guru, Rocketman, At the Club, What's Your Name en Doobadoo Noo Doobidoo Doo Doobadoo. Die. Geen Zou het idee. niet weten. Nee. Ja. Hij staat hier mooi. Zo. Hij staat hier. Maar je zei net dat je thuis geen LP-speler hebt. Nee, hij is kapot gegaan. Heb je, wat is nou echt het album waarvan je zegt, als je die niet op LP hebt, dan is je muziekcollectie, dan heb je geen muziekcollectie. Jezus. Ja, ik spaar niet echt LP's, dus... Maar wat is nou echt het album waarvan je zegt, die moeten we op LP hebben? Ja, een klassieker. Ja, kijk, voor mij persoonlijk, ik ben heel erg van de popmuziek. Dus dan zou ik wel echt zoiets... Weet ik veel, een Stromae album of zo. Weet je Ja, wel, ja, zo'n- ja. En dat, welke is dan? de vibe. Ja, of zo'n nieuwe Multitude, maar ook... weet Ja. ik veel, Racine Carré of zo, zijn eerste. Nee, ja, zijn ja, tweede ja. album. Ja, Dus wel ja. altijd wel een goeie om te hebben. Vet, vet. Wat vind je van die nieuwe single? Van wie? Van Stromae, van een Zijn paar nieuwe weken album? terug. Oh, ik vind hem heel cool. L'Enfer Ik heb heet hem hij live volgens gezien in Avas. Dus Wanneer? dat was wel heel lijp. 27 februari, volgens mij. Oh, Dus dat was hij toen al uit? Ja, ja, ja. Wat vet. Ja, Dat is wel supercool. gaaf. Oké, Nora, één vraag. Wat is het beste nummer ooit? Oké, we gaan... Formidabele toch, van Stromae. We gaan de Ja? Stromae-trein blijven Ja, die... volgen. Ja, Oké, ja. oké. Nice. Nice. Dus het beste nummer ooit, Formidabel van Stromae. Nog een vraag. Vorig jaar, toen was hij er ook al. En hij niet gewonnen. Toen heb je niet gewonnen. Misschien dit jaar, je krijgt echt een lijp kunstbendenpakket met allemaal dingen die je wil hebben. Sokken, t-shirt, trui, alles erop en eraan. Hoeveel marshmallows zitten erin? Hoeveel zit erin? Ik kan niet goed inschatten. We gaan... Jezus. Nee, Bas. Bas en Charlie. 724. 724, schrijven op. Nou heb ik helemaal niet gevraagd waar je nummer eigenlijk over gaat. Oh, mijn nummer Ja, heet... nummer wat je net gezongen hebt. Mijn nummer heet Better This Way. En het gaat eigenlijk over... ja, als je in een relatie zit en het is toch beter, zeg maar, een break-up. En dan is het toch beter als je gewoon uit elkaar blijft. Voor jullie allebei. En ja, gewoon een beetje de pijn daarvan, zeg maar. Is het een Lekker depressief. Is het een eigen ervaring? Nee, nee. Oh, oké. Ik schrijf mijn liedjes vaak over dingen die niet zijn gebeurd. Gewoon een beetje hypothetisch. Dingen die nog gaan gebeuren? Of? Nee, ik hoop het niet. Ik hoop het echt niet. Nee, maar oké, nee, gewoon een beetje hypothetisch. Vet, Zou kunnen. vet. Nou, enorm bedankt. Fijn dat je er was. Ik zou zeggen, neem de Top of the Pops lekker mee naar huis. Is dat trouwens Rocketman van Elton John? Want Ja, dan... dat zei Jessie. Maar dan kennen we hem. Dan kennen we hem, inderdaad. Precies. inderdaad. Nou, dankjewel. Yes. Je mag de microfoon weer aan mij geven. Hele fijne dag nog en we zien je straks op het podium. Misschien. We duimen voor je, maar goed, we duimen voor iedereen. Een groot applaus voor Nora Rhodes. Yes. En dan zijn jullie één groep? Ja? Wat hebben jullie gedaan? Nou, kom er gezellig bij. Er komt nu een enorme groep van theatermensen. Ik geef jullie de microfoon. Plof lekker neer op de bank. Was dat of... Ja, of erachter. Komt helemaal goed. Staat het goed op beeld, Charlie? Nou, top. Met wie heb ik het genoegen? Hoe heten jullie? We heten de Kikse Wurmpies. De Kicks Wurmpies. Kikse Wurmpies. Ja. Oké, cool. Waar komt die naam vandaan? Ja.
Nee, iemand in ons toneelstuk, het gaat over reïncarnatie en iemand wou een worm worden. En toen dacht ik, ja, weet je wat, ik kik ze wurmpies. Oké, cool. Reïncarnatie, voor de mensen die niet weten wat het is. Wat is het? Het is zeg maar als je dood bent gegaan, als wat je teruggaat, zeg maar weer naar de wereld. Oké, dus jullie geloven, of ik weet niet of dat echt zo is, maar in ieder geval in jullie stuk gaat het over als je doodgaat, kom je weer terug op de wereld als iets anders. Ja. Als wat zou je nou terug willen komen op de wereld? Oh, wacht, moet je even de microfoon... Ik denk als een beroemd iemand wel. Ja, een beroemd iemand. En dan, wat voor iemand? Een Actrice. Actrice, oké. Cool. En jij, als wat voor iemand zou jij terug willen komen? Of een dier kan natuurlijk ook. Ik denk wel iemand die heel veel paparazzi heeft. Dus ook eigenlijk iemand die beroemd is. Maar... Allemaal van die fotografen eromheen de hele tijd. Ja. Mogen foto, Ja. dat. Ja. Dus ja, eigenlijk bijna hetzelfde. Dus. Oké. Ja, laten we het rondje even afgaan. Dat is Oké, goed. nou ja, ik zou graag terugkomen als een vogel, zeg maar, iets. Lijkt me gewoon vet om te kunnen vliegen en zo. Ja. Gaaf. En jij? Eigenlijk weet ik het niet echt. Ik denk... iemand die ook toneel doet, denk ik gewoon een beetje hetzelfde. Want ja, het is leuk. Lekker acteren, ja. Ja. Tof. Ja, ik denk een koala of zo. Ja. Wat vet. Lekker specifiek. Ja. Wat vet, een koala, lekker. Ja. Geen stress, lekker ergens in een boompje in Australië. Nee, oké, cool. Ja, denk ik dan, hoop ja, daar gaan we wel voor. Ja. Dan. Ja, oké. Ja, ik zou op zich wel terug willen komen als iemand die de wereld rondreist. Ja, gewoon Gewoon rustig, alles zien. weekje hier, weekje daar. Ja. Dat je aan het eind van je leven ook alles gehad hebt. Precies. Oké. En daar niet veel geld voor hoeven te betalen. Ja, dat zou helemaal chill zijn. Ja. Ik zou denk ik terug willen komen als een kind. Ja, gewoon. En dan kind blijven? Ja. Ja, is het leuk om kind te zijn? Ja, vind ik wel. Wat maakt dat nou zo leuk? Ja, weet ik eigenlijk ook niet. Gewoon kind kunnen zijn. Gewoon nog met fantasieën en al die dingen. Ja. Oké. Maar jullie stuk gaat over reïncarnatie. Hoe kom je daarbij? Je werd 's ochtends wakker en dan denk je van nou, we gaan een stuk maken over reïncarnatie. Of hoe ging dat? Nou, we hadden volgens mij eigenlijk van allerlei verschillende ideeën. En dat hebben we een beetje gecombineerd. En toen kwam het eigenlijk uit op reïncarnatie, volgens mij. Ja. Oké. Zoiets. Ja. En Charlie en ik hebben het stuk niet gezien. Neem ons even mee. Wat gebeurt er? Nou, je hebt dus 3 mensen aan een... Ja, het was een comedy. Een comedy. Oké, leuk. Nou, het was dus... je had 3 mensen achter een balie, of ja, 2 en dan eentje die wisselde. En dan kwamen er mensen, zaten in een wachtruimte en die moesten dan aangeven wat hun naam was, hoe ze overleden zijn en alles wat ze gereïncarneerd gingen worden. Wouden worden. Wat leuk. Iedereen had wat anders, zoals die kwam, die was totaal iets anders dan die andere. Oh, wacht even de microfoon, anders horen de mensen thuis niet. Ja, het was eigenlijk, het was niet allemaal hetzelfde en dat maakt het stuk wel leuk. Omdat de ene was iets totaal anders, of die heeft iets totaal anders meegemaakt dan de andere. En dat maakte ons stuk wel uniek. Tof. En waar komen jullie vandaan? Kerkrade. Kerkrade. Zitten jullie bij Kiek? Nee. Oh, jammer. Ja, ik ken ook wat mensen bij Kiek, maar jullie hebben eigen toneelclubje? Of, Ja, we woonden bij elkaar in de buurt en de ene kon de andere. En toen zaten we van, ja, weet je wat, iedereen vond acteren wel leuk. En toen zagen we kunstbende van haar zus, die deed er aan mee. En toen dacht Wanneer? Dit jaar? Mijn zus heeft vandaag ook meegedaan. In welke categorie? Oh, wacht, even de microfoon. Ja, mijn zus heeft vandaag ook bij dansen meegedaan. Oh, wat leuk. Misschien hebben ze al geïnterviewd. Welke groep? Of alleen? Ik weet dat ze de laatste van ronde 2 waren van dansen. We hebben hier het programmaboekje, wacht. We kunnen het Zullen we opzoeken. kijken? Ja, we gaan kijken. Even kijken, dans. De laatste van ronde 2 van dans. Dus Groove Collection Crew. Ja, die hebben we hier net gehad. Die heb jij als laatste geïnterviewd. Waren allemaal in het zwart, toch? Ja. Ja, die hebben we net geïnterviewd. Wat leuk. We hebben nog 1 vraag voor jullie. Wat was de naam nou? Kikse Wurmpies. Hoeveel spekjes zitten er in deze pot? Hoeveel marshmallows? Als jullie dat kunnen raden, dan maken jullie kans op een waanzinnig kunstbende pakket. Met allemaal merch. toch even overleggen, hè? Ja. Dat is wel moeilijk. Ja, overleg even. Ik weet het verschil niet tussen 1000
Gaan we onder de 500 of boven de 500? Boven de 500 en, wacht, wat wil ik zeggen? Boven de 1000 of onder de 1000? Onder. Meestal zeggen onder? Ik denk 1197. Dan gaan we voor 1197. 1197, daar spelen jullie voor. Nou, we noteren het. Iemand nog een ufo'tje? Nou, de blauwe. Iemand van jullie? Yes. Nou, geniet ervan. Leuk dat jullie er waren. Misschien zien we jullie straks op het podium. Maar dat weten we niet. We duimen voor jullie, maar we duimen voor iedereen. Dankjewel. Dat waren de Kikse Wurmpies hier bij ons op de bank. En dan gaan we al door naar de volgende kandidaten. Even kijken, alsjeblieft, die is van jullie. Bedankt. Kom er gezellig bij. Jullie staan beslist op het kaartje, maar alle kaartjes zijn door elkaar gehaald. Dus ik heb geen idee wie jullie zijn. Wie zijn jullie? Nou, wij heten samen Groot en Groter. En we hebben een act gemaakt over corona. En het ging er nu eigenlijk om of iemand nu wel positief getest was of niet. Oké, een soort comedy. Ja. Heb jij vorig jaar niet ook meegedaan? Ja, Dat klopt. Ja, dan ken ik je nog van vorig jaar. En jij niet? Nee. Dus de eerste keer, hoe was het? Eerste keer? Het was wel leuk. Het was, Wel leuk. Dus het was heel tof. Ja, oké. Ja. Fijne sfeer. Ja, kijk, daar gaat het om. Maar over corona, een beetje corona belachelijk maken. Ja, dat soort van. En dan vooral de mensen die er niet zoveel van begrijpen. En we dachten gewoon, het is een actueel thema, dus dan gaan we daarvoor en dan gaan we kijken wat we daarmee kunnen maken. Leuk. Een comedy? Of, Ja, het is echt een sketch. We hebben het geprobeerd alle reacties van elkaar zo absurd mogelijk te maken. En daarin hebben we ook de grappen verstopt. Leuk. Waar komen jullie vandaan? Roermond. En dus spelen jullie daar ook toneel, bij een toneelclub? Ja, vroeger zaten we samen. Hoe was het? 2 jaar geleden? Ja, 2 jaar geleden hebben we 2 jaar samen op toneelles gezeten in Roermond. Bij de EC Cultuurfabriek. Bij de EC Cultuur. Ik ga volgende week naar een concert in de EC Cultuurfabriek. Wat leuk, het is echt een gezellige zaal. Ja, dat vind ik ook. Ik ben er wel eens geweest, dus leuk. Nou, maar goed, we hebben het niet over de EC Cultuurfabriek, we hebben het over jullie. Dus je werd 's ochtends wakker en toen dacht je, nou, we gaan een stuk maken over corona. Of heeft een bepaald iets je aangestuurd? Nou, ik ben bij een voorstelling van Rundfunk wezen kijken. En daar zitten natuurlijk heel veel grappen in. En wat ik gewoon daar heel erg aan waardeerde was hoe over de top zij speelden. En daar hebben we een beetje de inspiratie uitgehaald, ook voor onze eigen sketch. Leuk. Wat zijn je favoriete komieken dan? Of leukste cabaretiers? Heb jij dat? Ik ben wel een paar keer naar Roei Verveer geweest, dat is wel echt een goeie. Ja, maar voor de rest, ik ben nooit echt naar cabarets geweest, dus daar blijft het wel een beetje bij. Er was wel de oudejaarsconferentie van Peter Pannenkoek dit jaar en die heb ik gezien en die vond ik erg goed. Ja? Ja, maar Rundfunk, daar heb ik natuurlijk ook de inspiratie vandaan. Dus, Die staan helemaal bovenaan, die zijn het beste. Oké, leuk. We hebben nog een hele leuke quizvraag. We hebben hier de befaamde vaas met spekjes. Als jullie kunnen raden hoeveel spekjes hierin zitten, dan gaan jullie naar huis met een fantastisch kunstbende merchandise pakket. En dat wil je winnen. Sokken, t-shirt, een trui hebben we ook nog, van alles en nog wat. Maar dan moet je het wel raden. Hoeveel spekjes zitten hierin? Mini marshmallows. Mogen we weten hoe we de rest heeft geraden? Nee. Dat laat ik volledig aan jullie. Nou, moeten we maar eens beginnen met tellen. Het zijn er meer dan 3. Dat Ja? weten we wel, ja. Ook meer dan 4 of? Ja, ook meer dan 4. En hoger ga ik niet. Zullen we doen 2633? Wat? We gaan voor Wat zei- 2633. Dat schrijven we op. Staat genoteerd, daar spelen jullie voor? Ja. Top. Dan wens ik jullie heel veel succes. Spannend, lijkt me. Maar jullie hadden zelf het gevoel dat het goed ging? Zeker. Kijk, dan komt het helemaal goed. Dankjewel in ieder geval voor jullie tijd. Mag ik hier een groot applaus voor? Wat was het? Groot en groter. Woehoe. En zou je dan de microfoon aan Karen willen geven? Komt Karen heel even erbij. Want het is altijd leuk om een van de gezichten achter kunstbende te leren kennen.
Dus Karen, kom er gezellig bij. Ik ga erbij. Ja, en dan mogen jullie door. Geniet er nog van. Doei. In de livestream. Hoi Bas. Wat Zeg leuk. je op je Bas. Ben je met landelijk aan het appen? Nou ja, ik ben de Instagram van Kunstbende landelijk bij aan het Ja, houden. kom, dan maken we even een leuke Dus ik Instagram was story. even een, Dat ze ook ons, Charlie en mij, even op Instagram moeten volgen. Dat is leuk, want dan hebben we nog allemaal... Even een selfie dan hebben we maken volgers. of zo. Dan hebben we volgers. Volgers! Ik wist niet dat je landelingen doen of zo, wat leuk. Ja, ook. Ik ben van alles. Maar dan moet je ons even taggen, want Hoe dan kunnen doe we... ik dit? Nee, dan moet... Kom hier. Of... Ja. Bas weet het Bas beter. weet precies wat hij nu is. Hij is een Jij bent repro. Wacht, dan kom ik ertussenin en dan... repro, en wat gaan we zeggen dan? Hey. Wat gaan we zeggen dan? Oh, we gaan filmen. Ja, en dan Oh, zeggen oh. we een Insta-story en dan zeggen we dat ze ons moeten We zijn volgen op live. Instagram. Ja, maar ook dat wel uitzenden. En dan moet je de link erbij doen van de Ja, dan ga ik YouTube-stream. zo meteen de link door. Dan komt er een enorme piek van kijkers. Hebben er ineens 12 of 10.000. zo. Oh. Zo, yo mensen, 200.000 kijkers. Dat is echt insane. Nee, denk ik niet. Nee? Nee. Ja, je kunt het wel zeggen, maar... Ja, we moeten wel een filmpje maken. Ja, oké. En dat ze ons moeten volgen op Instagram. Ja, dat is goed. Dus, ja, Ik zal bij mij beginnen en dan draai ik hem naar jullie. Elke deelnemer wordt vandaag geïnterviewd door... Hey, ja. Hij is Bas. Ja, ik ben Bas. Ik ben Charlie. En dit is Charlie. En we zitten hier de hele dag in de green room. Ja, ik heb een dasspeld, dus je hoeft niet dit hoeft niet. Ja, maar dit is voor mijn video. Oh, dit is voor jouw video. Want we zijn Oké. ook deels live nu op YouTube. Je Ja, kunt dus dan checken. kun je, als je op deze link klikt, dan kun je ons volgen kun je de Welke stream link? kijken. Wacht, Welke link? moet je wel Wacht, stilhouden? Wacht, ja, welke? Op deze link, dan kun je ons volgen. Nee, dan kun je de livestream kijken. En op deze link hieronder. Hier kun je mij volgen. En daar? En hier kun je Charlie volgen. En dan blijf je ook op de hoogte van alle leuke dingen. Doei. Kijk jullie mee, doei. Doeg! Kijk, zo worden deze dingen professioneel gedaan. Precies, dus wil je dat nou ook? Mail dan even naar Karen@kunstbende. Of niet? Heb je... Jawel, ja, Ja, Karen@kunstbende.nl. En dan maak je kans om ook mee te doen. Wat is mijn video nou? Oh nee. Oh nee, Nee. oh ik heb hem. Oh, Oh, het ja. zijn dikke 24, nee meer. 42 seconden. Terwijl dat wij hier iets meer afschakelen bij iedere keer dat we terugkomen na een pauze, gaan we nu ook weer even op pauze. Ja, we gaan heel even op pauze. Ik zou zeggen... Mag ik niet meedoen voor ja, de en ook spekjes? bedankt. Wat? Oh ja, wil je meedoen voor de spekjes? Ja. Wacht, ik kijk weer even terug naar mijn plekje Ik daar. had al mijn score ingevuld, maar dat weten jullie niet. Nu wel. Maar, Wat wil je? Wat denk je? Ja. Ja, nu ik hem zo zie. Wat. Oh, het is 100. Het is meer dan 100, heb ik hier gehoord. Ik denk, maar ja, ik zag hem net vanuit daar en nu hier. En ik denk dat ik hem toch ga opschalen Wil je met de binnenkant 100. zien? Ik schaal hem op met 100. Het wordt 7,35 wordt het. Nou, top. En nu mag je naar de pauze. Nee, want er is alweer een deelnemer. Hey, een nieuwe deelnemer! Ja, Karen, dankjewel. Vergeet ons niet te taggen en de link even erbij te stoppen. Ja, en dan kun je dat dus ook kijken. Volg Kunstbende Landelijk zeker even op Instagram. Elisias, kom erbij! Maar eerst, Ik ga Elisias. deze prachtmicrofoon overdragen aan Elisias. Die zit vol met adrenaline. Oh, wat heb je vette Kunstbende sokken. Als ik nu een spekje pik, hè? Kunnen we die ook krijgen, Karen? Want ik heb alleen deze. Die zijn veel vetter. Oh, die zijn van Landelijk. Stuur allemaal een DM naar Landelijk. Ik wil Landelijk sokken. Deze is voor jou. Take it away. Dankjewel. Yes. Doei, Karen. Charlie. Doei. Pak je plek in. Yes. In welke categorie heb je meegedaan? Muziek. Muziek, wat heb je gedaan? Hip-hop act, een beetje rap, een beetje zang. Rappen, vet. De eigen nummers? Ja, allebei. Ja, hoe heet ze? De eerste heet Eagle, als een adelaar. En de andere Lollipops en Feathers. Vet. En waar gaan ze over? Eagle, ja. Ik heb altijd wel wat adelaars gehad. Een beetje mijn logo geworden. Mijn logo is samen met 1. Mijn naam schrijf je met een 1. Zo ziet het cooler uit. Vet. Met een Garuda, dat is de wapen van Indonesië. En samen met adelaar. Cool. En dus dat zijn dingen, leven die je bezighouden en daar heb je een nummer van gemaakt. Ja, soort van. Ik denk echt na altijd van, hier ga ik een nummer over maken. Is meer een soort van,
Ik open mijn muziekprogramma en kijk wel wat eruit komt. Zeg maar. En het komt in je op en je begint gewoon te schrijven. Ja, eigenlijk wel. Dus er zit niet echt een hele heftige betekenis achter. Nee, het is vooral goede vibes voor mij. Ja, is dat het belangrijkste? Goede vibes? Ja, dat vind ik wel belangrijk. Ja, dus het gaat niet om de inhoud van de muziek, maar om de vibe? Ja, de inhoud van de muziek zijn de goede vibes, zeg maar. Een beetje no worries. Ik heb een liedje dat heet Drink More Water, Worry Less. Weet je wel, een beetje meer water drinken, minder druk maken. Dan heeft toch geen zin, toch? Ja, don't worry, be happy. Ja, toch? Ja, precies, zeker. Ik vind het een hele goede instelling. Dus je bent ook iemand die nooit hoe zeg ik dat nou, die nooit stress heeft. Altijd gewoon, komt allemaal wel goed. Ja, toch? Tot zover, ja, zeker. Ja, oké. Nice. En net dus 2 eigen nummers. Vet. Wat vind je ervan hier, vandaag? Ja, vet. Dat is cool. Dat mag je voor de 3e keer zijn, toch? Volgens mij ook voor de laatste keer op 18 nu. Oeh, ja, jammer. Maar als je nou nog meer wil gaan doen hierna, dan kan dat. Moet je even bij een van de medewerkers van de Kunstbende, of moet je Karen even vragen. Want die werkt bij Pop in Limburg. En er zijn dus nog dingen die je kunt doen na Kunstbende, zodra je 19 wordt. Dus dat is heel vet, zeker in de gaten houden. Maar heb je al eens eerder meegedaan? Hier dus? Ja, 3 keer zei je net. Ja. Ook al eens gewonnen? Nee. Wel in de prijzen gevallen of ook niet? Ja, die voorronde was ik toen door. En 1 keer heel slecht voor mij. Was een vergissing dat het een zaterdag was. En het was een zondag. Oh. Maar dat kan maar nooit meer gebeuren. Nee. Ja, dat gebeurt je ook 1 keer. Ja, en daarna, precies. Oh, wat jammer. Ja. Wanneer was dat vorig jaar? Dat was vorig jaar, ja. Oh, dat weet ik nog. Ja? Ja, want we zaten toen in de dingen. Dus jij was dat. Ja. Ja, dat was het. Maar dit jaar ben je Ja, er. zeker. En Superleuk. hoe? Want we hebben je gehoord net. Ja? Gehoord. Ja, we voelden hem. We voelden de vibe ook. Dus Thanks, man. tof. We hebben nog een vraag voor je. Ja. Als je kunt raden hoeveel spekjes er in deze pot zitten, maak je kans op een gigantisch kunstbende merchandise pakket. Ik was de naam even kwijt. Hoeveel spekjes zitten er in deze vaas? Is het echt een specifiek getal of een rond getal? Ja, je mag zelf kiezen. Ze zijn even in geteld. Ja. Oké. 320. 320? Misschien een lage kant, maar ik weet niet. Ja, daar speel je voor? Ja, daar speel ik voor. Oké, ja, we schrijven het op, we noteren het. Nou, dankjewel. De volgende groep staat alweer klaar, dus ik zou zeggen, je mag de microfoon aan hun geven. Doei. Dankjewel. En misschien zien we straks op het podium. We duimen voor je. Ik hoop het, komt goed, Yes. dankjewel. Doeg! Doei. Nice. En dan komt de volgende groep. Ik denk dat jullie mee hebben gedaan aan taal. Nee, grapje. Bijna. Theater? Ja. Gok ik. Maar we hebben Jits al eerder gezien. En we hebben jou net toen straks ook gezien bij muziek. Wat gezellig. En nu hier met z'n allen. Een sketch. Waarover gaat die? Nou, ik zal het woord wel even nemen. Het was een frikandellencampagne. Dus het is ook een vetzooi geworden. Er is met koffie op het podium gegooid, gespuugd. Stukken frikandellen liggen overal. Ja. Dus het was een lekkere vetzak. Het was wel heel leuk om te doen. En we hebben er het best proberen van te maken. Ja, had het ook nog inhoud? Nee, ik bedoelde het niet. Nee, niet zo, maar ik bedoelde in de zin van was het... Ja, dat precies. Kun je er nog iets dieps over zeggen? Dat bedoelde ik. Zoals ik net zei, het is vooral een reclame geweest, campagne. En dat hebben we ook proberen terug te laten komen. We hebben een shoot laten zien dat we het aan het maken waren. Dus dat was meer het verhaal erachter, als je dat Vet. bedoelt. Ja, dat bedoelde ik. Vet. Dus het was... Dus je werd 's ochtends wakker en je dacht, ik ga iets doen met frikandellen. Nou, eigenlijk... Oh nee, wacht, dat is weer zo'n vraag waar jij mee hebt gemaakt. Nou, we zaten vorig jaar in de busreis naar Amsterdam en toen hadden we een muziekquiz. Toen waren ze uiteindelijk zo van, er is geen frikandellennummer. Toen dachten we, we gaan iets met frikandellen doen. Ja. Dus daar is het idee ontstaan en toen zijn we laatst, vorige maand of zo begonnen. Toen dachten we, we gaan iets met frikandellen doen en dan theater. Dus dat is hoezo we dit hebben gedaan met frikandellen. Vet. Wat wilde jij net nog zeggen? Ja, nee, ik wou gewoon op de volgende vraag reageren. Oh, en wat is de volgende vraag? Dat weet ik Ja, maar je begon met een antwoord. Dus ik ben heel benieuwd wat de vraag was die je erbij bedacht. Als jij het antwoord verzint, dan zal Bas dan maar vragen. Ja. Wat zou het antwoord dan zijn? Dus verzin een antwoord.
En dan stel ik wel een vraag daarna. Dan doen we het interview andersom. Leuk. Oeh, Ja. het antwoord. Ja, lekker fris, Ja, dat is lekker wel een anders. lastige vraag. Het Lekker antwoord. anders, lekker fris. Oh, 777. Welk nummer is nog niet gekozen voor de spekjesvraag? die wel, die is al gekozen. Weten ze dat? Kunnen ze op de brief schrijven? Oh ja. Oh mijn god. Nee, maar ik moest ook een vraag bedenken bij het antwoord. Ja, dus het kan niet. Het kan niet, Charlie. Het kan niet. Oké, ander antwoord. Doe iets met het theaterstuk. Oh, oké, dat is Ja. leuk. Ja, vertel iets over het theaterstuk en dan verzin ik er een vraag. Propellerhoedje. En waar... Ja, nee. ja, nee, ik kan wel vragen, wat heb je op je hoofd? Maar dat is... Een propellerhoedje, ja. Ja, en waarom? Klein irritant kind. Vervelend. Vonden we er eigenlijk wel bij passen. Ja. Dus vandaag. Dus je speelt ook een klein irritant kind. Nee, ik ben een bejaarde man. Ik ben een irritant kind, of... je speelt een bejaarde Ik man. speel een irritant kind, ja. Oké. Leuk. Nou, heb jij ook nog meegedaan in een andere categorie? Of Nee, ik heb niet meer meegedaan in een andere categorie. had je dat wel gewild? Of? Ja, als ik dit zo zie, denk ik van, oh, dat is echt wel leuk. Maar ik denk dat ik voor nu, vandaag, vond ik de spanning wel genoeg. Ja, was je zenuwachtig? Nou, dat viel eigenlijk wel mee. Ik had net toen we op mochten, of nou ja, eigenlijk toen we ons klaar mochten maken, dacht ik wel van, nou moet alles snel gaan gebeuren. Maar nee, echt vooral heel veel zin. Want ja, we hebben zo hard gelachen met het oefenen. En ik denk dat dat gewoon al geweldig is. Dat je Ja, als je dat kunt uitstralen op Ja, het podium, dan ben je binnen. Ja. Dus, maar voor jullie gevoel ging het goed? Ja, ik vond het heel leuk in ieder geval. Sommige Ja? puntjes waarvan we dachten, kan beter, maar... Maar dat is altijd, toch? Maar ik Precies, denk dat hou je. dat het voor ons vooral heel belangrijk was dat we gewoon superveel gelachen hebben. En gewoon voor de lol mee hebben gedaan. Kijk, daar gaat het om. Daar gaat het om. Ja, wilde je nou net nog wat zeggen? Ja, het enige wat er fout ging bij mij. Oh, ging er iets Nee, er ging niks fout. Nee, maar dat moet je niet zeggen. Nee, want het publiek heeft het niet gemerkt. Weet ik zeker. Het zag er heel mooi uit dan. Dat ding wat ik om mijn mond had, hoe heet dat nou? Ja, die microfoon. Die microfoon die bleef vastzitten tussen mijn tas. Oh. Ja, maar dat maakt niet uit. Dat zijn... irritant kind speelt. Ja, precies. En dat zijn technische foutjes. Daar kijkt de jury ook helemaal niet naar. Zelfs wij hebben het niet gezien. Het gaat de jury om de inhoud. En dat was koffie en frikandellen. Inderdaad. Dat Precies. is wel een goede. Ik heb nog wel meegenomen op mijn trui, dus dat is al. Nou. Ja, we hebben nog een bekertje, zei Charlie. Dan kunnen we het uitwringen. Hebben jullie ook nog wat lekkere koffie? Geen koffie, misschien wel een bounty. Maar... Oh, die is op. Oké, nou, jammer. We hebben wel ufo's, dus ik zou zeggen, pak even lekker ufo'tje. Ja, jullie hebben ook spekjes. We hebben ook maar daar mag je nog niet aan, hè? Want Binnenkort wel. de vraag is het zo? Denk het wel. Zullen we een deal maken? Als jij het goed raadt, of als je er 10 boven of 10 onder zit, is deze hele pot voor jou, ja? Oké. Dan mag je wel raden nu. 777. Oké, we schrijven het op. Dankjewel. Willen jullie ook nog raden? Dan doen jullie als team met z'n drieën. Dan doen jullie als team. Oké, dan mag jij even denken. Jij hebt nog niet gedaan. Ik zeg 356. Wij ook. Ja. Dat 356. Oh ja, maar Jetse had natuurlijk al, hè? Dat is eigenlijk niet Ja, maar eerlijk. wij doen met z'n drieën, zeg maar. Voor Ja, ons oké. nog niet. Nee, Dus, oké. Oké. Wij heten Freaking Amazing zonder het irritante kind. Oké, ja. Irritant kind, hoe heet jij? Oh jee, live of stream. Katja. R-A-D-J-A. Tof. Jee. R-A-D-J-A. En waar komen jullie vandaan? Limburg. Yes! Welkom bij Kunstbende Limburg, dames en heren. We zijn zo meteen terug bij de pauze. We gaan even een kopje koffie drinken.
Met de presentatoren van theater en taal, oftewel Kevin en Bas. Baskeven. Eén entiteit. Oké, wat vet. Eén team, één taak. Dus we zijn hier met Baskeven. Hoe gaat het tot nu toe? Zijn er een beetje goede optredens? Ja, het beste optreden was tussen theater en dans. Toen heeft het op het podium zeg maar 45 minuten leeg gestaan. Dus Bas en ik zijn al 45 minuten met mensen aan de haal gegaan. En dat heeft ons wel gezegd, hoeveel frikandellen opgeleverd? 3 frikandellen. 3 gratis frikandellen. Kun je dat ook voor mij regelen? Dan moet je de kan best doen. Ik wil wel een frikandelletje los. Oké, frikandelletje los. Gewoon één frikandelletje zo. Wat krijgen ze? Oké. Ja, wij hebben kinderen t-shirts gegeven daarvoor. Een van de KBL-letters. Oké, toch? Nee. Dan wil ik de K. Nee, ik wil de K. Ik wil de B. Ja! Oh! Ik wil Kevin Bas Limburg. En Lars! Wat? No way! Kabbalah! Daar komen we gewoon nu achter of wat? Kabbalah. What? Kabbalah. Ja, Kabbalah is onze groepsnaam. Kevin, Bas en Lars. Wat vet. Fuck. What? It's meant to be. Oh my god. We hebben nooit KBL gedaan. We Nee, hebben nooit altijd gedaan. KB. of Wij zo. vinden KBL zo'n straf die de rechter je oplegt. Zo meneer, uw kind moet naar het KBL. Ja. Niet het KBL. Kunstcentrum Benelux. Dus ik heb nog 1 minuut. Nou, en dan... we kunnen Oh, daar beter komen mensen meteen- aan. we Yo, kunnen oké, beter meteen Bas was gezellig, doei. Ja, geef je de microfoon even door. Ik leg hem hier neer. Ja, dat is goed. En dan mag volgens mij de laatste kandidaat voor muziek, ja, die mag lekker hierin komen. Plof gezellig op de bank neer, zou ik zeggen. Kom er gezellig bij. Hallo. Pak de microfoon vast, zou ik zeggen. Ja, vergeet hem niet bij je mond te doen. Dat is ook altijd handig. Ja. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Fleur. Fleur. En Fleur, jij hebt meegedaan in de categorie? Muziek. Muziek. Ja. En wat heb je gedaan? Ik heb net 2 nummers op piano gespeeld. En 2 eigen nummers? Of? En hoe heten ze? De ene is Isionet, dat is in het Frans. En de ander is Why, in het Engels. In het Frans, hoe kom je erop om een nummer in het Frans te schrijven? Ja, sommige liedjes. Soms schrijf ik een liedje in 1 taal en dan in een andere taal of ik switch of zo. En soms vind ik het gewoon beter passen in het Frans, iets zachter. Soms heeft het dat, vind ik, ja. Dus bij sommige liedjes werkt de ene taal beter dan de andere, merk ik. Ja, oké. Ja. Heb je een Franse achtergrond? Nee. Oké, dus je hebt gewoon Google Translate gepakt. Ja, en ik denk deels goed huiswerk gemaakt bij Frans op school. Denk Ja, dat heb je daar- Frans gekozen? Ja. Ja, Ja. wat vet. Leuk. Ben je een beetje bekend in de Franse muziek? Redelijk, ja. Ja, ja. Wat is de beste Franse artiest? Ik denk Piaf. Edith Piaf. Ja, zeker. Ja, ik ben ook al fan van de Franse chansons. Leuk. Welke LP heb je gewonnen net? Nummer 10, The Amazing Grace of Sounds Orchestral. Zo heet het. Nog eens kijken. Misschien, u kent hem natuurlijk allemaal thuis van Amazing Grace, Without You, Song for Anna, The First Time Ever I Saw Your Face. Ik ken ze allemaal niet, jij? Nee, ik ook eigenlijk niet, maar net mocht ik een nummertje trekken en hij zei, waarom wil niemand nummer 10? En toen las de presentator zo voor, heel mooi voor wat er allemaal op stond, dus ik dacht, oké, ik trek Ja, 10. ik trek nummer 10. Het klonk heel mooi, dus ik ben wel benieuwd hoe het klinkt. Heb je platenspeler thuis? Ja. Ja, dus welke platen heb je allemaal thuis? Ja, dat is een goede vraag, want die platenspeler moet eigenlijk nog, er moet nog iets aan gebeuren voordat ik hem kan Oh. gebruiken. Hij is een beetje oud. Dus nu ga ik hem wel proberen te maken, dat ik Ja. hem kan beluisteren. Ja, dat zou ik Heel veel zeker oude doen. platen, Dat zou ik wij zeker wel. doen. En dat andere nummer wat je in het Engels gezongen had, waar gaat die over? Ik heb het eigenlijk geschreven over de oorlog nu in Oekraïne, maar het gaat ook over oorlogen over de hele wereld, over mensen die dan moeten lijden en moeten schuilen, terwijl we eigenlijk allemaal, er zit een zin in van, we leven eigenlijk allemaal onder dezelfde zon, die zo vertrouwd voelt, maar toch moet je nu schuilen om veilig te zijn. Daar gaat het over. Heftig. Ja, doet het iets met je, de oorlog in Oekraïne nu? Ja, het is toch wel deze dagen een soort draad door alle dagen. Dat bij alles wel denkt van, oh, even ontspannen.
ik heb even er niet aan gedacht of zo. Soms Ja, zet ik ja. het nieuws ook niet te veel aan. Gewoon, Ja, dit is heftig. Maar wist je dat de opbrengst van alle kaartjes die vandaag hier verkocht worden naar Giro 555 gaan? Ja. Nou, dat wist je. Nou, dus als je nog wil komen, ik zou zeggen kom nu. Want het geld wat je dus betaalt aan de kassa, €5, gaat direct naar Giro 555. Dus alles voor de mensen in Oekraïne. Ja. Nou Fleur, dankjewel. Nog één vraag voor je, want we hebben hier een enorme vaas met spekjes. Heb je dat gehoord? Ja, ik had er iets op Instagram gezien. Ja, als je dus raadt hoeveel spekjes hierin zitten, maak je kans op een fantastisch Kunstbende Limburg merchandise pakket. Oké. Maar dan moet je het wel raden natuurlijk, dus hoeveel spekjes zitten hierin? 300? 300? Daar speel je voor? Ja. Oké, we hebben het genoteerd, dus het staat erop. Nog één vraag Fleur, wat is het beste nummer ooit gemaakt? Oh, Tiny Dancer van Elton John. Ja, Charlie is fan volgens mij. Ja. Waar heb ik die nou? Gisteren hoorde ik die ergens. Gisteren hadden ze het op de radio volgens mij over dat nummer. Maar oké, nou dankjewel Fleur. Ik zou zeggen, ga lekker terug naar de zaal. Was je de laatste van muziek? Ja. Dat lijkt me spannend. Als je als laatste moet. Of was het juist chill? Ik denk dat het juist wel Wacht, fijn was. Ik moet niet zo... Of kijk naar het licht. Kijk naar het licht. Dan gaat hij weg. Hij is weg. Oké, hij is weg. Dus als je ooit moet niezen, bel Charlie. Charlie, kijk naar het licht en dan komt het allemaal goed. Fleur, dankjewel. Ik zou zeggen, geniet er nog van. En tot de volgende keer. En misschien zien we je straks nog op het podium. Wie weet, we duimen voor je. Dankjewel. Ja, dat mag voor geklapt worden. Zeker, zeker. Dan mag je de microfoon neerleggen en dan wens ik je nog een hele fijne dag. Yes, doei. Ik kom met pen en papier kijken. Je komt hierheen. Ik ben benieuwd naar hoeveel mensen er nog op bezoek gaan komen bij ons. Ja, ik ook. Ik weet het eigenlijk niet. Geef Want de ik... kaartjes. Zijn dat mijn kaartjes of jouw kaartjes? Dit zijn mijn kaartjes. Geef mijn kaartjes. Want ik moet wel heel even kijken. Hebben wij Michelle gezien? Die hebben we gezien. Zij Ik ga had- even Menno bellen. Oké. Sam Wigglesworth hebben we gezien. We hebben Len. Was dat Len? Nee hè? Nee, dat was Fleur. Ja. Jori hebben we gezien van Expo. Julia hebben we gezien. En dan vragen we Menno even of hij hier naartoe kan komen voor een... Toekan. Toekan. Hey Menno, zou je even naar de green room willen komen? Want we hebben even een green vraag voor je. Yes, tot zo. Doeg. We hebben Bochan niet gezien. Wie is dat? Bochan had, even kijken, had de skateboards bij de Expo. Die heb ik nog niet gezien. Deze hebben we gezien. Oh, jawel. Die was er, maar die hoefde niet per se in de green room bij ons op de bank. Dus dat kan ook. Ik wil wel nog zo'n ding. Move hebben we gezien. Ah, dat moet ik wel niezen. We hebben DJ Red Fools hebben we gezien. Ja. LV. DJ? DJ Of LV, ja. Die is er niet. Oh. Dan zijn we doen met 2 DJ's mee. Grateful hebben we gezien. We hebben Anna gezien. We hebben Shell en Michelle gezien. Hebben we Next Generation, Ja. dansgroep, ja. Ja. Groove Collection hebben we gezien. Joanne gezien. Tex Pin hebben we gezien. Volgens mij gaat het. Nora hebben we gezien. De Kikse Wormpies en Ilias. Martijn Tullemans. Magie, die hebben we nog niet gezien. Dat zijn die van taal. Die is van theater. Nee, er zijn er nog een paar die we nog niet gehad hebben. Fleur hebben we net gezien. Groningen Groter hebben we gezien. We hebben dus deze hebben we nog niet gezien. Martijn Laten we het Tullemans. programmaboekje even erbij pakken. Annemarie Arts. Die hebben we ook nog niet gezien. Laten we het programma even. Michelle. We hebben muziek helemaal afgerond. We hebben dans helemaal afgerond. Mhm. Theater hebben we helemaal afgerond. Dus het is nu tijd voor taal. Ja, we hebben nog maar een paar mensen die nog niet op bezoek bij ons Alleen geweest taal zijn. nog. Wie staat er daar bij jou bij taal? Noah, Sarah Curves, Annemarie Arts, Michelle Spoken Word en Eline. Ja. Martijn niet dan? Magie van theater?
Nou, wij Nee. gaan in ieder geval even achterhalen wie er precies nog bij ons op bezoek komt. Yes. Heb jij nou nog een aankomen. vraag? Heb ik een vraag? Nee. Ik heb heel veel vragen. Heb jij nog een vraag? Ja. Zeg maar. Of je al hebt laten weten hoeveel spekjes in de Of dingen ik dat al heb laten weten. Ja, heb jij nee, dat want ik ben laten het al lang vergeten. Weet jij het nog? Ik weet het nog. Nou. En jij ook. Moet je even op je telefoon kijken. Ja, ik heb het toevallig 3 minuten geleden ongeveer opgezocht. Ah, oké, top, En ik ben top, het weer top. vergeten. Wat leuk! Ja. We zijn Wij eigenlijk gaan op pauze op zoek naar nog wat Ja, wacht, deelnemers ik ga om je te op, ik ga je interviewen. op wacht, dat moeten we even mooi. En dan moeten we even mooi, zet ik er even een lekker galmpje onder, Zet er een Tjan. galmpje onder. Wacht, even kijken. De galm is... Wij gaan even op pauze. Dag. Hallo, daar zijn we weer. En ik heb een gast op onze bank. Hoi. En mijn gast heet... Noah. Dag Noah, wat gezellig dat je erbij bent. Ja. Jij komt net van het podium af, Ja, volgens ja, mij. ja. Ben je in 1 keer zo doorgelopen? Ja, ja. Want de laatste blok taal... Ja, Ja, taal, het laatste ja, blok taal ja. is zojuist begonnen. En jij bent daar één van de deelnemers van. Ja. Vertel, hoe was het op het podium? Nou, het was voor mij de eerste keer, dus het was echt wel heel spannend eigenlijk. Want ik had Ja. nog nooit voor zo'n groot publiek eigenlijk ooit iets
voorgedragen. En het was echt wel een heel bijzondere ervaring en ook heel leuk. En nu vooral opgelucht, alle stress is weg. Dus Had je veel stress van tevoren? ja, eigenlijk wel. Het ja, is ook spannend. Ik was echt heel, echt De heel meeste nerveus. mensen hebben heel veel stress van tevoren. Dat hoort er ook echt wel bij. Wat heb je voor iets gedaan op het podium? Nou, ik heb een heel persoonlijk verhaal geschreven. Ik heb in het verleden een eetstoornis gehad. En eigenlijk gaat mijn tekst heet Dans met de Duivel. En eigenlijk is dat gewoon één grote metafoor voor de eetstoornis. Want dansen klinkt best positief. Alleen dan als je danst met de duivel is het natuurlijk wat minder positief. Ja. Dus en eigenlijk met een eetstoornis, op het begin heeft niemand het door, heb je het zelf niet door. En uiteindelijk wordt het gewoon zo verschrikkelijk dat het toch wel echt dan met de duivel dansen is. Jeetje. Wat knap dat je zo persoonlijk iets op het toneel vertelt. Ja, daarom was ik er ook zo gespannen wel voor. Maar nu voelt het eigenlijk echt als een opluchting. Oh, wauw. Sluit je het hiermee ook een beetje af voor jezelf? Ja, eigenlijk wel, ja. Mooi Ja. hoor. Ja. Was het een verhaal dat heel veel mensen al over jou wisten? Of? Nee, eigenlijk, er zit natuurlijk wel heel vaak een grote taboe om mentale gezondheid. En dus eigenlijk wist bijna niemand dit van mij. Er waren natuurlijk mensen die echt heel dichtbij staan. Die het zagen ook. En dan kreeg je wel die roddels. Alleen, nooit echt, Hebben ze het nooit gewoon zo aan je gevraagd? Nee, altijd zo achter de rug om en zo. Dus, Goh, wat knap dat je van zoiets lelijks een heel mooi iets kunt ja, neerzetten. het is voor mij ook echt een vorm geweest om ermee om te kunnen gaan. En ook tijdens dat het heel slecht ging, is schrijven voor mij echt gewoon een vorm van uiting en van gewoon even rustig worden geweest. Ja, en dat heb je nu op het podium verteld. Ja. Zou je het volgend jaar weer doen? Ja, zeker. Maar niet over dit onderwerp, want dit is nu echt voor verleden een heel tijd. vrolijk onderwerp. Ja. Dat hoeft ook niet, want in de vervelende dingen zit ook kunst natuurlijk. Ja. Knap, heel knap gedaan. Dankjewel. Er gaat straks een jury, die heeft net geluisterd, die gaat van alles opschrijven. Waar ben je nieuwsgierig naar? Wat zou je eigenlijk heel graag van die jury willen weten? Eigenlijk zou ik wel willen weten hoe ik het heb voorgedragen, of het echt over is gekomen. Want het was natuurlijk best ook een beetje figuurlijk allemaal met dat dansen en zo. Dus mijn vraag is dan eigenlijk of het dan ook echt over is gekomen alsof het een eetstoornis is geweest. Ja, want nu zeg je dat wel heel concreet hier. Ja. Maar als je in metaforen spreekt, kan dat sommige mensen op het hoofd gaan. Ze is gewoon aan dansen. Dus. Oh ja, spannend. Nou, ik ben heel nieuwsgierig wat ze ervan vonden. Ja, ik ook. Heel veel plezier vandaag hier nog. Oh, ik moet je vragen over de spekkies, anders heb ik ruzie met Bas. Hoeveel spekkies zitten er in de vaas? 350. 350. Ik heb eigenlijk zin om heel erg vals te spelen omdat Bas nu weg is. Maar dat ga ik niet doen. 350. We gaan het opschrijven. Top. Heel veel plezier vandaag nog. Succes vanavond bij de prijsuitreiking. Maar eigenlijk heb je gewoon al heel veel overwonnen vandaag. Dus jij hebt al gewonnen. Ja. Dankjewel en tot volgend jaar. Ja, dankjewel. Oké, je mag hem neerleggen. Oh ja, applaus. Je mag hem neerleggen op de bank en dan kun je nog misschien een foto laten maken. Of dat is genoeg te doen. Ja. Veel plezier. Doei. En dan mag Sarah bij mij komen zitten. Dag Sarah. Hallo. Zullen wij dit interview in het Engels doen of in het Nederlands? In het Nederlands dit keer, ja. Ja? Ja, je hebt het toch in het Nederlands gedaan? Ja, wij krijgen helemaal niks mee hier. Nee, we hebben briefjes met wat informatie. En af en toe zien we heel veel mensen binnenkomen, maar voor de rest... Weet je niks? Nee. Het wordt gans in het Nederlands dit jaar. Mooi. Ja. En heb je een reden dat je veranderd bent van wat je eerder gedaan hebt? Ja. Of Nederlands moet ik eigenlijk praten. In het begin was het puur omdat de jury zei, Engels slaat niet veel aan. Dus toen ben ik in het Nederlands gaan schrijven. Maar toen realiseerde ik me ook dat ik me toch juist heel grappig beter kan uitdrukken in het Nederlands. Terwijl ik eerst altijd zei, ik kan het beter in het Engels. Maar ik kan het gewoon beter dragen in het Nederlands. En beter brengen in het Nederlands. Dus
daarom heb ik het in het Nederlands geschreven. Oh, wauw, wat een groei dan daarin. Ja, ik vind het wel leuk om te zien in de 4 jaar dat ik nu al meedoe, wat voor groei je eigenlijk in mijn teksten ziet. Ja. Dat vind ik dan wel altijd leuk om terug te kijken. Want het is de 4e keer dat je meedoet. Ja. Hoe oud ben je nu? 17. Oké, Dus je mag volgend nog jaar eventjes. is mijn laatste jaar. Ja. En dan doen we weer taal en fingers crossed expo. Oh, Dus wel dat ik spannend. dit jaar eigenlijk doen, maar Mhm. met mijn examenjaar ging dat niet. Ja, soms moet je dingen laten schieten. Precies. En volgend jaar ga je studeren dan? Ja, in Fontys Hogeschool. Dus geschiedenisdocenten. Oh, wauw. Ja. Oh, dat is tof. Oh, de kinderen die jij les gaat geven, die Ja. gaan zo'n geluk hebben. Ja, precies. Afkloppen. Geschiedenisdocenten die een verhaal kunnen vertellen, zijn heel veel belangrijker dan geschiedenisdocenten Daarom. die jaartallen uit hun hoofd kunnen knallen. Ja, daarom. Geschiedenis moet je echt kunnen brengen. En ik hoop dat ik dat kan voor Ja. de komende leerlingen. Goh, dat is gaaf. Oeh, dan ben ik jaloers op die kinderen hoor. Ik zal je uitnodigen in mijn Ja, dat klas. is goed. Ik kom wel luisteren naar een interessant onderwerp. Maar nu ben je nog eventjes af aan het studeren en deze tekst aan het schrijven. En waar ging de tekst vandaag over? Het ging eigenlijk over Zeeland. Een van onze mooie provincies. En voor mij de mooiste, omdat in het stadje Domburg zat ik daar als kind 2 keer in het jaar met mijn familie. Vakantie, het was mijn stadje. En het is voor mij mijn innerlijke kind. Mhm. Mijn 5-6-jarige kindje eigenlijk. En het gaat over mijn relatie en over mijn vriend die vreemd gaat. En ik laat mijn innerlijke kind zien. Mm. En hoe mijn puurste kant. En hij kiest iemand anders. En het gaat over het verraad wat je voelt. Want ik heb me helemaal blootgesteld. En dit is toch mijn vakantiehuisje, dit is mijn hartje. En het wordt dus gebroken. En daar gaat het eigenlijk over. Dat is de Jeetje. achterliggende tekst. Hoe vertel je dat op het podium zonder zelf vol te schieten? Het vaak genoeg te repeteren en je erbij neer te leggen. Ja, Ik kan het niet meer veranderen. En het is zoals het is. En ik vind het mooier om het dan te kunnen brengen. En het ook goed te kunnen zeggen dan dat ik daar sta te janken. Want dan doe ik afbraak aan mijn tekst. Ja, dus je tekst schrijf je dan in volle emotie en daarna ja. oefen je om het wat los Tekst te laten. is janken, mascara op mijn wangen, Oh. foetushoudingje. Maar het brengen, dat moet sterk en goed Ja. gedaan worden. En als je dan zo'n hele emotionele of tekst vanuit emotie schrijft, ga je daarna nog reviseren of is het dat dan gewoon? Ik heb dat... eigenlijk wilde ik dat niet doen. Ik doe dat bijna nooit met mijn teksten. Maar dit keer is het eigenlijk heel cru. Mijn tekst was te kort. Mhm. Ik had maar 1,5 minuut. En ik dacht, dat is te weinig. Ik moet meerdere gedichten hebben. Maar ik kon mezelf niet tot opbrengen. En toen heb ik dus de laatste paar coupletten erbij geschreven. En die maakten het duidelijker, denk ik, voor mensen die er stonden. Mhm. Omdat dan is de boodschap ook duidelijker. Terwijl daarvoor waren mijn metaforen dingen die je echt net moest opvangen. Maar nu was het echt duidelijk van, je gooit verkeerde namen. En Ja. hebt dan ook nog de moed het goed te praten. Dat ik dacht van, ja, die zit. Ja, Dus ja. ik heb het wel gedaan, maar het is dus de eerste keer dat ik een gedicht heb herschreven. Ja. Ja. Dat is dan wel bijzonder. Dan kijk je echt op een hele andere manier naar je tekst. Ja, daarom. En is dat iets waarvan je nu denkt, oké, dit heb ik in mijn arsenaal. Als het moet, dan kan ik het? Als het moet, dan kan ik het. Zeker. Ik weet dat het soms ook de tekst slechter maakt. Mhm. Soms maakt het de tekst ook beter, maar ik vind het wel fijn om te weten van... Ik kan weer teruggaan naar dat gevoel. En Ja. teruggaan en dat afschrijven en dat zo volhouden. Dezelfde standaard die ik toen had, die kan ik nu Mhm. volhouden. Dus het is wel fijn om te weten. Ja, weer even wat geleerd, Je toch? leert wel, ja, precies. Nou, zei het straks, de jury heeft in het verleden gezegd, gewoon misschien kun je beter in het Nederlands overgaan. Wat voor feedback hoop je vandaag op jouw tekst te krijgen? Waar ben je eigenlijk nieuwsgierig Ik naar? ben benieuwd naar mijn rijmschema. Dat klinkt heel dom, maar ik heb Hoezo? echt een beetje mijn tekst vrijgemaakt dat de zinnen rijmen niet aan het einde, alleen hoe ik ze breng. Mhm. Daarom rijmen ze. Terwijl op tekst Oh, zo. staan ze dus niet zo. Tekst Dus op is bijvoorbeeld- papier is het geen rijmschema, maar qua Vertellen is het wel, Mm. dus ik hoop dat dat dan niet opeens de tekst heel raar heeft laten maken. Of dat het opeens als een liedje klinkt, dat het te veel wordt gezongen, Ja, ja. voorgedragen. Dat is eigenlijk het enige wat ik wil weten. Van, zit de tekst zoals je in elkaar zit goed in elkaar? Of zeg je, is toch wel een beetje funky wat je hebt gedaan? Ja, Dat ja. is waar het voor mij om gaat. Want ik weet, de gevoelens zitten erin. De Mhm. tekst van mij is goed. En ik heb er vertrouwen in. Van wat ik gezegd heb, dat heb ik gezegd. Het gaat mij puur alleen om het literaire gedeelte. Hoe zit die in elkaar? Ja, mooi hoor. Ja, zo zie je die groei waar we het net inderdaad Ja, over hadden. daarom. Vroeger in het Engels en misschien verder van jezelf af. En nu heel dicht bij jezelf in het Nederlands. En echt de diepte in. Mhm. Knap, Sarah. Ik wil geen ruzie met mijn mede-presentator, dus ik ga je vragen hoeveel spekjes er in de pot zitten.
Hij heeft ook een frikandel voor me meegenomen, dus ik wil echt geen oorlog nu. Ik krijg geen frikandel. los. Ik krijg geen frikandel. Wat is het dan? Ik gok op 328. 328 voor Sarah. Oké. Hartstikke bedankt. Veel succes vanavond met de prijsuitreiking. En tot volgend jaar dan. Ja, tuurlijk tot volgend jaar. Ik blijf komen. Mooi. Je mag de microfoon neerleggen en dan komt de volgende persoon. Maar eerst gaat Weet je wat ik Bas... voor jou meegenomen Je hebt voor mij frikandel, hè? Lekker frikandelletje los. Kijk eens hier. Dank je. Alsjeblieft. Ah! Geef het zakje. Gadverderrie. Hallo. Jij komt net van het podium af. Yes. Je hebt even adem kunnen halen erachter in het hoekje. Zou jij jezelf even voor willen stellen? Oké, hi. Ik ben Annemarie Arts. Ik ben 18 jaar. Het is mijn eerste keer dat ik meedoe aan Kunstbende. En ja, ik ben heel blij om hier te zijn. Ik vond het heel erg gaaf. Ja? Ook gaaf om alle andere acts te zien van dans en theater en zo. Dus ja. Dit is je eerste keer dat je meedoet. Yes. Er zijn heel veel mensen die op hun 12e al een keer meedoen. Er zijn mensen die pas op hun 18e tegenkomen. Hoezo heb je besloten dit jaar mee te doen? Ik zag zeg maar, de letterlijke reden is omdat ik een poster zag op school. Dus ik dacht, oké, nou, daar ga ik dan aan meedoen. Maar eigenlijk omdat ik ben mijn hele leven al bezig met schrijven. Alleen gedichten en spoken word en zo was iets wat heel dichtbij was. Dus ik dacht, oké, laat ik eens proberen om het echt op te treden. Wat spannend. Ja. Zat je dan straks ook met kriebels in je maag voordat je het podium opstapte? Gek genoeg niet. Ik was echt van, oké, ik ben gewoon heel blij om dit te doen. En ik had er wel zin in. Dus Oh, dat is heel wauw. fijn. Waar ging jouw tekst vandaag over? Eigenlijk heel veel dingen in één. Heel veel gevoelens die ik op dat moment had. Maar eigenlijk over het speculeren over hoe de toekomst van mijn ex eruit zou zien. Nadat we uit elkaar zijn gegaan. En dan niet zo van, oh, ik mis je en ik wil terug bij je. Maar meer van, oké, ik heb gezien welke problemen er in je leven voorkomen. Hoe gaat het er dan uitzien als je misschien met iemand gaat trouwen of kinderen krijgt of aan het verbouwen bent. Weet je, dat soort dingen. Omdat ik vroeg het me gewoon af. Omdat hij zo anders was. Ja. En dan heb je bedacht om deze tekst te gaan schrijven. Denk je dan aan het einde van de tekst, jeetje, dat heb ik goed gedaan dat dat uit elkaar is gegaan, hoor. Ja, jawel, ik denk dat we heel anders waren. En ook, hij was ook een stuk ouder dan ik ben. Dus ik was ook een beetje petty van, oké, hopelijk is je volgende vriendin wel oud genoeg. Weet je wel, dat soort dingen. Maar het is vast wel, ik weet niet. De manier waarop, zeg maar, zijn familie of, zeg maar, bepaalde small town mensen praten over gezin en over moeder zijn en wat hun taken dan zijn in een katholiek huishouden en dat soort dingen. Dat fascineerde me wel erg om dat niet als een ideaal te beschrijven, maar meer als, oké, hoe ziet het er dan echt uit, weet je? To be a happy family. Wat is dat dan in werkelijkheid? Wauw, diep. Spannend om op het toneel te vertellen dan, maar je had geen zenuwen. Ja, nee, ik was gewoon... Zelfvertrouwen. Ja. Mooi. Denk je dat diegene waar je het over geschreven hebt, dat diegene het gaat horen, dit? Hij is niet zo van de kunst. Dus, nou, komt dat even mooi uit. Niet, als je kijkt, hi. Maar ik weet niet, er zijn niet heel veel hard feelings, maar gewoon dingen een stukje denk, ja. Waarom zou je als persoon van die leeftijd met iemand van 15 of zo in een relatie willen? Maar weet je wel, dat had ik ook een beetje erin proberen te zetten van I do think you're happy, I'm just happy you're not mine. Dus het is meer van, Mooi, mooie afsluiter ook. Ja. Hey, ik vond het heel tof dat je er dit jaar voor het eerst bij was. Volgend jaar mag je volgens mij nog meedoen, of net niet? Weet ik eigenlijk niet zeker. Als je volgend jaar niet als deelnemer meedoet, kom je dan als vrijwilliger meedoen? Ja, misschien wel. Nou, kijk. Als freewanter. Als freewanter, weer een freewanter geregeld. Goh, wij zouden echt gewoon loon moeten krijgen of zo voor hoeveel freewanters wij vandaag georganiseerd hebben. Misschien als ik meedoe dan een bonus of zo. Ja, man. Gratis frikandellen? Ja, gratis frikandellen. Leuk t-shirt. Daar zou ik het voor doen. Nou, je kunt ook een t-shirt winnen als je even goed raadt. Oh, bruggetje. Wow. Hoeveel spekjes? Dat was echt heel smooth. Ja. Het zijn wel het zijn er heel veel. Dat zijn er echt heel veel. Ik denk 550? 550. We hebben het opgeschreven. Heel erg bedankt dat je even hier erbij wil komen zitten.
En heel veel succes straks bij de prijsuitreiking. En Jullie tot volgend jaar. Blijf er maar neer hoor. Ja. Doei. Doei. Kom erbij. Jeez. Hallo. Daar ben je weer. Ja, klopt. Hoe was het bij taal? Ik vond het heel erg leuk. Ja? Ja. Niet spannend? Nee, taal vond ik helemaal niet spannend. En ja, je zei het net en ik dacht, ja, misschien sta je in de coulissen te wachten en dat je dan toch opeens denkt, oeh, het is toch wel spannend, maar Nee, dit keer niet. heerlijk. Je hebt er echt helemaal van kunnen genieten. Ja. En kun je nou van de 3 categorieën waar je aan mee hebt gedaan zeggen welke het beste voelde om te doen? Sowieso taal. Mooi. Dat is leuk om te horen, dat je gewoon zo met zelfvertrouwen afsluit. Ja. Ben je nou teruggekomen zodat je een tweede kans hebt voor de spekkies? Nee, toch? Nee. Ah, oké, dan is het goed. Nee, dat mag ook niet. Dat trappen wij niet in. Of wel? Misschien. Ja. Hey, strakjes op het podium de prijswinnaars. Volgens mij ben jij ook de laatste die langskomt vandaag. Weet ik niet zeker, maar het zou kunnen. Dat is volgens mij wel de laatste van taal. Dan ben je wel echt de laatste. Waarschijnlijk Ja, de prijsuitreiking en dan naar Amsterdam. Wie weet. Zou je het tof vinden om door naar Amsterdam te gaan, Ja. of vind je het zo wel prima? Het lijkt me leuk. Ons ook. Heb jij nog dringende vragen die je graag wil weten? Wat heb je voorgedragen? Een zelfgeschreven tekst over leren loslaten. Weer zoiets dat heel dicht bij jezelf staat. Ja, iets minder kwetsbaar dan Expo. Mhm. Dat was wel handig. Ja, soms is het ook lekker om wat Ja, minder kwetsbaar maar te zijn. het kwam wel allemaal vanuit mezelf. Ja. Dus ik vond het heel fijn om te doen. Oh, mooi. Goed gedaan. Ja, dan is dit een korte. Ik wens je heel veel succes vanavond. Dankjewel. En we zien jou volgend jaar zeker weer terug. Of Ja, op de bus zeker. naar Amsterdam. Dankjewel. Woehoe! Nou, Bas, kom erbij. Pak de microfoon. En dan ga ik zo meteen mijn frikandel eten. We hebben er 7 nu. We hebben 7 kijkers. Niet weggaan, alsjeblieft. Blijf bij 7 ons. kijkers, blijf hier, want nu wordt het echt leuk. Nu wordt het echt leuk, want er komen geen deelnemers meer. Dus nu kunnen wij de show stelen. Ik heb net even in de appgroep gevraagd of er nog deelnemers zijn. Ik heb geen antwoord gekregen, dus ik ga ervan uit Dat het dit wordt. dat het dit wordt. Nu is het niet het moment om over te gaan naar Limburgs. Nee. En het is ook niet het moment om een frikandel op camera te eten. Gaan we Frikandelletje niet doen. los. Lekker toch? Lekker toch? Jawel. Nee, ik vond het echt leuk, Charlie. Ja, ik vond het heel leuk, Bas. Dit moeten we vaker doen. Ja, En minstens 1 keer per jaar. Ja, nou nee, meer. Ja, maar jij wil graag nieuwslezer zijn en ik wil dat niet. Dus ja, Nee, maar er is altijd gaan we een radioshow beginnen? We De moeten Bas een en Charlie show. podcast beginnen. Nee, we gaan geen podcast beginnen. En dan gaan we het hebben over hele filosofische dingen. Ah, nee. Niet iedereen op de aarde moet een podcast starten, Bas. Maar wat dan wel? Ja, een radioshow. We hebben hele andere muzieksmaken. Dat is niet waar. Oké, dan niet. Ja, oké, dat ligt eraan. En dan gaan we gewoon alleen maar hitjes spelen. Ik doe de jaren 90. Jij doet de... Ethisch. Oh, 80's, oké. Dat kan... Ja, dat gaat een hit worden. Womack en Womack. Je kent het liedje niet. Teardrops van Womack en Womack, ken je niet? Reminds me maybe of you. Oh, ik dacht Teardrops. Weet je waar we nog naartoe moeten gaan? De Silent Disco. Ja, jongens, het was heel erg leuk. Het was heel gezellig. Maar wij gaan nu naar het Silent Disco. Daar moeten Gaan we we, echt gaan we hier gewoon even verklappen hoeveel erin zitten? Want de mensen die nu hier zijn, die kijken niet. Nee, maar we gaan live op Instagram. We gaan live op Instagram. Ja, dat heb ik net bedacht. Dat gaan we doen. En We creatieve zien mensen- jullie live op Instagram dan. Dus, wil jij nou... Je kunt nu nog meedoen, hè? Dus mensen... Dus mensen... kun je nog meedoen? Je kan nog meedoen. Hoeveel spekjes zitten er in deze pot? Laat het weten. Stuur mij een DM via Instagram. Stuur Charlie een DM via Instagram. Helemaal prima. Stuur Kunstbende Limburg. Limburg. Kunstbende Landelijk kan ook. Kunstbende Landelijk kan ook vragen of zij er iets mee doen. Maar Ja, Karen heeft nu Kunstbende Karen heeft Landelijk, de Kunstbende Landelijk. Dus ja, stuur het door. Dankjewel voor iedereen die live mee heeft gekeken. Ja, Dankjewel wat voor leuk. iedereen die dit nog gaat terugkijken. Ook als je dit terugkijkt, ook bedankt. Ja,
Terugkijken. En als je nou denkt, ja, dit moet je volgend jaar echt nog een keer doen, laat een berichtje hieronder, niet in de chat dus, maar hieronder in de comments. Ja. En dan zien we jullie wellicht volgend jaar. Vergeet deze video niet te liken. Vergeet niet te abonneren op het kanaal van Kunstbende, Ja, op want- het kanaal van Charlie, op het kanaal van mij, zodat je op de hoogte blijft van alle nieuwe dingen die nog komen gaan. Voor Charlie is het nu tijd voor Een frikandel. een lekkere frikandel. En Los. voor Bas is het tijd voor een dutje. Dag! Nee, nu wordt het echt fijn. Ga jij hem uitduwen? Ik ga hem uitduwen. Ik vind het wel jammer. Jongens, ik ga jullie wel missen hoor, moet ik zeggen. Oké. Mensen, dit was het. Doeg! Zijn we nu nog live?